IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en freestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding
bouwen we op en rond het water, van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties, onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Jouw bedrijf. Af van alle papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder han, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Troonrijp. www.idema.nl. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Je het weer om de Dijo-winning. En naast mij zitten Mart Huisman en Sjoerd Hofland, commentatoren van de IFKS, het in de C-klasse weer. En we zullen ook nog even waarom op Juster. Want Mart, wat voor C-klasse gingen we toen? Nou, we gingen juist een C-klasse die, wij gingen het al een beetje voorspeld, net heel spannend wie om het eerste plak. Maar daarachter gebeurde eigenlijk wel een hele hoop. Ja. Dus in het begin is het eigenlijk wel duidelijk. In het begin wie het al vrij duidelijk. We zeggen dat de Engelsman eigenlijk als eerste bij de eerste tonnen weer. En die had toen eigenlijk de koppositie niet meer loslaten. En binnen eigenlijk steeds meer uitdoen. Ja. Ze zijn al mooi aan het zielen hier achter u, zo'n inzielen. Ja, ze bezegen de eerste scootjes ik denk een uur voor de start al los. En ik eigenlijk al gevel. En dat heeft vaak wel even nodig. Even zien wat omstandigheden binnen. Even zien de golfkus. Misschien een paar laatste dingetjes in de trim. En dan zien dat je de kleer van binnen straks om kwartier jongen. Ja, en dat ik zou om mij heen is het prachtig waar. We hebben hier, er is zinnen. Wat voor verwachting kan de C-klasse ongeveer verwachten? Nou, we hebben het waarschuwen en het lijkt een constante trein. Die stiet er nou eigenlijk al. En die bloedt ik de hele dag bloedt die wel vrij constant. Net heel veel vlagen erin en het is een mooie zieldag. Ja, dat is goed voor de scootjes, dat het een beetje constant is. En... Ja, absoluut. Soms als je te volle vlagen erin hebben, dan moet je het skip krijgt weer wat doorstrimmen. En als je een constantere wien hebt, dat is makkelijker. Ja. Sjoerd, dat we even naar data gaan. Juster, de Engelsman dus mooi om kop. Winnen daar nog dingen die het opvoelen? Nou, achterhouden misschien een beetje duel. We hebben van tevoren op hoopt hier intussen. Johan van As met Zwarte Wief, die goed presteert het hele voorseizoen. Die, de strijd tussen hem en de Lietselies van Jochem Tanema, die bloedt toch wat uit. Dus laten we hopen dat ze Joert wat een betere strijd hebben met z'n beiden. Ja, Johan van As, een bekend man in de scootserwereld. We hebben hem jeder zien als bemanningslid in de SKS bij Jenne Waard. Wist je hem wel eens Tinka? Ik heb hem wel eens zien, ja. Ja, ik op het wetter? Ja. Wat voor zieler is het? Nou, zo goed ken ik hem net, moet ik eerlijk zeggen. Maar ja, just hoe ze maar die hele ploeg dat op hebben pakt, een paar jonge meisjes erbij. We hebben
elke snijn hebben ze wel schoenen eigenlijk op snitsen maar om te trainen. Waar ze het doen af en toe nog, dus ja, ze zijn heel serieus mee bezig. Ja. Als we nou de C-klasse sjuggen, er waren ik nog wat protesten die daar doen. Is het intussen duidelijk wat de uitslag worden is van de C-klasse? Ja, zeker is die duidelijk, maar het hem die hierbij. Ja, ik pak de telefoon erbij, hè, want op de zo'n 60 scootjes zit er al op daar, dus we kennen het alles onthouden. Maar, nee, volgens mij is alleen er Harry Heidsma met de Ale de Rutgong mijn protest. We hebben nog net helemaal ontdekken wat de reden van is, maar nee, voor de rest is de uitslag wel bekend. Ja, voor de rest is het dus wel hetzelfde. En, ja. Helemaal goed. Nou, Harry Heidsma dus. Ik een nijteam, Ljoik, dat hij dat opzetten heeft. Ja, hebben ze wat ondervinding in Tusken? Ja, volgens mij wel. Ze hebben het heel volle zield in het vastseizoen, volgens mij. Ze zijn wat letter rondjekken, maar nee, zoals juist rechts, ze zien er op zich prima bij de middenmoot. Dus nee, prima. Ja, wel een mooi winstje voor hun om mooi te beginnen misschien. Ja, zeker. In de IFKS. Dan even naar de B-klasse. Hoe ziet het daar? Wie daar nog dingen die het verloren binnen als we nooit klassement zoeken? Dan ging ik weer even bij mijn collega Maartje. Was ik wel even aan Mart-Jan dat Mart het even nooit zit hoe het erbij leidt. Want ziet daar protesten in de B-klasse of is het een beetje een neutrale wedstrijd? Nee, we hebben wel een paar protesten in de wedstrijd zelf zien. Toen had ik een paar een strafronde maken, waaronder de Vrije Vogel. Nee, dat wie trouwens in de C-klasse natuurlijk. Hè? Ja, dat wie in de C-klasse. Sorry. Dat ja. jouwt helemaal niks. Dat kun je me helemaal voorstellen. Jouw klassen en al je achter elkaar. Die had toen in de C-klasse had hij natuurlijk zelf gelijk het protest al kregen van de wedstrijdjury. Ja. En dan moet je een rondje maatje. En dan vreeg ik even Sjoerd. Ja. Banstra die had het protest verleend. Oh, De Fria Fresena, die had protest verlaan. Ja. Volgens mij eindigde die eerst op een 4e plak. Ja, en die heeft volgens mij het protest verleend van de jonge Jan. Okay. Want ken je kist die situatie nog voor de geest stellen? Ja. Volgens mij weer een loeflei situatie op een finishlijn. Dus het ging om, volgens mij dat die jonge Jan begon maar loeven. Om de finish om te kunnen rennen. En de Fria Fresena zit erboven volgens mij. Volgens mij weer dat de situatie. Ja. Zullen we dan nog een keer zeggen willen, want ik weet net altijd helemaal duidelijk oerkaam is om wat het uiteindelijk de gebeurd is met het protest? Nou ja, het protest, volgens mij protesteerde de Fria Fresena Chin de jonge Jan. Dus die had protest in Chinnen. De jury had blikkelijk concludeerd dat de Fria Fresena net voldien had onzien plicht om vrij te bloeien, denk ik. Dat zal het best wezen. Ja, goed. En de top 3 is in elk geval hetzelfde bleuren mooi, want hij ziet daar crackboeten. Goed. Lietse A, daar hier niet mee wilde skoft. Ik kon je even eruit. Toen we even op adem komen. En dat nog een beetje volgekend? Ja, zeker. Dat hebben we hier prachtig op dek. Hebben we dat zien. En een prachtige wedstrijd. Ja, want Lietse A, jochentje scootjes die het mooi doen. Een hele soort. Ja, ben dat al jaren een beetje bekende scootjes in de Lietse A of ben er wel wat nijen bij kwam? Nou, de meeste ben wel bekend en ik wil skippen die al langer maarschielen. Hier en daar wel wat nieuwe skippers. Maar ja, het is wel een groeiende klasse. Dus er zal zeker de komende jaren zullen er vers nog nieuwe skippen bij komen en ook nieuwe skippers. En Lietse B erbij misschien? Misschien, dat zou ik samen kennen. Ja, we wachten zitten al. Daar is de IFKS, ik mijn commissie druk mee bezig natuurlijk om dat onderzoekje en hoe zij die groeien onkennen. Dus vind je hem ook mooi om te zien, denk ik, dat het zo populair is, dat scootjesseizoen? Ja, zeker. Dat is prachtig om te zien dat er zoveel mensen zoveel voldoening en plezier uit hebben. Ja, dat is super. En misschien zelf ik al een heel skof mooi. Waar Sto bijvoorbeeld, Sjoerd? Ik zit op het scootje van Snits. Het scootje van Snits, ja, in de SKS. Ja. En via docist Mart. Bij de hier met Justrik al even hoe bij jou het natuurlijk. Twaddenburn. Ja, super. Hartstikke mooi. Ja. Dan de verwachting voor Joert bij de B. De verwachting van Joert van de B. Ja, ik denk dat we wel een beetje dezelfde gezichten willen die we Justrik zeggen. En ik zie net heel vol dat het heel rustig wordt qua win en zo, dus dan een constant win, dus dan hebben we wel wat dezelfde meestal voorin. Ja. Is het altijd alle de favorieten wel aardig bekend binnen? C, de Engelsman, CCM. Het is eigenlijk wel een sterke jerken misschien in de Grutte A. Is dit een beetje saai?
Nee, het is zeker net saai, want die man kan natuurlijk ook altijd een minder dag hebben. En vooral is het er natuurlijk ook bij. En ja, nee, het is net saai en zeker om te plakken erachter. Dus echt niet wel een hele mooie strijd om te plakken 3, 4 en 4 voer al. En dat wie wel spectaculair, zo nou en dan ik even. Ja, en de beelden zijn natuurlijk prachtig, hè? Want nooit die ben helemaal geweldig. Ja, nee, we hebben hier een drone team en als ik zie hoe die man ermee bezig binnen, en dat is wel geweldig. Ja, ontzettend mooi die beelden en Jim commentaar erbij van Zelzek. Dan wil ik toch nog even naar de Grutte Aik, want dan hebben we alles troron. Ja, wat is die verwachting daarvan? Ja, we zeggen juist natuurlijk dat de sterke Jerken er wel een beetje uit doen. Ja, die verwacht ik wel weer in de voorijn. Maar ja, het is even een afwachtje hoe dat verrent. Ja. En Sjoerd, toen heeft er het commentaar van de Grutte A. Zijn er nog protesten die uitvochten worden moesten? Ik meen van net, maar dan moet ik weer heel even spieken. Nee, dat weer een... Volgens mij net, misschien dat Mart het even. Vierder een goede wedstrijd. Ja. En nou... Dan, zoals Mart zo pas ook al zei, omdat de wien minder vlagerig is, dat betekent ook dat de drukverschillen over het hele wedstrijdveld, die verschillen met volle minder. Dus ik denk dat we hier wel een beetje meer strijd krijgen overal. Dat is leuk, ja, inderdaad. Dat is een hele goede opmerking die ze er nog bij maken. Nou, we wachten het af. We beginnen dagelijks op naar de C-klasse. Mooi commentaar dus van Mart Huisman en Sjoerd Hofland. Ik hoop je dat je weer genieten kunnen van alle jouw wedstrijden die we jou het uitsturen op de YouTube-stream van IFKS TV. Onza. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk. Dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder han, meer voordeel krijgen. Studio AI T. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind.
Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van stijgers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, IDEMA Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Op Ieselmaar. We zijn klaar voor de tweede wedstrijd hier op Starum. En ik ben Mart Huisman en naast mij zit Sjoerd Hofland. Goedemorgen. Mooi. Ja, we zitten in uw commentaarcontainer en wiels dat we beginnen met het commentaar ben we nog wat heen en weer onder het dijnen. Want ondanks dat de wien even juist behoorlijk minder is, binnen toch nog wat golven op de Ieselmaar. Zoals we hier in beeld zien, hebben we een reertonsje erin met de nummer 1. Dat hieten we juist strik. Dat betekent dat we weer de op- en delbaan hebben. En maar de reerde vlaggen erin hebben we dezelfde kant om. Ja, dus we hebben in principe dezelfde baan als Juster, hè? Ja, we hebben helemaal dezelfde baan als Juster. Even een stukje verplaatst van Hilton naar Starum toe, maar we zijn er klaar voor. We zien hier de eerste scootjes al varen. Die binnen, ik denk een Lietse Oekelien al begonnen met inzielen.
en bereiden zich voor op de start. Zoals wij nu zeggen, de IFKS-vlaggen hingen er al in. Dat betekent dat het 10 minuten weer. En we verwachten ongeveer maar een minuut dat er 4 minuten zal komen. En wat gebeurt er nou voor zo'n start, Mart? Wat dit de skip moet wel? Nou, ze zijn nu echt aan het bepalen waar ze willen lezen en ze zijn hun positie aan het zieken. Ze zoeken naar de wind, ze zoeken naar de drukverschillen op de mar. Ik heb het best eerst de bakboordskant op varen of de stuurboordskant op van het cruiserak. En ja, dan ben ze echt aan het zieken waar ze willen zitten, echt hun positionering aan het bepalen. Ja, het is natuurlijk maar zo'n grutskip beperkt wendbaar. Dus de kerst net even op Leidse met bedenken van daar en daar wil ik wezen, dus iedereen aan de kant. Want, Nee, zoals wij het altijd doen, wij rekenen altijd toch wel een lietse minuut voor het draaien. Had je indraaien naar de start en voordat je weer volledig op gang bent. Dus het is eigenlijk wel zo, je wil eigenlijk op de startlijn, je wil een mooie positie hebben en je wil een protte gang hebben. Ja, en die positie die is afhankelijk van waar je denkt dat in het cruiserak de beste wind zit. West hem sowieso de Ja, daar hebben we de 4 minuten. Dus dan zitten we nou echt in de procedure. Ja, en de procedure die is hier bij 4 minuten giet deze vlag omheen. Bij jou giet of de P-vlag of de I-vlag omheen. Die giet bij 1 minuut weer naar beneden en op de startskot giet de vlaggen die we ze passeren weer naar beneden. Nou, hier zien we even de Breibek in beeld. Die hier juist wel een mooie positie richting de finish. Alleen die moest helaas nog een keer bij Bram. Ja, net helemaal precies zien wat er gebeurd is. Maar die binnen, ik denk dat ze op een finish een straf kregen van de umpire en dat ze daar toch hun straf aan dus een rondje draait. Maar ja, dan moest ik weer even opnieuw finishen. En dat kost plakken. Ja, want we zeggen ze juist dan toen we in bomen stonden, zeggen we ze door de finish gaan en daarna hebben ze draait en werden ze nog een keer uitsketten. Dus die ben helaas zakken van plakje 3 of jouwer naar nummer 8. Ja, dat ben een dure punt. Maar goed, je gaat er wel vol voor. En ja, we zijn pas hier en daar onderwijs. Dus ik al binnen een peer die misschien een teleurstellende uitslag herzielt voor hun gevoel. Er is nog zoveel mogelijk de hele week. Nou, hier hebben we de Alen in beeld. Zij ben juist eruit rekken. Ja, en we hebben even zien op de site van de IFKS of al wat duidelijk wie een uitslag van een protest waarom het dat zou maar dat hebben we nog net. Nee, ik heb vanmorgen nog even proberen contact te zoeken met de man, maar juist is dat wel lukt en toen stuurden we Sadie en wat scherper voor. Oké. Nou, dan dat wie een belofte? Aldus Eddie Haven, ja. Nou, dan weten we wat we ervan verwachten moeten. Ja, ik denk net dat die man juist tot heel laat in hielpen binnen wist in het feest. Had je sabbatiet starten moeten. Nee, deze man die heeft de hele week wel de wekker mooi betierd, dus die ken ik net te letten bij. Nou, Wiels weer zeggen dat de tweede vlaggen er ook bij inhingen. Ja, dus hij hield weer Liekes juist de buitenomregel. En dat betekent dat je bij de 1 minuut onder de start moet lezen en mocht je vals starten, dan dat je buiten de start om weer opnieuw te starten. Ja, en nou zit ik even nooit te denken hoe de time juist, maar zoet zou wijze kennen dat de Alen juist te betierd starten is. Want we hebben natuurlijk bij de C-klasse een individuele terugroephand waar net iedereen terug is gegaan. Dat zou we natuurlijk heel goed kennen. Dat is misschien de meest logische verklaring voor een Santje punt. Hier we hebben de route in beeld. We gaan midden in beeld zien we de start. Dan gaan we naar tonne Ienta, die ronden we bakboord. Dan de spreader 2 ik bakboord en dan ga je naar beneden naar de gate. En dan moet je kiezen tussen tonne 3 of jouwer. En dan ga je of stuurboord uit of bakboord uit. En een keer eigenlijk misschien wel de mooiste wedstrijd voor het publiek om te zien vanuit de Zeediek. Ja, zoals we het krekkel even het waarschuiden. Het belooft weer een prachtig mooi dag te worden. Gratis voor jou 24. Net een al te hudde wien. En ja, prachtig waar om even naar Starum te komen om even op de dik te gaan. Ja, we gaan haast de laatste minuut voor de start in. Dus
dan ben we toch benieuwd wie hem weer positionering giet. Dus zal nou haast de giele vlagen naar beneden gaan. Daar is hij. Dus we zijn nu in de laatste minuut voor de start. En dan is het wel even benijd om even te zien. Ik heb het mooi zien. De meeste skippen is al op bakboord. En dan is het vol gas naar de start. Ja, dus je willen toch links een paar skippen die hebben nog een minuut om er te komen en dan binnen die toch wel vrij let. Dan ben je onder letterkant. Volgens mij is je weer helemaal rugs in beeld. Hier hebben ze het zwarte wier van Johan van As. Dit is een mooi op snelheid. Dit is nog een seconde als 20. En als je daar nog een lietsreertonsje lezen, Sjoerd, wat is dat? Ja, dat neemt ben de indringboei. Dus die is er een beetje om het staatskip te beschermen, zeg maar. Dat net iedereen deun bij het staatskip deel giet en om die heegste boei van de stad. Dus daar moet je buiten om met je daar. Ja, je mag net tussen dat redenboei en daar is de start en dan. Dan zien we eigenlijk Eigenlijk dat er maar 2 treinen onderin binnen die redelijk op tijd binnen alsnog vrij let. Maar ja, alles wat hier bovenin zit is toch wel onder letterkant. En ik denk dat het Orne Heerskop daar in het midden van het veld is. Ja, die toch echt wel een seconde als 20 te let hoe die line heen komen. Dus die man die daar onderin zitten, ja, die maakt je nou al een hoop meters op iedereen die... Ja, want zoals we nou zeggen, dan is het grootste gedeelte, er zijn eigenlijk nog maar 2 treinen door de start heen. Ja, zoals de Breibek en het Zwarte Wief, die gaan nou pas door de lijn heen. Ja, en die jongens die daar onderin zitten, die hebben het volle bed in. En die meters die maken ze net gauw weer goed. Liek het ik wat dat de wien een beetje van links is, hè, dus dan was ik sowieso onderin zitten. En eigenlijk, als het sabes juist, het witte skip wat we daar onderin zien, ik denk dat dat Willem Kramer is, maar de EMH Ezer. Als die nou hoe start giet, kan er vrij voor alles deel draaien en het er eigenlijk al de koppositie in deze wedstrijd te pakken. Ja, dan liep het er een hele mooie stuurboord oerol voor deel te kennen. En had je eigenlijk stuurboord oerol voor deel kennen, dan heb je goud in handen. Nou ja, en dan kan hij al weer naar het hart van het veld draaien. Dan kan hij mooi op alle wiendraaiingen anticiperen en bloedt er altijd tussen de tegenstanders en de boei. Hij zal deze slag nog wel even trots zetten. Hè. Ik weet net precies wie daar nog onder hem zit. Maar hij liet het een beetje heger te rennen als een collega die onder hem loopt. Ja, wil ze zeggen dat we eigenlijk allemaal wel dezelfde kant nog steeds uitvaren. Dat iedereen kiest eerst voor de bakboordsklap en dan is het wachten tot de eerste eruit draaien. Die denken van, ik heb vrije wien nodig. En ik ga voor een avontuurtje. Ik heb het ik mooi zien. Sander Meter bij de takkomst. Die zielt onder Willem Kramer bij de EMH. Daarachter is de Lonneke en de Lietse Lies. En de Engelsman. Nou, dan had die treien als daar de beste start hadden. Zij luiden keurig op de line met het startschot. Ja, en wat Willem Kramer maar de EMH nou kent van, is ondanks dat hij nou al een stuurboord voor alles deel draaien kent, hij had de takkomst met Sander Meter, het er nou ook nog in bedwang. Want die kan er feitelijk helemaal de linkerhoek indrukken. Want die zal nooit draaien en achter hem deel gaan, want dan is hij verlies te grut. Dat zal in hun beleving dat toch de volle meters kosten. Dus de takkomst van Sander Meter zal wassen met het tot Willem Kramer hoe start gaat. Ja, maar de kans natuurlijk altijd erachter deel gaat dat er al vrij snel bakboordskippen zien komt dat er weer draaien moet. Ja, dus daarom zullen ze die slag nou wat langer maatje willen. En hier hebben we dan even goed in beeld de Engelsman en de Lietse Lies. De nummer, even zien, wat wie die Juster? De Engelsman, de 21 van Juster. De nummer 21. En hier zien we de Breibek, die komt in door de wien. Het ligt erop dat Arne Heerskop nog door de wien giet. Die zult de volle lijst krijgen van Jochem Tadema met de Lietse Lies. Dan zien we hier al wat meer dat er al steeds meer skippen kozen hebben voor de stuurboordslag. Ja, en die wien die liet het nog een beetje verder naar links te draaien. En dan binnen is de winst van Willem Kramer maar de Ebenezer al vrij groot.
Jochem Tadema die door de wing gaat. En dan is het alleen nog de Lonneke helemaal rugs in beeld volgens mij die de slag die op het bakboord nog wat langer maakt. Dus zoals wij het... hier hebben we de Lietselies. Willem Kramer die is al sterk gong en het binnen de takkomst en de Lonneke die via de silo bakboord. Ja, zouden die helemaal... die zouden eventueel kunnen kiezen om helemaal terug te varen naar de leelijn. We weten net helemaal hier op de beelden zien hoe groot het wedstrijdwetter is. Want dan moet je natuurlijk wel binnenbloeien. Ja, en volgens mij ben ze nou beide omdraaien. Dus je rugs de Lonneke draaien en volgens mij zet de Sander Meter en krijgt de draaiing. Maar voor eerst liep het erop dat we net eenzelfde nummer 1 hebben de eerste boei als juster. Nee, die man die wint toch wel iets te let bij de start. Ik denk dat hij wel een 20 seconden tot een hele minuut te let werden. Ja, en dat komt waarschijnlijk wel uit het feit dat in de startprocedure, in die 4 minuten, die wien in één keer een beetje meer naar links draait is. Het echt moeilijker wordt om überhaupt bij zo'n startlijn te komen. Omdat je een koers onder wien zielen moet. Terwijl eigenlijk theoretisch je hebt een startlijn, je de hele wien achter Delta kunnen zielen. Alleen dan gaat die wien naar links draait, ja dan hebben de mannen houden en keren om überhaupt op de startlijn te komen. En dat spelen de skippen die aan de linkerkant van het veld zitten en de linkerkant van de startlijn enorm in de kaart natuurlijk. Ja, want bij sunshifting dan gebeurt er niks met de startprocedure, hè? Ja, als een wedstrijdleider beoordeelt dat dat het echt net meer een eerlijke wedstrijd is, doordat de wien zat draait, ja dan zullen ze de start eruit gooien en de baan verliezen en op lijken starten. Maar dit wie krijgt nog denk ik een acceptabele wiendraaiing waar iedereen op anticiperen. Je bloed wel een cruise-raak inzetten. Het is vaak dat je dan in één keer op de ton houdt kennen dan op de eerste ton, dan kiezen ze ervoor om de startprocedure opnieuw te starten. Ja, exact. Ik heb het mooi zien. Wij linksboven in beeldje we boei in. Die moet als eerste rond worden over de bakboordskant. En dan zien we toch wel dat de Ebenhezer dat die wel aardig koers tonnen had. Ja, het bewon die orenskippen die natuurlijk een beetje voorlijker lezen. Maar ik denk dat hij vrij onbedriegen om die eerste boei komt. Ja, we hebben de scootjes die eronder lezen, die varen nou nog hoe stuurboord en die komen natuurlijk wel hoe bakboord op de ton aan straks. Ja, nou ja, en daarom is het denk ik wel verstandig wat Willem Kramer dient, hè. Om net helemaal trots te zullen tot het maximum, want nou heeft hij nog een uitwiekmogelijkheid. Ja, en de takkomst die heeft dat toch minder. Ja, we zeggen nou krijg ik wel even dat de Ebenhezer wel wat heger vaart dan de takkomst. Dat kan omdat de Ebenhezer mooi koers stomvaart en dat de takkomst misschien al een beetje hoe heeft. Dat er iets lossere scoort dan het takken. Ja, en dan varen de mannen toch een bult meters hier. Dus die dan juist de takkomst en daarachter het woudwief en de 3 haren. Ja, wie je hier inderdaad de Ebenhezer en de Lonneke. Die varen wel een stukje heger aan de wien dan de scootjes erboven. Ja, in tegenstelling tot Justus we inderdaad, zoals ze pas ik al zijn in het voorparteer, dat de wien gewoon een stuk constanter is als Juster. Dus er zit er minder draaiing in en het verschil in de hoeveelheid wien die is ook volle liet van Juster. We hebben Juster nog zeer dat soms de skip haast platline en per minuut later weer een behoorlijk skate gewoon as usual een vrij constante hellingshoek. Ja, dat heeft wel het liefst toch een mooie constante druk. Ja. Ja, zeker. En zeker met deze wien dan die het skip ik net tussen geef. En hebben ze nou ook nog heel erg les van die golven? Ja, daar zullen ze toch nog wel
wel wat last van het. Het is omdat die wien gewoon een beetje steenbloed, is het minder als Juster. Maar Juster koest toch een beetje bij de bovenwiense boei dat dat skippen die krijgt wat de greter draaien en die druk voelen even. Dus de wien die voelt een beetje fut. Ja, dan heeft toch een bult last van die goal. En heb dan de gruttere skippen daar meer last van of toch wel de lietsere skipjes? Nee, de lietsere skipjes die kennen wat minder roer. Die worden wat meer verdrukt. Ja. En dan zien we hier dat Willem Kramer bijna bij de eerste ton is. En dan mogen we die opschroeven op deze als plak. nummer 1 bij de bovenboei. En dan is het misschien wel de Lonneke die daar als nummer 2 achtergrond komt. Man, hier is direct al een mooi vierde plak. Ze liet je hier wel wat liet je autosturen. Dus we kennen de bakboord skippen nog net zien. Nee. We hebben net noteerd, we hebben net even klokt, maar de Ebenhezer heeft toch al een mooi grut gehad. En hier is het Anne Heerskop die met tweede plak daar gaat. Volgens Johan Tadema. Maar de lietsverlies. De Lonneke die is daaronder draait. Ja, en dit ben dus die moment, we hebben het pas ook hier dat ze nou toch wel een beetje leert kunnen krijgen van de golven. Hè? Dat je precies die per meter die je nodig hebt om die tonnen te beginnen, dat skipfut zetten wordt, dan spant het er wat om. Ja, want de wien komt dan al wel redelijk vanuit de maar. Dus ze lezen er wel wat op leger wel. De golven komen deze kant op. Dus we zich al klapper in maar de vak. We hebben iets wel, die hebben op nummer 4. Ik denk dat ze hier door de wien heen gaan, maar dit is een linker manoeuvre. Ja, en dit kost hij het, hè, want ze hebben nou al 2 keer draait. Ja, en er komt direct al, ik denk dat het zwarte wief is die er omkomt. Ja, die komen op bakboord en die just ik al heel bot, uitsturen en nou weer opsturen. Ja. Maar ik denk dat dit hun een strafrondje gaat kosten, want Safari hier stuurboord werd ze dat helemaal net mooi eigenlijk. Hier hebben we het zwarte wief en die... Ja, dat is maar de vraag of die de tonnen... Nee, die zit er dwars hoe de bovenop. En ondanks dat zij dus die tonnen nou rijdt, trouw eigenlijk een overtreding van een oorzaal zijn nou echt strafrondje draaien moeten, want je mag die boei gewoon net rijdt. Nee, dat is dan wel heel spietig natuurlijk. Dat is heel spietig, maar ja. Op zijn Engels is het dan don't hate the players, hate the game. Dat ben nou iemand de regels. As it is. Dan ben we krijgen even 4 te zien dat de Breiweg op nummer 4 fluit. Dan zien we hier het zwarte wief op nummer 6, maar die zal nog een strafrondje met een maatje. Ja, en ik ben benieuwd wat er met de Lonneke gebeurt. Dan hebben we de vrije vogel op nummer 7. De Lonneke op nummer 8. Als je weer dat Johan van As dadelijk zien strafrondje maakt. Ja, want het strafrondje moet gelijk wanneer het in gelegen niet best, hè? Ja, zo snel mogelijk. Dan hebben we de 3 haringen op nummer Johan. De takkomst op nummer 10. En als je we daar achteraan de 2 gebroeders uit Wellingen gaan. En
daar achteraan de nummer 12, dat is dan de Alen. Ja, en nou meende ik dat het zwarte bier vol aan de goede kant van de tonnen voorbij zitten is, maar het lijkt er dan toch op dat ze die boeien op ronding in, dus blijkbaar hebben ze toch de boeien aan de verkeerde kant van het schip hand. Dus hier onder in beeld de SN, de Lonneke, die ik zien strafrondje maakt. Maar ja, voor de man van het zwarte bier is dit wel zoer. Ja, eigenlijk terug de manoeuvres van een oor rijdt CEO in de probleem en dan, ja, dan moet je op naar die tonnenronde en dan lees je zo goed als achteraan. Dus hebben we hier nog de singelier. Die zetten we dan voor ons eerst op nummer 13. Ik zal een plakje opscoren, ja die zal het nummer 12 gaan omdat natuurlijk het zwarte wief nog een keer bij waarom is gang. Ja, en dan hebben we Willem Posma erachter met woordwief. Dan komt straks daarachter dan nog de taaiefte. Missen we denk ik nog de Gerritinissen. Nou, hier hebben we de twee koplopers. Dit is ook wel een leuke strijd, denk ik. Ja, zeker, want gewoon een heerschap zal natuurlijk gebrand wezen om weer een eerste plak te zielen. Ja, en de man heeft natuurlijk ook wel een hoop maar elkaar zield. Zeker, ja, want Willem Kramer heeft natuurlijk bij de heid van Arne bij Zekke echt aan boord zitten. En ja, Willem zijn high point heeft natuurlijk ook jarenlang bij op de Engelsman zield. Dus dat zal een leuke sportieve strijd wezen tussen die twee. Ik denk dat hij wel gebrand binnen om elkaar even goed. Nou ja, hij zal net samen de koppositie houden aan Arne. Nee, zeker niet. Nee, je ziet het hele veldje weer ook in op boei 3 en 4. Daarboven in beeld zien we inderdaad nog de Gerritinissen, die missen we nog. Die zal als laatste om de tonnen komen. En ja, hier zien we toch de de Engelsman en de Ebenhazer. Ja, en de Lietse Lies die daar... Die liep er ook al vrij dicht op te zitten. Kiest wat een orenkoers, hè? Die vaart is wat langer op bakboord Trossield, het wat heger onhouden. Ja, en dat we dit sacheren dan liep die haast op, liep hechter te lezen maar de Ebenhazer. Ja, en dan zou ze daar straks... Zie je hier even mooi in beeld. Je ziet het al. Ik zie Ibrahim Gossen van der Velde, maar die is wel die daar een beetje de ontsluiting vindt bij deze treien. Maar Jochem Tadema die doet je goede zaken. Ja, dan zou ze straks machine 2 aan boord bij die gate aankomen. En dan is het eigenlijk al een beetje bepaald welke tonnen je dan kiezen. Ja, en ook omdat ze voor Wien alle jaar met Ziel Bak wordt varen, dat betekent nog steeds dat die Wien in het kruisrak een beetje van links komt. Dus Jochem Tadema met Lietse Lies die heeft hem hier goed positioneerd. Het eigenlijk wat profiteert van het feit dat de Ebenhazer misschien een beetje te drok wie maar de Engelsman. Ja, en dan zien we net dat het veel zo 4 uit elkaar laai als Juster. Het is net zo breed hoe de hele maar heen als Juster toen we in het voor de Wiense rak zitten. Kiezen ik toch wel iets ruchter achter elkaar aan. Dan lijkt het toch dat de drukverschil overal hoe de hele marble wat hetzelfde binnen.
toch dat de Ebenaar Ezer wel vrij voorleidt nog ten opzichte van de Lietse Lies. Maar goed, dat liep het nou samen. Maar het gaat echt om het moment dat ze bij die benedenboei komen en ze binnen 3 skipslengtes van de boei al binnen. Dan gaat het erom, lijst boord aan boord met je en het hij daar om recht op rond op. Hè? Ja, als je de Ebenezer kan natuurlijk straks al voor kiezen om de fakkeloer eruit te heljen en een beetje meer op te snijden, zodat er ietsje meer gang krijgt en dat er voordeel gaat. Ja. Het is natuurlijk altijd even nieuwsgierig om te zien welke keuze dat ze maken voor welke tonnen. En het lijkt erop inderdaad dat er al iets meer de voordeel gaat en dat er ik de stuurbootstonnen wil hebben. We hebben beelden van hier van uw cameraboot. En we de scootjeslijst hebben van de golven, maar hier uw cameraman juist er wel een pittige dag hè, op die golven. Ja, die moet het dan toch maar even al gedwan. En ja, om een beetje stevig te staan en die camera dan ook nog wat terug te houden, dat is dan nog wel een hele tour. Ja, maar dat ze krijgt steeds beter onder de knibbel. Dat gaat hartstikke mooi. Als je bij de takkomst samen met de alen, dit is nog een van de starttonnen die er nog in luidt. Deze hoeven ze net te ronden. En, ja, ik weet net al stooi in mijn ziel, hè, maar dit is een van je maalturen, Sjoerd. Ja, dat is Op de een takkomst. maaltuur van Snits. inderdaad, maar die is zo oud, dat is... ja, misschien dat we er een keer met traind, hè, dat soort kennen, maar... Dus ik hier beide naar de linkerkant van het cruiserak, maar het is toch de Ebenaar Ezer die hier in Liesgatje vallen dit bij de onderboei. Maar we noteren hem eerst wel voor ons eerst op nummer 1. Ja. En nou is het de vraag, wat doet Arne Heerskop? Denkt hij, ik in achter deze man om, want die kant vol ik ook op. Dan weet je als eerst volgen terug de Lietse Lies. Die noteren we op nummer 2. Wij die orentonnen net helemaal zien, want hier komt er iets wel. Ja, maar dan ken het net horen ze dat Arne Heerskop naar die orenboei komt is. Daar hebben we de iets wel inderdaad, die gaat als nummer 3 om de tonnen heen. En het lijkt het mij dat de Engelsman inderdaad al door de tonnen kozen heeft. Dus op onze track en trace, als we dat zeggen, dan zal die crack voor de eerste wel wezen. Dus dan het Arne Heerskop een plakje verlen. Die gaat naar nummer 3 en de iets wel die bloedt op nummer 4. Ja, en het is wel Arne Heerskop die als enige de orenkant uit gaat en daarmee de vrije wing heeft. Moet net per se de betere wien te wijzen, maar hij is in ieder geval vrij. En ja, dan rint je als skip toch het best. Dat je lekker vrij zielig en je hoeft net rekening te houden met mijn oor. De Breikberg hier, die kiest ik voor de kant richting de mar. En hier hebben we de Engelsman. Als je hier al wat meesting op de dik staan. De vroege vogels. Nou, hier hebben we juist nog even hoe de mysterieuze adviseur achterop. Ja. Hij is toch wel wat meer duidelijkheid daarover. Ik denk, ik heb net gecheckt, maar ik denk dat uw vermoedens wel aardig kloppen. Dus nee, dat die Allard Beveling. Het ik mooi shield op het scootje van Jereveen. En is ik bemanningslid al een schofke op een Engelsman. Het ik maar zeker altijd mooi shield. Ik denk dat die juist erbij bij Arne achterop zit. En Sielmaker van beroep. Dus dat is en Sielmaker. Altijd goed om mensen maar die kunnen op boord te hebben. Zij is het. Dan noteren wij de vrije vogel op nummer 6. Drie haringen op zand denk ik en de Lonneke op 8.
mannelijke. Vroeger hier die natuurlijk altijd staren als thuiswetter. Ja, misschien haast wel zijn hele zielende carrière dat skip in de IFKS. Het er altijd verstaan vaak, denk ik. En dit hier voor het eerst voor Snits. Takkoms die is er inmiddels ook al meer. Alen die er onder trotseert. Ja, dan lig je toch net in een gunstige positie, hè? Nee, die heeft nou echt wel heel botlijst van de Smaragwien die de Takkoms genereert. Dat is als een keuze maatje om even iets leger te varen, een gangje te varen en dan veel te draaien. Ja, maar het nadeel is natuurlijk wel dat weer een Posma met het water wie er achterom komt. Ja, en dat die wel die hege koers zo houdt, ja, dan kan de Alen helemaal niet bedraaien. Daar heeft natuurlijk niet altijd nog les van dan. We weer even de track and trace. Ja, en dan liep het toch dat de Lietse Lies hier voor stuurboord voor de Engelsman delgiet. En de Ebenhezer die had ervoor gekozen om zo lang mogelijk erop te zetten. Ja, maar het is wel de Lietse Lies die het midden opziekert. Wil de Engelsman toch net de volle los laten blijkbaar. Nee, ik denk dat zij, we konden net heel goed zien, maar ik denk dat ze toch wel aardig gelijkwaardig om de tonnen draaiden. Ze leiden, krijg bij de eerste bopperste tonnen leiden ze. Wat zie je weer gebeuren? Dit is de Engelsman die, ik denk dat dit een startboei is die ze op het zwart hingen hebben. Die heeft de starttonnen maar aan. Ja, wat we nou gebeurd zijn, die starttonnen die zit vast op het zwart waarschijnlijk. Dus ze loeken het zwart er nou helemaal uit om die tonnen los te krijgen. Maar ja, wat gebeurt er uit het zwart er het loeken, Matt? Ja, scooters zijn natuurlijk platbodems en die hebben er geen kiel onder. Je moet het zwart erin hebben om je druk om te kunnen zetten in hichten. En ja, dan verlies je een hele hoop hichten. Ja, dit is heel zuur. Ja, ik denk dat dat nou pas los is. Ja, hier litten ze hem los. Ah, dit is een liedje slordig iets foutje. En ja, zit nog steeds vast zeker. Nou, liep het net los te komen. Ze binnen er inderdaad al maar de pikhik bij ze erbij. Ah, en dit was het absoluut net, hè? Want dit is even los van dat het heel vervelend is dat het ding vast zit. Die hele bemanning, die is compleet outline. Je hele concentratie is fut. En dat kan dan toch misschien komen terug, nou ja, we hebben het krijg al over hier, hoe de golven, dat er toch, ik ken hem wel bovendel, dat het toch, ja, ietsje, we hebben om eens druk door de golven, dat er de krijg op is vaart. Je profiteren de Ebenhezer en de Lietse Lies van. En ik de Breibek die daar... We zeggen de Breibek er al vlak achter de Elgen in. Hier zien we zijn machine 12 in beeld. Ja, dan lijkt het dat hij een mikkel pakt het. Ja, hier een onoplettend momentje en ze zijn die fut voorbij. En de man wint natuurlijk juist de eerste, maar zouden ze het iets te bot viert hebben? Ik denk dat het mooi valt. Ze zullen vast even in het feest wegwezen, maar... Ja, hier zien we ze varen. De Lietse Lies voorop, daarachter de Breibek en daar achter de Engelsman. Ik heb het mooi zien. Simon van de Gossen van de Velde helemaal onderin, maar die is wel daar. Die zien we helemaal vooron in beeld. Die luidt wat meer voor, maar die moet straks nog een heel lang opheljen. Ja. Ja, en de leider in de wedstrijd, de Ebenhezer, die had toch vertrouwen in die wien van links. Die
die ben compleet naar de linkerkant van het veldtagel. Dus dan is het daar spannend hoe dat uitkomt. Maar nou ja, sowieso met de Lietse Lies die natuurlijk Tink virtueel even op kop luidt. Hier hebben we die iets wel. Die koos wel voor de stuurbotonnen. Maar die is al vrij gauw het die draait. En die kiest het nou voor een hele lange slag. Zodat er in één keer op bakboord straks de ton erin kan. Als je het Jirik weer weinig vlagerige wien. Het is een mooie constante druk. Als je daarachter in beeld de evenaar van Willem Kramer. En hier, dit is de Lietse Lies. Ja, dan liep het hij toch wel inderdaad een aanval tot wan op het eerste plak. Ja. Dus we herstrieën, Mart. We herstrieën. Gelukkig. Juster wie het de wie Justrik striet. Alleen nog net om het eerste plak. En die hebben je het wel. Hier zien we het even in beeld op de track and trace. Ja, en dan zien we toch dat de Ebenaar Ezer krijgt weer een beetje een romme vlak. Krijgt wat heren sturen weer en de Lietse Lies en die iets wel. En de Breivik en de Engelsman natuurlijk die er krijg achter zitten. Die de wien wat chin. Dat zit natuurlijk wel dat ze haast nu stark in. Dat ook de Nijenboeg de wien weer verdelen is. Ja, dan kan je hem vaak wel wat rommer oppakken. Breivik. Ja, krijg op positie 4. Maar misschien toch het foutje van de Engelsman. Kan zij een plakje opscoren. Ja, ze liggen iets leger als Engelsman, maar wel wat volker. En het is je dat je draaien en je lezen hoe bakboord, dan heb je voorrang, hè? Ja, maar het is wel zo dat je hoeft pas te beginnen met uitwijken hoe stuurboord. Op het moment dat het overskip volledig op bakboord luidt. Dus er zit een beetje een vertraging in die je inbouwen moest. De kerst net samen het roer omgooien, ze is onderkant ik lees naar op bakboord. Even naar Ezer. En die het weer krijgt zoals vanuit de start voor de lange stuurboordsklap naar de heegste tonneta. En hier zul je de golven er nog wel wat opspatten, hè? Ja. Ja, dus dan worst ik, in tegenstelling tot vlak wetter, best direct bewuster vaak wat leger ontsturen, omdat skip echt zijn maximale gang te litten behouden. En zoals we nou sjuggen bij u op de track and trace, dan is de Lietse Lies ik al op bak bedraaid richting de tonnen. Ja, maar het is de Ebenaar Ezer die daar makkelijk verdeeld giet. Hier hebben ze in beeld. Dan is het toch die draaiing die de Lietse Lies en zijn achtervolgers even chin hier. Ja, die had Willem Kramer gewoon net hand. Dus die had de hele tijd die wien van links rom inkriegen. Nou ja, en dan is Machine. Hij maakt het fut een gatje. Hier hebben we hem. Als je het vakje ook klapperen, dus hij zet de draai ik in. En dan noteren we de Ebenhezer weer op nummer 1.
In we juist er een wedstrijd met een constante nummer 1 van Engelsman. Dan lijkt het nou Willem Kramer te wezen. Ja, dan had hij ook wel gelijk een godsje. Nou, hier bij uit de start hier natuurlijk al een godsje maken, maar het lijkt het wel dat het wat groter worden is. Jochem Tadema, maar de liet wel opschreeuwen voor het waddenplak. Ja, dan heeft hij weer een tweede plak in handen. Juist weer een zikkeltwadden. Nou ja, en het zal je eerst rekkeld zijn, maar alleen maar tweede plak en kerst lieke goed kampioen worden. Want dat die concurrentie eens een keer een foutje maakt. En eens een keer een vijfde of een zesde of een misschien nog wel een minder uitslag vaart. Ja, dan ben je samen bij. Nou, hij is natuurlijk de mooiste moment als het meer als 4 wedstrijden ziels. Dus bij een 4e wedstrijd dan mooist die slechtste wedstrijd maar houden loeken. Dus 1 keer een misser dat ken. Maar 2 keer een misser dan heeft dikke punten erbij. En dan noteren we toch de Engelsman op nummer 3. Hè? Krijg bij de benedenboei hier we ze Derek, dus het had ze net al te volle kosten. Zat het nou liek het. Nee, en het is ik de Iers wel die mooi zien via de plak behoudt. Het is wel de Breibek die daar achter en daaronder zit, die ze hun best hebben gedaan om die tonnen te beginnen. Ja, want als je daar iets heger zullen we de vrije vogel wissen. Ja, nou hij ze daar direct nog net zo volle lijst van, maar die kan natuurlijk wel een beetje leren sturen. Dus meer gangmaatje, dus daar zullen ze Azen echt nog wel lijst van krijgen. Ja, want die moet wel rond te Jan, hè, om ze om de tonnen te laten gaan. Dus ja, maar net meer als strikt noodzakelijk. Dus zolang dat ze de krek boven bluwen en je moet natuurlijk ten alle tijde vrij bluwen, je mag gewoon net uitje. Ja, want op dit moment dan ren je er toch wel aardig omheen, hè? Ja. Voorlopig bloedt de fok van de Breibek nog mooi volst in. Dus dan bloedt het skip een gangmaatje. En dan weer de vrije vogel op nummer 4. En dan heeft hij een plakje pakt. Die de Breibek pakt. Dus je dan wil dat de fok hier begint te vallen. Hij is net al te volle gang. Ze heeft zelfs de rondom nog even een draai te maken. Ja, of maar daar komt de Lonneke ook al vrij gauw achterom. Dus ik denk dat het een opshitter is, maar ze is er nou bol compleet stil. Het gaat wel heel stadig. En ze binden de tonnen nog net echt voorbij. Dus misschien dat we even waarom kennen dat het shot van zijn pas. Dan kunnen we even zien hoe dat oude heet. Hier hebben ze. Ik denk dat ze er bovenop zitten. Ja. Ja. Ja, dan kost het al toch. Ja. En hier. Ja, nee, de ton is wel los gelukkig. Dan hier was op nummer 6, maar dan zou ze terug het rondje wat ze nou deuren, dan zou ze een plakje verliezen. De Lonneke. Die noteren we eerst op Zaan. Ja, en we hebben zo pas zijn dat die straf die moet je zo gauw mogelijk nemen, mits dat kan zonder je te hinderen.
is er vaak wel een uitzondering dat in het liedse rakje van de bovenboei naar de spreader, daar wist vrij waard van die verplichting. Hè? Omdat er echt beperkte rond is en je vaart een hele windse koers. In dat rakje, saffeletiert, kruist wel om even die straf uit te stellen. Maar zo gauw als het om die spreader bist, ja, dan kerst alle kanten op en kerst die straf nemen. En dat zullen ze dan ook vrij gauw, dus daar rug zijn beeld ook al. De druis en rondschel. Ja, dus dan kan de Lonneke even profiteren en misschien de 3 haringen ik nog wel. Ja, je wil het natuurlijk net, maar zo'n die man dat ik op trainen om zo snel mogelijk een rondje te kunnen maken. Nou ja, het is natuurlijk wel, de kans dat het een keer gebeurt is aannemelijk, dus ja, op zich is dat net onverstandig. Dat je dat durft om gewoon zo gauw mogelijk, want gijpen en Oostagje, daar zullen ze natuurlijk zeker op trainen. Waarom die manoeuvres vet achter elkaar te doen, dat nou ja, vergt toch misschien wat meer. Dat is hetzelfde natuurlijk ook bij de Grutskoort. Ja, zeker. Ja, nee, een gijp dat en dan maar deze wien, dan giet dat dan wel. Maar had je maar een windkracht 4 de gieko moeten trekken, ja, dan steerden we misschien trein fjouwerend soms aan te skeuren moeten krijgen. Nou ja, en dat je direct daarachter gewoon lekker even Oostag moeten. Ja, dat vergt wel de nodige inspanning. Dan moeten we compleet naar binnen. Hier de taak opsteken. Ja, dat liep het mij ik. Maar daarvoor nog de 2 gebroeders. Ja, dan bloedt de tak komt tot nummer 10 en dan met de 2 gebroeders die is van 11 naar Jochen gang. Dan hebben we hier de Alen op nummer 11. Dan zeggen we toch, krijg zoals Juster, de beide skippen van Hilton toch wel weer een beetje in de achterhoede. Ja, en nou sluit ik net uit dat die man juist een wol heeft tot let het feest in mijn West. Ja, want zo'n thuiswedstrijd, dan moet je het toch wel even sjen letten. Ja, zeker. Ik wil net zeggen dat dat wat we het maar de prestaties op het water gaan misschien. Nee, want het feest, ja, daar is een beetje bij. Ja, daar is een beetje bij, ja. Het is wel je vakantie. Hier hebben we de Engelsman. Hiervoor zullen de Ebenhezer en de Lietselies nog lezen. Ja, dan is het even de vraag, lezen die Ekke hoe stuur wordt of die toch weer krijgen ze pas kozen voor een lange bakboot voor de Wieserak. Hij heeft op 15e plak. En daarachteraan zal de Gerriting is er nog komen.
Hier shubben ze even. De Lietse Lies die inmiddels geipt is en dat is Willem Kramer daarvoor zitten en ik in dezelfde rij nog in. En dat zal ik betekenen dat die wien van links toch een beetje minder worden is. Dus dat er of gewoon wegrucht van boven komt of dat er zelfs een beetje trol eruit is de orenkant uit. Want het lijkt erop dat de man aan Sint Kruisrak de slag naar de Sediek-moot ging in. En dat is voor het publiek natuurlijk wel weer wat mooier. Ja, want dat is hier prachtig. De kerst, maar de wedstrijd hier, als het een beetje treft, zeker met deze wien, dan kan het samenwijzen dat ze haast tot een basaltblok moet daar een slagmootje. Ja, dan kennen je de man en de vrouw je natuurlijk wel van heel dichtbij zien. En dat is eigenlijk het enige plakje maar deze wedstrijd waar de pijler een beetje drokte het. Want daar vlak onder de kant, daar zitten wat ondieptes. Voor de rest kerst het soort wel maximaal sterker hoewel. Dus in dat geval is het zeer belangrijk dat de concentratie op een top is. Want ondanks dat op het meeste plak het jip genoeg is, dat je krijgt even op een onjip te komen bij dat soort een beetje een hele nutten. En je hebt hem net voor dadelijk weer altijd kennen 3. Ja, dat kost dat ook nog 2 meter. Hier trouwens de vrije vogel aan de Iertswel. En Lloyd Iertswel krijgt nog voor op de vrije vogel. Hij lijkt het er nou voorbij te gaan wezen hier in het Voordewiese raak. Ja, ze winnen gewoon onder trosstand. Hier hebben de Lietse Lies en daar voor nog... Het is toch inderdaad weer Willem Kramer die naast je vertrouwde linkerkant daar gaat. Dan houden ze er toch vertrouwen in. Ze is wel eens never change a winning plan. Maar je moet er toch altijd wel goed naar de wienbloes, ja? Ik begreep het wel, deze keuze. Want als just nou de skippen die achter hun omkomen, de laatste skippen, die varen al nog met silo bakboord voor de wien. Dat betekent toch dat die wien daar bovenin maar ja, wolken van links komen bloed, waardoor zien ze bovenin echt wel kijken. Dus het die skippen in de midden, die wil al hetzelfde hoe stuur wordt. Hè? Maar echt de allerlaatste, ja, die varen toch gewoon nog steeds met tuur op bakboord. Dus daar is de wien nog steeds gewoon van links. Ja, als je de Lietse Lies nou de keuze maakt voor de Oratonnen, die gong krijgt nog achter de Ebenhezer aan. Ja. Dat kan best wijzen dat die hebben natuurlijk echt zien wat er achter hun al even gebeurt. Dat die even profiteren willen, dat die wien nou tijdelijk even van rugs is. En op het moment dat zij merken dat de wien weer omdraait naar links, dat ze dan de oerstekmootje gaan nou, toch weer naar de Ebenhezer taak. De Engelsman die gijpt hier, die zal achter de Ebenhezer aan gaan. Mooie ronde draai, zodat je beide tonnen scherp aan de wien kan lezen. Daarachteraan komen de vrije vogel en de Iertswel. Die hebben dus even van positie wisselen, zoals het nou lijkt. Ja, ze lezen nog wel dat je weer mooi nog wel boord aan boord. Dus verwacht ik dat die een splitmatje in die naar de boei en de oren naar de oren boei. En we zien hier toch dat de Engelsman je links in beeld toch een stukje heger vaart dan de Ebenhezer. Ja. En dan kan je snel meters goed matchen, hè? Ja, maar dit kan ik betekenen dat de Ebenhezer dus wel al in die nije druk vaart die een beetje van links is. En dat de Engelsman die pakt je wel meters mooi. Maar als je het voordeel voor de Ebenhezer is dat op het moment dat zij draaien, ze had ik al een beetje voorspeld, hier is het er inderdaad de Lietse Lies die nou de oerstekmaatje giet naar de overkant van het veld.
Zeggen we daar inderdaad hebben we een rugzien-beeld. Hier hebben we de vrije vogel en de iertswel. En dan ben ik heel benieuwd hoe de slag van Jochem Tadema uitpakken giet. Noteren we hier toch de iertswel op nummer 4 en de vrije vogel op nummer 4. Ja, dat we nou ik dan even sjoggen naar de tiert, dan lijkt het mij dat we nou nog een cruiserak hebben, dat ze dan nog 1 keer naar beneden gaan en dat we dan gaan finishen. Dus er zit nog van alles in. Ja, en het is inderdaad, wat toen zei, de Engelsman die echt gewoon constant meer hecht erin dan de Ebenezer hier helemaal links in beeld. Want werd ze op dezelfde lijn om een tonnen heen komen, is het echt hier de Engelsman die gewoon meer hecht erin. Ja, we zitten erachter aan de vrije vogel, die echt helemaal links in beeld. Die lijkt ik wel een stukje heger uit te komen dan de Ebenezer die daarvoor leidt. Ja, dat kan 2 dingen betekenen. Of zij rennen gewoon het skip rent beter en heger. Of ja, de Ebenezer zit krek in een oorwienstrookje. En dan kun je alleen maar mijn lode ogen aanzien en hoe een oor een wol heeft en doe net. Nee, en dat is dan daar doe je weinig aan. Je hebt hier de SN op nummer 6 en de Breibeek op nummer 7. En daarachteraan komt de 3 haringen op nummer 8. Dan zeggen we toch, als je manoeuvre, dat daarachter het zwarte wier wel weer een beetje naar voren komt. Ja. Je hebt alweer een paar scootjes te pakken. Zie je linksonder in beeld de track and trace gegevens, maar die liet je net helemaal te kloppen. Dus die moeten we voor het gemak maar even negeren, want dat is net de situatie die er op dit moment helemaal bij leidt. Zie je hieronder in beeld de 2 gebroeders, die gijpt, die kiest voor de stuurbotonnen. En het zwarte wier heeft een mooi protestvlag voor de bakbootskant. Ja, en dat protest zal dan nog steeds wijzen in de Lonneke, hè, denk ik. Ja. Wij weten dat natuurlijk net zeker, maar dat is de situatie die wij hier constateerd hebben. Nou, het de Lonneke natuurlijk wel zien straatnaam. Als je weer de takomsteek om de tonnen gaan, die zakkert een plakje in de nummer 11. En als je eigenlijk daar rugboven helemaal in beeld zien we nog de Gerritines aankomen. En nou binnen toch de Singelier. Die had hij jet, denk ik. Want ze binnen toch niet voorbij skarreld. Ja, die denken we met even die man nog een liedje aan van zo volle bier hebben wij juist direct net aan. Wij kennen het wel. Hier hebben we inderdaad de Singelier. Die noteren we op nummer 12. Ja, en we zien je nog steeds dat de Lietse Lies daar helemaal midden in het beeld. Hij is hartstikke te zien, maar een Liets stipje, die maakt die bakboordslag echt heel lang. En wat mij betreft heeft die op dit moment de beste positie in het cruiserak.
Omdat zij ook nog nou de keuze had die wien waar Willem Kramer en Onne Heerskop op rekenen dat die wien haast een beetje naar links gaat. Ja, zij hen zelf naar Sap positioneert, dat zij direct de broek van Martje kennen. Als je een mooi detail heeft in beeld. Nu met nog een keuze, maatje. En wij show hier op uw track and trace scherm dat de gegevens weer up-to-date liekje. En dat de Ebenhazer en de Engelsman moest dus even zien, de Lietse Lies. inmiddels draait binnen. En dat Lietse Lies dat al wel rond verdeel gaat. De Ebenhazer likt het hem nou een beetje op te sturen. Dan hebben we toch wel een aardige strijd bij de eerste 4 Ja, en dit is natuurlijk waar we op hopen, hè, als neutrale toeschouwer. En uiteindelijk, natuurlijk willen alle skippen het lauwste alles winnen. Maar die kennen ik heus wel genieten van een beetje strijd. Ja, want ja, zo het op een game met ik saai werden voor de man, had ze alleen maar voorop varen. Nou, ik denk net dat het saai wordt, maar dan kiest die uitdaging, zie je in misschien Hoording, alles nog verder perfectioneren. Maar persoonlijk vind ik altijd het 1-op-1 duel volle leuker. Vooral dat je daar als winnaar uitkomt natuurlijk. Ja, dan is het helemaal leuk, maar oors ken ik er van genieten. Een tactisch spelletje. Precies. Ja, hier shubben ze en dan vaart hier links in beeld de Ebenhazer en daar rechtsboven zeggen we de Lietse Lies. Ja. En dan liep het die inderdaad, was het al Zuidershoot, de koppositie om te hebben. Nou, wat mij betreft dus dit ik weer perfect. Hè? Toch net boven Willem Kramer te draaien, maar eronder. Mocht die Wien nou chin draaien, ja, dan het Willem Kramer de liekevolle lijst van de zij. En mocht die Wien mooi draaien, ja, dan varen ze gewoon het gat naar de boei dicht. En Willem Kramer zit heger, dus die heeft dan automatisch de boeienzield. Ja, was toch juist Rick al Zuiders, hè? Je wil eigenlijk net je chinstander dan in de orenslag hebben. Je wil hem gewoon mooi laten gaan. Ja, dus ondanks dat het nou liep dat Willem Kramer wat heger zielt, ja, vinden de mannen van de Lietse Lies dat waarschijnlijk op dit moment net zo heel erg. Hier hebben ze een mooi beeld. Nou het wetter. Ja, ondanks dat de Ebenhazer wat heger lijkt jaren, dan het vertekent wat, maar dan de Lietse Lies lijkt er nog een stukje voor, Ja. zoals je te zien. En Ja, en dan is even de vraag, hoe vier zitten ze van de leelijn, dus de ideale lijn naar de boeita, hoe vier zitten ze daar al? Waarschijnlijk net zo heel volle. Ze zal op dit moment nog net een volle futje aan, mochten ze erboven zitten. Ik ken natuurlijk op het laatst keer dat nog futje aan, want dat je hem op het laatst net helje, dan kun je het weer, kan het je weer een plakje kostje. Zoals een oud Chinees spreekwoord zegt, behoud al uw hoogte, u kunt het nog nodig hebben. Zo is het is.
zullen ze dan weer iets meer in dezelfde lijn komen. En dat is ook een mooi spul. Hè? Jochem Tadema zal op zijn achterdek zitten te sturen. Dus zie ik hier dat skip steeds een beetje verder naar de lijn van Willem Kramer dat te sturen. Nou ja, en als het hele ploeg, alles goed aan boord functioneert en dan krijgt dat skip samen praat, dat je gewoon de hechte oudwingen kennen. Dus dat je gewoon automatisch op zijn lijn komt, totdat je de handelingen aan boord perfect doet. Ja, dat is nou ja, misschien wel het mooiste gevoel wat er is. Ja, dat is natuurlijk helemaal geweldig. Het kost je soms misschien een hele beetje gang, maar als je dan inderdaad er bovenuit stekken en hechten varen en misschien hier Willem Kramer ik al steeds meer een beetje achter de turen van Jochem Tadema waar komen. En dan denk ik dat we een nieuwe koploper hebben. Ja, prachtig. Dan kan Erik mooi vrij draaien. En dan hebben we de Lietse Lies op nummer 1. Dus er een mooi tweede plak. En dan had die man dat toch goed zien dat zij ze pakten door de tonnen, maar ze gingen vrij vlot weer hoe stag. En de slag maken over de midden van de mar. Ja, ze binden voorbij, maar daar is het ook maar zo. Want de Emena Ezer die zit er deun achter. Zij hadden juist er een derde plakje. En ja, ze zullen natuurlijk geen genoegen nemen, maar de tweede plak, ze gaan er nog wel even voor. En kunnen we dan langzaam een beetje concluderen dat dit de treinskippen binnen we hebben het meest van verwacht kennen deze week? Zoals wij juster hadden we eigenlijk dezelfde skippen erbij. Ik denk dat we, als ik een beetje naar de wien zag, de hele week wel wat dezelfde omstandigheden hebben. Dus ik denk, als zij het goed doen met deze wien, dan zou zij de hele week er wel wat bij blijven. Hier hebben we Anne Heerskop. Die noteren we plak nummer 3. Ja, die rennen wel een beetje achter, Sjoerd. Die rennen een beetje achter de feiten, hè? Ik krijg al even de start onder mij nam. Dat we even naar de teacher, dan zullen we inderdaad nog een keer omheen gaan. Hè? Zorgen dat de Ebenhezer al gijpt is. Ja, dan zal Jochem Tadema ervoor ook al gijpt wezen. En de man van de Engelsman die zette toch de Fokkeloer er al in en die gijpen net. Nee, en het is inderdaad ook Jochem Tadema die dat ik net die het had. Dus het is alleen maar de Ebenezer van Willem Kramer die wat meer de linkerkant van het Vaderwiense rak ziet. Dus je wordt hier wel, die lijkt krek op nummer 4. En de vrije vogel die draait hem daar nou onder. Ja, dus die zil de boei dan beginnen kennen. En dan zien we dat al wel weer een lietse wisseling. Dat is een leuke vecht, de hele morgen al. Zo, dat hier wel hier een beetje hegen luidt. Vrije vogels zal de tonnen berinnen kennen.
Nou, als iets wil, heb je wel een beetje les van de vrije vogel, hè? Ja, zeker. Zeker. Ja, en dan het de vrije vogel, de dikke perfect diertje. Die het eronder draait. Die iets wel er net maar hindert. En dan even de binnenbocht en er voorbij. We daar op de achtergrond zorgen dat de breibek naar de tonnen draait. Als je dan rechts in beeld het zwarte wier van Johan van As omkomen, die bent dan toch weer een beetje de voortas karrel. Die bent toch wel maar een aardig inhaalslag bezig. Ze luiden er natuurlijk in het begin al mooi bij. Er staat weer mooi in beeld, ze komen van plak Alve. Ik denk dat ze nou naar zo'n of 8 gaan. De nummers 4 en 5. Dit is hier het zwarte wier wat de plak vaart. De breibek op nummer 6 en het zwarte wier op nummer 7. En krijg bij de onderste tonnen luiden ze nog plakje 10 inderdaad, Sjoerd. Ja, en dat is lekker, hè? Dat gevoel is lekker dat je door dat veld in varen, dat je skip voor skip weer vooruit varen. Ondanks dat dat ze het misschien net zou beleven, is het toch behoorlijk goed bezig. Dat ken ik wel een lekker gevoel, Jan. Ondanks een binnenstad dat je toch oerel omheen varen. Hier hebben ze op nummer 7. Er komt de 2 gebroeders aan. Hoe stuurboord. En dan Steven Shen dat zij voor de Lonneke Del kunnen draaien. Ja, en als je weer op de achtergrond, ik denk dat dat toch Willem Kramer is die maar de linkerkant van dat Vorderwiese rak misschien wel weer voorbij gaat aan Jochem Tadema. Ja, dan denk je soms dat er in het Vorderwiese rak net heel veel in zit, maar dan kan je toch wel een hele hoop mee winnen dan. Ik ken het natuurlijk net helemaal goed Shen in verband met de Egypte, maar... Als je de 2 gebroeders om de tonnen draaien. Noteren we dan op plak nummer 8. Dan heeft die ik een plakje pakt. Die ben dan de Lonneke voorbij ging. Ja, die zal nou op mijn boei komen. En dan heeft die toch 3 plakken flashshoot. Die luiden op 6. Nou, en helemaal uit de stad wij, hè. Ze ziet dan eigenlijk samen met Willem Kramer van de Ebenezer daar aan de linkerkant. Dan hebben ze daar toch net helemaal optimaal van profiteren kunnen. Dan hebben we hier de 3 haringen en die had ik 2 plakjes verlaan. Die noteerden we krijgen op nummer 8 bij de ondertonnen. Ik nog even mijn opzitten de tonnen helden. Channel zei dat wel op redden. Probeerde je dat ik en toen ging het net helemaal goed. Nee, ze zijn nou ook een beetje meer rond. Ze lieken je wel genoeg gang te hebben en mooi om de tonnen heen te draaien. Dan hebben we die op 10. En daarachteraan komt dan de takkomst op nummer 11. En dan ben ik toch heel benieuwd hoe het aan de kop van de wedstrijd gaat. We zullen hier weer op de achtergrond. Ja, want zij zal nou al oer de helft van het Vorderwiese rak wijzen. Dus zij komen steeds dichter bij de spreader. Hier hebben we ze. En ja, dan zullen we ze toch aardig lezen. Ja, Jochem Tadema lijkt me wel een beetje voorlijk. Maar er wordt nog steeds om knort. Ja, we zullen nou wel dat
Nou ja, als we dan even voor de wind zeggen, luidt Willem Kramer aan de linkerkant. Mocht hij er iets meer tussen doen, dan pakt hij straks waarschijnlijk de tonnen die Jochem Tadema krijgt nam, wat hem het eerste plak opleveren. Ja, zeker. Het is natuurlijk wel zo, hè, als Jochem Tadema wol nog steeds naar de linkerboeit daar wil, dan kan hij maar een iets voordeligere koers erheen varen, dus zullen meer gang krijgen. En dan zouden die er nog wel voordeel groepen kennen. Maar ze met de nette volle meters, een keer is het een kwestie van net verslappen. Continu bezig blijven maar die trimmerij van die turen. Want dat je daar nou in verslappen en dan hoor je dat krijgt even wat beter, ja, dan ben je hem samen kwijt. Ja, daarin is het heel belangrijk hoe je de scoortzoeken varen. Hè? Want het is wel voor de wien, maar de wien is wel constant aan het draaien, een beetje aan het ziekje. Dan is hij weer iets meer heel, dan is hij weer iets meer van achter. En dan is het wel heel belangrijk dat je de scoort precies op maat vaart om de meeste gang te genereren. Daar hebben we Willem Posma. Ja, nu draaien koprenners. Die hebben ze mooi. Zo liek je, het zal wat vertekenen, maar zo liek je machine trein ik wil echt heel dicht bij elkaar te zitten. Ja, dus dit kennen we als een leuk Leidse kruishak worden. Ik tik het er wel op dat ze al hier, we hebben ze pas nog zeren dat Vaderwien wat variaties ziet in hoe welke boer had ze voeren Vaderwien. Lissen ze nou echt al hier wel stuur wordt. Dus dan was ik onder wie we naar die Sedikta. Hier hebben we de Singelier. Die zouden weer tinkels nummer 13 omheen gaan. Want het bin dan toch weer voorbij vindt door het Woudwief. Als je trekken deze beelden dat dus koprenners nou beginnen om hun boeironding. Het is de Lietse Lies die er nog wel voorleidt. Dus die zal als eerste beneden Trolley Gate komen. En dan is het even nieuwsgierig om te zien welke tonnen de man kiezen. Ja, als dat nou liep, dan komt Willem Kramer er gewoon achterom. Ja. Hier hebben we de Lietse Lies inderdaad. En dan kwam hij bij de eerste tonnenronding nog als nummer 3 om de bovenste tonnen. En dan had er nou een mooie koppositie. Ja. Draait Willem Kramer hem naar de tonneta. Is een beziekje om ietsje heger te komen dan zijn voorganger. Shitje Rick mooi, het zwart zit er echt op een kop in. En daarachteraan de Engelsman. En ik die zal dat nou likt, ja, die kies ik voor dezelfde ton. Dan zeggen we krijg dat hij dat hij wel iets meer hechtekoer in. Hè. Dat kan natuurlijk wijzen dat die krek een oren vlaag hebben. Maar ja, die zal proberen om wat boven de man nu te komen. Ja, en dat is nou de keuze die ze mooi met varen we erachterom en gaan we op hechten er voorbij. Of willen we toch maar een klap de overkant uit. Daar in de achtergrond links, dus je we nog de nummers 4 en 5 van komen. Maar deze man heeft er wel een heel groot gat maken. Hier hebben we de baan nog even een keer in kaart. De top 3 die is nou krek om 4 heen de gang. Die varen nou eerst een stukje stuurboord richting Staren.
En dan, dan is het denk ik op elkaar wachten wie als eerste de bakbotsklap durft te maken. Ja. Nou, en, wat de Lietse Lies dit goed doet, dan zorgen ze ervoor dat hun achterbluwers gewoon mooi achter hun onzielen bluwen. Ja, en Wielswijk jaren dat de twaskoten dat de finish erin luidt. Ja, en dan denk ik dat er bij de Lietse Lies toch een beetje spanning is. Hè? Want het is toch zo'n eerste overwinning als skipper, dat is toch wel een dingetje. Hè? Ja, dat is zeker een dingetje. Ja, want eigenlijk is die adviseur die is natuurlijk met de wien bezig. Maar ik denk dat hij nou wel een beetje bezig is met wat de man die erachteraan komen. Ja, zeker. Het is nou gewoon een kwestie van dit plak behouden. En het gat mag het eigenlijk net zo volle beruid. Dus weet je normaal wat vrije zielen om gewoon de baan zo ideaal mogelijk te zielen. Giet het er nou alleen nog maar om blue tussen de tegenstanders in de finish. Ja, nou heeft hij natuurlijk wel 2 achter hem liggen. Dus ja, wanneer de nummer 2 kiest een fut again, ja, dan zal die derde pasje. Ja, de nummer 3 die kan dan wel nog wel wat dichterbij komen. Nou, en het voordeel wat hij misschien in deze heeft is inderdaad dat de Engelsman krijgt wat meer hecht erin als de Evenaar Ezer. Dus misschien binnen die aas krijgt wat drokker maar elkaar als mij nog onvallen op een Lietse Lies. Maar dat is even oud als je hoe dat ontwikkelt. Ze varen nou als je hem op trek en trace rug voor de C. Diekdel. En daar zal ik menig supporter staan om de man nog even aan te moedigen. Ja, zeker. De nummer 4, de Vrije Vogel. Die loopt nou op de midden van de gate. Die zal straks ik aanstand op maatje om de tonnen te ronden. Ja, en als je met mijn linker eeg toch, dan heeft hij het een beetje naar de trekker-tracer gegevens die weer hebben. Want het lijkt toch dat de Evenaar Ezer en de Engelsman behoorlijk heen komen voor de CT klaks. Denk je wel wat een hegere koers te hebben, hè? Nou, het de Lietse Lies natuurlijk straks nog wel de bakboot klap. Die zal eens eerst op bakboot draaien. Hier hebben we de Vrije Vogel hier in beeld. Die pakt dezelfde ton als de 3 koplopers. Die noteren we eerst hier op nummer 4. Juist er hier die een zondeplakje. En Joet op een knap 4e plak. Zien we Gossen van der Velde daarachter op 4e plak. Hier juist een 6e plak. Is het even zien welke tonnen die kiest. Maar die liet het achter de rest aan te gaan. Ja, dan is het, wanneer Jalgers achter elkaar varen, dan is het toch wel moeilijk om nog wat in te halen. Ja, zeker. Hè. Die Wien is nou toch echt wel behoorlijk van de rugstak om. Dus dan is naar de linkerkant van het kruisrak daar is gewoon net een goede optie. Daarachteraan komen dan de Breibek. Die zal voor dezelfde tonnen kiezen. En die noteren we dan op plakje nummer 6. Hier hebben we hem boord aan boord met Zwarte Wief. Even webberom bij uw kop in. Dus hebben we hier dat de Lietse Lies nou de draai zet. Wat zei je? Ja, dan zie je toch wel dat de Horeman een beetje heger is, hè? Ja. De Lietse Lies zal even deel kennen. Hij het ik bakboord. Met voorrang op de oren 2. Dan is het even zien. We kunnen net helemaal goed zien dat Willem Kramer een beetje deel met horen. De Breibek.
Die rond als nummer 6 de tonnen. En het Zwarte Wief die had de guide maken en die kiest als enigste voor de slag de Marineest. Zullen we de track and trace inderdaad dat de Engelsman al wat jaren draait is. Hier zullen we het. Ja, de Ebenezer die is krijgt wat verder vaart, dus het is nog wel even een... dit wordt nog even een spannende laatste 400 meter. Ja, zoals het nou lijkt, dan kunnen ze de ton ik al nog net rennen. En zullen ze nog 2 slagen met het waan. Is natuurlijk wel, want we een beetje de tendens van zijn pas zien dat Lietse Lies een beetje meer hechter in kennen als de Ebenezer. Dus die zal zijn best van om een beetje op zijn lijn te komen. Toch zal de Ebenezer iets verder trofaat wijzen. Ja, die komt geen les te krijgen van zijn smare wing. Je hebt al een beetje in beeld dat de Engelsman die is wat jaren draait. Die ik een heel beetje leeg te gaan, dus er zal hem iets meer gang aan. Ja, want gedurende de wedstrijd is toch de wien een pietje minder worden. Net voller, maar er is een pietje minder druk. En even voor, ja, we hebben de hele tijd hoe druk, maar maar druk bedoelen we de wien sterkte, hè? Ja, dat de aantal knopen. De voorspelling voor Joet is dat er eigenlijk een constante, jochend 10 knopen staan, maar misschien eens een keer een uitschitter van 11 knopen. Dat is, en dan heet het al wel een hele constante wien. En dat nemen wij de druk. Tussenstand ik dat de Gert hier de wedstrijd heeft verleden. Dus die DNF achter dit non-finish. Dus die zal om een bepaalde reden de wedstrijd verleden hebben. Ja, je ziet toch dat de Lietse Lies steeds in iedere keer een beetje heger kan. Dus die zal hem langzaam boven de Ebenezer uitkniepen. Ja, en dat zal direct wel mutten, want dat ze die finish nog net in die gehoor in kennen, dan moet hem nog een keer draaien. En hij maakt met die draai natuurlijk de ster Dok hem net, of de Ebenezer, excuus, net hinderen. Nee, dan moet er even de Wolf Verdel kunnen komen. En waar Willem Kramer dus zo pas bewust wat heger draait wie om de Lietse Lies vrij te varen, ja, komt hij nou toch langzaam wel in dat gebied van Smarrengebied van de Lietse Lies. Dus dan wordt het steeds dreger om op die lijn te bluwen. Dus hij zal steeds een beetje verder zakken. Dus dan lijkt het dat er misschien straks dan eerst wel weer voor een stuurbordklap kiest. Zodat er daarna in één keer de finish rennen kan. Nou ja, want dat hij te lang hier hing in bloed, dan zou het samen wijzen kennen dat On Heerschop daarvan profiteren kan. Dus je het even, de Engelsman. Hier in PS, die vaart een iets legere koers, maar die had wel, die zal wat meer gang hebben. En inderdaad was de Zuid dat de Ebenezer te volle les van de Lietse Lies krijgt. Ja, dan kan hij zijn tweede plakje ik nog verspelen. Bij de man en vrouw die van de Lietse Lies. En inderdaad was het al zo dat de liep het een beetje minder wien te wijzen. En dus ben geconcentreerd, hè? Ja, dit is nog even spannend voor de hele ploeg. Dit is de laatste 400 meter. Ja, het zit zat deun op elkaar dat die juist het samen doet handen. Ja, dan had je dan in één keer je chinstander die dichtbij je luidt iets heger schenken en die denkt van die krijgt een hele horen vlaag. Ja, dan komt het al wat spanning in zijn ploeg.
Ja, en dat jet ik bij het spul. Hè. Wie giet er het beste mee om? Zoals we juist al zeiden, het is ook een ervaringssport natuurlijk. En voor een debutant is dat dan ja, allegaar nij. Ze hebben natuurlijk nog wel een hele hoop traind met de ploeg. En ze hebben in de voorwedstrijden hebben ze net allegaar vaart, dacht ik. Als je nou op je track en trace gegevens dat de Ebenaar Ezer nou verdraaid is achter de Lietse Lies. Ja, die had er dan toch wat de volle lijst van de Lietse Lies aan. En we zien dat de Lietse Lies, ja, die bloed mooi zelfde koers varen. En die, ja, dan denkt hij toch iets meer om de Engelsman dan om de Ebenezer. Ja, we zien beeld. De Engelsman die is inmiddels ik draait. En ja, dus juist hier de man, ik zou nou dan eens even naar links staan. Hè? Hoe komen we uit? Ja, dit is prachtig hier om te zien. Wie is alleen even van Farutje net naar links? Nee, we hebben bakboord, we hebben voorrang. Op uw eigen. Ja, de Engelsman die komt toch in de buurtje. Ze zullen hem wel verdelgen in. Ja, dan is het een kwestie van Bowie Chins aan te draaien. Ja, ja ben je normaal een beetje ook al vrijvaren om... Hier hebben we de situatie. Ja, want het is natuurlijk de Engelsman die aan zijn bakboord op een finishzone komt. Dus het is inderdaad de Lietse Lies die nou draait. Dus ik maar vlak achter Del. Dus wil jij hier niet draaien? Nee. Tjus, hij heeft bakboord natuurlijk erop. Ja, maar hij mag je net draaien, hè, de Engelsman. Dit is een beetje een vergelijkbare situatie die we in Peri waarom hebben zien tussen Vrouwtje Ozinga en Ulbeswara. Maar we hebben hier een penalty en die is voor de Lietse Lies. Ja, dan moet die een rondje maatje. Dus dan is het toch al een heerschap die hier gelijk rijdt van de umpire. Ja, dan zal waarschijnlijk de Lietse roppen van bakboord en aan een heerschap uitweken wijzen en achter stuurboord er achter Del. En nou, op het moment dat ze er achterlangs ging, is de Lietse Lies draait. En ja, dat mag dan net. Nee, want op het moment dat hij de draai inzet, hij had de draai inzetten op het moment dat Arne Heerskop ja, nog net vrij van hem weer. En als overstargaand skip moet je altijd vrij blijven van alles en iedereen. Je mag niemand hinderen. Dus ik neem aan dat de umpire daarvoor ja, de penalty tak heeft onder Lietse Lies. En als just maar dat in de, nou, wat is het, de 100 meter voor de finish, dat we samen het hele dagklassement op een kop hebben. Want het is de Engelsman van Arne Heerskop die gewoon maar de overwinning ervan trok. En Willem Kramer ziet dat wel de plak dan. Ja, de man van de Engelsman en de vrouw, die binnen inderdaad al hoe bakboord draait en die varen al op de finish aan. Ik denk dat de man hier aan op de wal nog wel even met elkaar praten. Wat hier precies gebeurd is. Hier is het laatste wat nog net toe zijn. Want dat is altijd het lastige, gewoon als je op zo'n skip zit en je beleeft zijn momenten op een bepaalde manier. En wij hebben de luxe dat we hier zitten en we kennen alle Shen. Maar we gaan nou even Shen naar de finish van de Engelsman. Want dit is natuurlijk een hele lekkere overwinning. Hè? Van derde plak uitkomen en dan zo vlak voor de finish hem even pakken. Ja, die ben dan wel blij met mijn eerste plak natuurlijk. Ja, en dan hebben we toch weer dezelfde winnaar. Ja, net helemaal tocht gedurende de wedstrijd, maar ze hebben zeker het laatste rak hun goed hersteld. Ja, super. En dit zal voor de Lietse Lies, nou ja, natuurlijk veel als een verlies. Ondanks dat zielen ze gewoon keurig naar het derde plak. Hier hebben we de Ebenezer.
konden de tonnen net helemaal rennen. Dus die moest nog een liedslagje extra maken om de finish te helpen. En dan worden die tweede. Ze hielden een heel tijd de koppositie in handen. Maar varieert toch nog een mooi tweede plakje daar. En Ja. dan... En waar wij juist direct nog de B-klassen het dient, Mart. Wie dit het heeft voor jou? Tenminste voor u als duo. Ik kom van Minje nog even waarom. Ja, dit weet u voor u. Ja. Dus wij hebben... Het voorprogramma. Het voorprogramma sluit al en we gaan nu naar het voordek waar Maaike zit. Scootje, de Engelsman wint Joet de C-klasse voor 2 keer op Riege al. Joet bij Staren, mooi skipper Orne Heerskop. En hij is mee zitten de broers Siets en Harmen Brouwer. Allereerst Lokweeske nog mooi in mijn SKS-kampioenschap. Dank u wel. Ja. Ben je wel een beetje van mij kwam? Een beetje. We zitten hier al wel weer. Zeker, dat hebben we ook praten. En dat is een doffe dat. Ja, Fris en fruitig. Ja, dat kijk was jij, ja. Supermooi. En we hebben correct je de finish van de C-klasse nog even besjoen. Ja. Dat waard nog aardig spannend, hè? Ja, klopt. Dat we hier mooi mee te zien. Een mooie eerste rang hier op Staren. Ja, dat waard nog helemaal de Lietse Lies en de Engelsman nog helemaal leuk. Ja, de Engelsman die pakte Lietse Lies nog en die kon er achter de stuurbord, die nam zijn verlies. Maar volgens mij draaide de Lietse Lies wat te gauw, hè. Dus ja, die mocht nog net draaien op het moment dat er het wilde. En dat volgens mij moest er een rondje maken. Ze kregen een protest van de umpire. Ja, van de umpire inderdaad. Ja. Wat vind je van zo'n umpire? Want het heeft net in SKS. Ja, dus is het hier voor die gebeuren. Hè. Er is geen discussie mogelijk. Dus eigenlijk is het fantastisch wat dat betreft. Hè. Dus ja, helemaal goed. Ja, precies. Nou, je hebben nou de C-klasse zien. We zullen ze mooi in beeld. Ik gewoon rustig terug finishen. Dus dat is hartstikke mooi voor elke keer niet een shirt. Je zullen dadelijk verslag van de B-klasse. Ja, ja. Ben je hem daar een beetje in thuis? Ja, we hebben binnen 2 weken lang hebben we ons jongen best die om kampioen te worden. Nou, dat is dus leuk natuurlijk, maar ik zei altijd zoiets, we moeten wel even jip in die B-klasse deze week. Dus van de morgen in de auto hebben we dat ik even dingen sta. Dus dat is prima, dat komt helemaal goed. Ja, ja, want je bent wel aardig bekend ik maar de IFKS, hè? En Harmen is nog skipper geweest in de IFKS. Ja, zeker. En Sietse ik. Sorry Sietse. Ja, op de 3 gebroeders ben ik skipper geweest van de Gediek. En nou, die volgen we natuurlijk mijn soort belangstelling. En de jonge Jan vanzelf, die geven we mijn soort belangstelling. Volgen en de oorlogscootjes natuurlijk ik. Ja, heel nieuwsgierig. Nou, Sietse zelf werd op de Breibek. Ja, toen niet het scootje oors, denk ik. Ja, ik weet het even niet meer zo goed. Ja. Maar dat werd toen van Kees Riesenbos, het skip. Ja, klopt. Ja. We hadden ondervinding en superleuk dat wij hier wezen mogen. Ja, ja. Hem favorieten in de B-klasse? Dat hem daar een beetje een idee van waar het favoriet binnen? Nou ja, dat is natuurlijk best snelle scootjes. De jonge Jan, wat Harm Krek al zei, hè. Dat is natuurlijk een mooi skip, maar ik een snel skip. De Utentuus is natuurlijk wel een skip wat potentieel A is. Die woont natuurlijk van een week, of Juster, ik zie ze. Nou, Eger van der Hoek, die had het, van der Hoef, die had ik een prachtig skip, die had ik al in de A zit. Dus ja, dat binnen wel skippen die wat voor in verwachten. Ja, precies. Wat voor waar kunnen we dadelijk verwachten? Want van de morgen waait het redelijk. Ik heb het idee dat het nou weer ietsjes minder wordt. Wat voor wien krijgen we ongeveer, denk je? Nou ja, we hebben nou een traaien staan, hè. Misschien een traaien hebben we nou staan. Ik denk dat dit er wel staan blijft. West-Noordwesten wien. En de wien die komt van 4, dus is hier wat een knobbelige wetterkes, is maar knobbelige zees is het dan. Ja, op zee. Dus je moest altijd om denken, vooral maar wat lichter waar. En dan moest ik even wat oversturen, misschien een paar graden leger. Dus het zei ik nog wel even nog in het verslag. Zeker. Maar ik denk dat dit er wel steen blijft. Prachtig zielwaar vooral. En het zintje erbij, ik heerlijk. Ja, lekker hè? Ja. Zou oors wie het Vliedenweek op staren. Ja, klopt. Ja, maar ja, wie is dat? We zijn met een week verder, dus helemaal prima. Ja, inderdaad. Ja, nou de IFKS dus ben je aardig in thuis. Je zullen dadelijk dus verslag van de B-klasse. Ja, hem de wedstrijd van Juster. Ja, ik denk het net echt mooi kregen. Hè? Nee, dat spuut is echt. We hadden nog wel even nog nooit om de huldiging in Heerenveen uit te slaan. Om dan even de B-klasse te doen. Maar nou, dat hebben we dan maar net in. Maar
Nee, wij eerst net zoveel voor Sjoen. Nee. Dat uit een thuis woon, dat heb ik wel Sjoen. Ja. Luc Elzinga, ken je hem, die skipper ik? Ja, Luc Elzinga ken ik. Ik een heel enthousiaste vent. Ik echt een ambassadeur voor het scootsseizoen, vind ik. Dat een hoop in je eens. En ik maak het scootje voor de jeugd, voor de band, wat wij heel belangrijk vinden. Daar loopt het dwarper ik bij. Dus dat ben ik dingen die ben gewoon heel positief. Voor het scootsseizoen in het algemeen. Dus dat is heel mooi. En dat is ook het mooie van die IFK's. Het zijn al je scootjes die vroeger de vracht vingen, die je gewoon zielen omdat mensen het mooi vinden. Nou, het is prachtig dat het er is, want ooit zien die scootjes misschien nog wel in de hoogovens en nou zielen ze hier prachtig mooi. Machtig mooi dat we nou de wedstrijd mooi zielen. Harmen en Sietse Brouwer, dankjewel voor je vaarbeschorging hier. Want Jimme zullen nou de containers dat we dat dan nemen weer van waar zij het commentaar leveren zullen van de B-klasse. Dadelijk hier dus de B-klasse op Starem. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Troonrijp. www.idema.nl. Het Makkemer scootje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op Varrieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water, van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties, onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind.
Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hegel Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Oké, nou, goedemiddag alweer. Goedemorgen is het trouwens, ja, dat zijn we schakelen. Mijn naam is Hartman Brouwer. Mijn naam is Sietse Brouwer. Hebben ze van de morgen even met je de B-klasse van je verslaan. Nou, dat hopen we mooi soort plezier te doen. En dat komt vast goed, denk ik. En dan hopen we mooi het verhaal en het wedstrijd verslagen, het wedstrijd. Proberen we hem zo vol mogelijk mee te nemen in de wedstrijd. We zitten inmiddels al binnen 4 minuten van de start. Want ik het goed heb nog 12,5 minuten, ik weet het net precies. Maar ik denk het wel, wat denk je zo hard? Ja, klopt precies, inderdaad. Nou, het is hier, ze beginnen zich al wat te positioneren. De skippen die hier varen al wat hoe stuurboord en hoe bakboord bij die lijnen langs om te zien van hey, waar kan ik straks de beste startpositionering krijgen. Nou ja, we zien dat de Eelkje 2 correct omdraaien is. Ik vind dat hij al de startpositie inneemt, maar dat zou samen kunnen. Hier op Staveren, we hebben west-noordwestenwind. De wind komt van oude Medemblik om het samen te zitten. Dus het is belangrijk dat je een beetje dichter op de linie zit dan in het binnenwetter. Want die zee is wat knobbelig en die drukt je heel bot voort. Dus om op die te wijzen is het wel wichtig om ook echt op die linie te zitten. Ik echt, wat Harm zei, is natuurlijk hartstikke belangrijk. Het is net een hele dikke wind. En wind krijg je treien, maar toch zit die zee er. En dan krijg ik wat Harm zei, er moest eigenlijk altijd een beetje wat leger varen in, wat leger zielen in. Iets minder heeg, per graden. Terug het schip op gang te houden. Werd terug je de snelheid wil behouden in het schip. Want op het moment dat je wat te heeg zit, dan gaat gauw de gang uit het schip. Dus dat is wel heel belangrijk. Ja, klopt. Eens even zien. Ja. De treien dwarpen die zit redelijk heeg op de linie. We zitten nou binnen de minuut al, hè, ziet. Ja, binnen een minuut.
Trijdwarpen inderdaad juist goed die en net volgens mij winnen ze te wat dat ik het goed heb. Ja, we winnen juist een beetje net helemaal op de hichte van onze perikelen in Heerenveen. Maar inderdaad, de Trijdwarpen wie juist het tweede liep het nou ook wel mooi heeg voor te komen. Net volgens mij zit ik goed op de linie, ik zit er goed bij. Dan zit ik nog een skip onderin, de Vreunskip zit er, maar Dennis Landman. Maar de B in het zeil, die zit ik helemaal onderin zit die. Ik zie dat de jonge Jan toch wel aardig. Die is er. Zit nog een heel eind van de lijn nou. Ja, klopt. Ja, die zit er net zo lekker. Die zit wat onder een aantal skippen. Dus even zien. Die draait nou voort. Ja, misschien dat ze een stuurbord staat, maar in ziet is dat? Ik denk het wel. Ja, ze zijn voort. Ze zijn voort, we zijn starten. Vreunskip hier al onderin. De Trijdwarpen liet het heel mooi voor te komen daar. Vrij voort, onder hem had er weinig, of haast geen skippen. Dus dat had er een soort rondom gang te maken. En dat word je op deze hobbelige zee. Dat is mooi. Nou, de jonge Jan had net een hele mooie start, maar die kan wel een stuurboord heel mooi voortdraaien. Die gaat echt rond de vrije winning. En het zou goed kunnen dat hij straks misschien wel eens fantastisch bij die bovenboei komt. Dus dat is even een oude watje voor zelf natuurlijk. Dus je toch die staat toch echt wel wat onderin leidt. Dus even zien wie er het beste bij komt. Ja, ik zie toch wel dat die jonge Jan hem heel mooi oppakt, hier stuurboord. Net een beste start, maar jouw stuurboord voordraaien, hij pakt hem hier heel mooi op. Zien hoe dat uitkomt, de Samatien. Ik ben ik wel nieuwsgierig, want ik kan het net heel goed zien wie er helemaal onderin zit. Ja, dat is die Vreunskip, ziet ze, van Dennis Landman. Dennis Landman, ja. Ja, akkoord. Helemaal goed. En dat ik dan zie ja, sure. Dus de skekel komt hier aan, die zit ik redelijk onderin. Van Jelle los. Verwisseling draait, nou zit ik helemaal onderin, die moet denk ik achter alles zelfs zo wat. Ja, die moet achter alles wel, maar ik ken toch ook net heel soort auto aan de verwisseling, dus ik ga achter een stuk of zo'n scootjes del. Dus je dat er uit en thuis ik de stuurbordklap ingang is. Ik mooi vrij wien op dit moment zat de shin. Nou, wat ziet ze krek al zei, je moet zo'n skipper inlitten in deze zeeën heeg varen, dat is natuurlijk wichtig, maar hier op die zo'n maar dat knobbelgewaar, dan mat je hem echt proberen erin te litten. En vanuit die snelheid die je maakt, kun je ook wel wat hichte pakken. Het is maar wat, je moet er wat tussenin varen, qua hichte en qua gang, als het ware. Ryan Wiebe Leenstra, die gaat nou ik hoe stuurbord voort. Maar de GM in het zeil. Leuk verhaal in Sietse. Die jongens hebben wel eens wat maar zielt op Heerenveen zijn nou en ik wel eens. Ja, klopt. Enthousiaste ploeg ik, fantastische jonge ploeg ik. Doe er enorm volle voor. En ja, die volgen we natuurlijk ook maar een soort belangstelling. Zo nieuwsgierig. Ik ben benieuwd. Ik heb het idee dat er een stuurbord een beetje eruit valt. Ik ben benieuwd hoe het aankomt met die schip die onderin staat binnen. Die aan hoe stuurbord draaien. Hoe dat liekt. Ja. Zat het heel het is wat lastig nog natuurlijk, maar ik denk toch dat de jonge Jan en de Utentuus heel mooi voort binnen, ja? Daar zat de shin. De westenwind, ik weet niet wat die doet, maar die liep het die een rondje maakt. Er wat misgong of? Oh ja. Het is een situatie west, hè? Maar de westenwind die maakt het in ieder geval een rondje, een strafrondje zal ik het wel. En ja, dat wil je natuurlijk net. Het is een van de kanshavers, dus ja,
Ja, snel skip. Komt uit de A-waai natuurlijk. Ja. Die jongens hebben het oude skip van Willem Zwager, is het volgens mij. Ja, klopt. En toen Willem Zwager nog in de IFKS-voer. In de IFKS-voer zei dat skip oernam toen Willem skipper water blauw wordt. Even erbij zitten, want de jonge Jan die gaat nou op bakboord voort. Het liep het toch wel. Ja, de vreunskip die beneden staat is te gerren met een skekel en elke 2, die ben ik correct door de wind. Dus het is wel interessant, want een keer goed het eraan uitkomt te zien. Ja, klopt precies. Zo is het, jong. We hebben maar eens even zien hoe dat aast uitkomt. Het in ieder geval was zo dat de jonge Jan de hele tijd de vrije wien, die ben eigenlijk al vanuit de start hebben ze voortklapt, nog onder de line eigenlijk weer een voortklapt op het stuurboord. Ik dacht van tevoren aankomt te zien van nou, als wij op bakboord beginnen dan wordt het er net. En ze hier de vrije, ze hier de rondte, ze zijn voortklapt en nu is het wel even nieuwsgierig om te zien hoe ze eruit komen, want het liep het wel iets beetje dat het een aardig uitzicht was. Ja, klopt precies. Hier zien we de Galambedam met Simon van der Lingen. Dat is ook wel een mooi verhaal. Die belt dus ik wel eens even op van hey, kun je eens even mee met de training en zo. Vorig jaar ben ik al een keer mijn Westerstation in de wedstrijd. Man, het skip helemaal ompakt. Dat is toch wel mooi als het juist. Dat ze respect hebben voor het skip en dat ze hem helemaal netjes en mooi maakt. En dat ik hem gewoon weer voor heel wat jaren behouden wordt. Zulke skip. Dat is toch prachtig. Ja. Dat is heel vol voor te zien. Dat is echt mooi. Ja, misschien jong. De jonge Jan liep het heel mooi voor te wijzen. Ja, echt super. De uit en thuis draait nog ik hoe stuurboord of hoe bakboord voort. En we varen eventjes van Jim, we varen een op een delbaan. Mooi een gate onderin. En we gaan de bovenboei is bakboord om. En dan hebben we een spreader. Dus maar een liedstondje de naast en daar moeten ze dan omheen om het veld natuurlijk te krijgen. En dan komt het goed. Ja, super. Ja. De jonge Jan, prachtig. Zat het op het eerste plak. Uit en thuis er mooi bij. Laat hij nou op een tweede plak. Ja, het ziet er mooi doorheen, de jonge Jan. En mijn Bart Westerhof. Nou, ik had de eer gewoon om ik op dat skip te zien van lang waar. Het is een ideaal winstje voor het skip. Je gedijt er heel goed op. Het is een lust voor het oog. Misschien het mooiste skip. Vind ik persoonlijk wat er is. Het is een skip met een soort historie, fantastische geschiedenis. En ja, dat is een genot om te varen met het skip. En het rintje weer hartstikke mooi. Het ziet er super uit voor de man, ziet ze. Ja, klopt. Ze rennen er mooi uit. Skippen die onderin starten binnen, die op stuurboord voetklap binnen, die hebben toch. Die wien die valt er toch wat uit. En kijk wat Harmens zei, de jonge Jan die heeft een heel prachtig mooi bakboord, pakt hem heeg op. En ja, die liep het toch weer als eerste bij de bovenboei te komen. En maar de uit en thuis in zijn spoor, zo te zien. Ja. Zitten ze er weer goed bij, ziet ze, de uit en thuis ik weer, hè? Ja, prachtig. Ja. En dan ben ik skippen, ja, met alle respect natuurlijk, die eigenlijk ik wil wat voor een verwetje. Ja, je moet natuurlijk altijd nog maar wat doen. Zeker weten. Maar deze beide die liep hier een mooi gatje te hebben. Maar ze zijn weer zien, zeker weten. Kopje komt er mooi uit, ziet ze, hè?
Prachtig, jongen, mooi gezicht. Egel ik wat in, jongens. Egel ik wat. Lijkt me toch wel mooi om eens even te zien die stuurbootskippen bij die bakbootskippen mee te komen. Klopt. Dus even zien. Ja, dit is een mooi beeldje. Dus even zien. Ik denk dat Dennis Landman met het scootje van Blauwhoes er nog wel mooi voor of onderdraaien kan. Ja, dat komt wel goed. Dat komt wel goed. Zie je nou ik dit Jelle los, krijg onder dat hele spul eruit. En nou is het even een ouderwetsje wat Jelle los straks die boeien ook, hè? Want die heeft straks wel een probleem met Blauwe Hoes ik boven hem draait op de boei. Hè, want dan krijgt hij de smarige wind van Blauwe Hoes en dan moeten we nog maar eens even zien als hij dat vol had. Heel misschien maar een opzitter. Ja, net alleen nog van zelfs die smarige wind alleen nog, maar ik het zeetje wat is shit. Druk je ik nog eens een keer klopt. op side en daarom kiest je, klinkt wat gek, maar dat wil je eigenlijk net, maar misschien toch beter de boeien een beetje hoe zielen. Maar die galven zet je toch op een of andere manier toch altijd wat op side. Maar het lijkt erop dat er hem nou nog wel wat helpt. Maar ik denk dat er een beter een beetje in laten kennen op lijst, maar misschien wat omheen steken. Maar dat in ieder geval de gang wat in het skip hadden, zodat manoeuvreerbaar binnen bij een opzitter maatje mutten. Maar ik denk dat dat wel slaagt. Ik denk dat het scootje van Blauw is krek op die het fut is voor hem, voor Jelle Los, om voor de skekel, om goed om die boei te komen. Het zijn maar een opzitter, maar dat denk ik wel lukken. Nou, de Utentus die komt dus een zwaar om die boei heen en die gaat ook om de spreader heen. Dus hij krijgt er nou wel les van. Hij krijgt er nou les van zoiets. Hè? Ja, hij wil hoe Jelle Los, hè? Maar de skekel. Maar de skekel, ja. Nou ja, maar eens even zien. Ik denk wat het oplet. Ja. Nieuwsgierig. Ja, die komt er nog wel heel bot onder te lezen. Als je maar daarom houtwerk en de geek maar de boeien net raadje. Dat is bij de SK's is dat toch oors en maar even mooi shit, dan maak het erop zitten er al. Ja, dit wordt dik opzitter. Dit is wel een vrij extreme opzitter inderdaad. En de geek maar de boeien net raadje. Dat is oors bij de SK's, ja, dan maar even het houtwerk. De zweden net, maar de geek, maar de roenhout, maar de boeien vooruit. Dus dat kun je altijd nog wel eens een beetje helpen, maar in dit geval, pittig op. Er is niks minder dan op een knobbelig zeetje en opzitten te maken, want je weet zo net. Vak met bakhouden, nou, ik denk dat er het oprijdt, broer. Ja. Nee. Zoet knap vinden. Nee. Hij is bakkerauw. Van mij zit hij op betonnen. Ja, zit op betonnen. Ja, en normaal hel je zo'n opzitter echt wel. Ja, want het is alleen nog maar zo'n C wat Harmen crack site, is het gewoon crack even anders. Dus je zal nog een rondje motten. Ik heb de umpire ik op fluitje. Dus dat mat je wel, hè? Dat mat je wel. Ja, dat mat je wel. Eigenlijk van de Hoef die is hier ik. Oh nee, dat komt wel goed. Dat lijkt het wat vertekenend. Nee, die komt er goed doorheen. Maar de drie gebroeders. Ik zijn skip die werk op varen mocht van de Gediek. Maar de Boersma's. Uit de Gediek wij, Hans Boersma, die ik al die messen en geeken maakt van die scootjes. Enorme vakman. Al die messen en geeken, ja, ik weet niet hoe vol is iets, maar hij had zo al eerst wat we maken, denk ik. Ja. Prachtig. Ja, mooi spul. Vakman eerste klas. Ik een heel mooi skip, maar dit waar moet er toch ik wat van. Maar dat lichtere waren, dat skip ik altijd snel west. Ja. Of is dat skip ik altijd snel? Vanzelfs. Nou, dan komt er al een beetje vertekening in. Op de eerste plak de jonge Jan. Tweede de Utentus. Maar Luc Elzinga. Derde de Frunskip. Maar Dennis Landman. Dan de Skekel, maar die moest een rondje maatje. We hebben op vierde plak de trein de Warpen. Dit is juist heel best die. En op het vijfde plak de drie gebroeders. Hier gaat het. Je hebt helemaal goed, ziet ze. Machine zit ze in elkaar. Ja. Situatie hoe er wat vlokt aan boord.
Het lijkt dat ze in elkaar zitten. Ja, oh god, ja. Je dat- zit in elkaar, dit is net oké. Ja, Dat wil je absoluut niet, want nee. je wil gewoon leiden door het Misschien- skip wat op je achterop zit. Maar want- Steven misschien ziet ze daar bij het roer zitten zo wat te skoppen, te zien een opsteker rond. Het is de Ja. eenvoud en de eeltje die Marco in de knoei zitten. Je wordt gewoon omdrukt. Dat wil je absoluut niet. Nee, dit is net de bedoeling. Ik denk dat de eenvoud hier aardig fout zit. Die komt van achteren. Je kan net samen niet op de kont varen in mijn beleving. Maar ik heb de situatie een beetje gemist. Maar ik schat het zijn dat het eenvoud hier een probleem krijgt. Nou, zie je dat de jonge Jan en de Uten Thuis en de Vreunskip al een mooi godsje hebben, zet de shit. Maar die zitten mooi vrij in het Vaderwiense rak al. En het wordt net zo lang, dan is het kruisrak weer in. Ja. En dan is het nieuwsgierig om te zien welke kant dat ze kiezen. Jaren. Maar dat zullen we anders even beleven. Nou, de westenwind die een rondje draaien moest. Ik heb net zien waarom. Maar die sluit nou als laatste om. Ja, die moet zien dat ze naar voren komen. Want die hebben natuurlijk ook de potentie om voor die uit te gaan natuurlijk in de B-klasse. Ja, absoluut. Die geeft voor de winst vanzelf. Ja. Dat is wel duidelijk. Nou, iedereen is nou haast om die spreader heen, behalve de eenvoud en de eeltje, die moeten nog een keer. Maar dan zit iedereen straks in het Vaderwiense rek. Dus ik mooi hè, als we dan Eger van der Hoef zijn skipper even bijpakken die nou op een 5e plakje zielt. Dat scootje had vroeger van lang waar wist ik. Toen wie het de Zwan van Donia. Een echt een mooie boetenverlaatstrik. Een rangskipke. Nou ja, oppakt op een gegeven moment toch Hans Boersma. En zijn broer. En die had skip. Ja, en Arend Wisse En natuurlijk. Arend Wisse, ja zeker weten. En die had toen, ja, dat ik fantastisch mijn ziel in de A-klasse. Ik mij goed maar vat, ik geloof hun best behelle plakje en tweede plakje. Dat is natuurlijk net verkeerd. En ja, deze jongens die er nou op varen, die is ik een hele jonge enthousiaste groep. En ja, altijd mooi om even met die man even te praten en te doen. Hè? Dat is Zeker. altijd enthousiast. Altijd, ja. Super mooi. En dan is het best een lang einde, hè? Is vast voor de wien naar de gate. Dan ben ik aan eens een keer goed welke kant dat ze pakken gaan. Prachtig gezicht trouwens, hè, Harmen, maar dat zinneljacht op die scootjes. Ja, net lopen. Super. Dit is een mooi beeld. Dit is Friesland op zijn mooist. Wij zijn het Goed gewoon te al zien. toen we hierheen kwamen. Hè? Na al die perikelen van oude dagen. Even in de rust op het dieselmar. Maar een hobbelig zeetje, liets windje. Prachtig mooi. En bij de vrouw wel. Ik wil lekker. Ik wil lekker. Nee, flauwekul. Altijd goed. Altijd goed. Ja, mooi. Super. Nou, de eenvoud die zit nevens mij nou ik in het Vaderwiense rak. Wat ik het goed af. Ja. En dan is iedereen in het Vaderwiense rak nou. Ik denk toch dat ze voor de linkerboei gaan, of ik me het anders mis, hè, maar... Dat denk ik. Zeven zien. Het is wel zo dat het wedstrijdveld laat wonen van de Dico van Starum. Voor het publiek is het wat jammer, maar ja, het is maar krek welke keuze dat je maatje natuurlijk. Zie je voor het publiek, wel een beetje vind ik.
Of voor... of voor echt alleen nog de competitie. Maar ja, hier in Starum kun je het zo mooi zien. En is het, vind ik wel een beetje jammer dat ze net iets meer naar de dik zitten. Maar ja, dan aan de andere kant snap ik het ook wel weer. Want dan kun je de baan er krekken wat mooier en wat langer in lezen. Dus ja, het is kiezen tussen het in en het oren. Ja, en het is dus zelfs zo dan... Maar los van dat het wat vier van de diekouw van het dwarpbouw is het wel zo dat het een prachtige baan is die erin loopt. Ja, en dan kunnen meestal op de kant misschien even inschakelen op IFKS TV natuurlijk. Zeker, en vooral omdat wij er nou zitten. Ja, daarom. Wie wil het nou net? Hè? Maar ik denk toch dat ze voor de linkerboei kiezen. Ja, mooi. Die jonge Jan komt hier aan, mooi beeld. Het spul breed uit. Ja, daar komen ze aan. Ja, kom. De loerte gaat er al uit, dus ze gaan zich kleermatchen voor de boeierronding. En dan pakken ze toch de linkerkant en ziet ze richting de dik, richting Starums is maar. Ja, dan zit de Shin is die wel echt gunstiger. Ja. Prachtig, armada van Schippen erachter, gewoon alles mooi breed uit. Fantastisch gezicht, wat ziet ze krijg ik al zei. Ja, maar zien. Nou, dit is koetje porno jongens. Ja, dit is kipke. Porno is dit. Ja, zo mooi. Ik weet niet of het is, maar we hebben het al zijn. Ja, ja dit is, dat is een uniek skip. Prachtig om te zien. Ja. En dan geef het cruiserak weer in en dan wordt het wel interessant straks. Ja, zeker. Hij had al een mooi gotje hier. Ja, zeker. Bad Westerhof, maar die jonge Jan. He, ja, dit is de eerste klap is een Daalderenburg. Maar dat geldt ook voor de Uten thuis en mooi leuke Elzinga. Maar ik van de Frunskip, die doet het ik heel best. Hier heb ik een mooi gotje weer achter hun. Ja, dus, en als je stag, nou ja, die jonge Jan is helemaal bovenin starten. En, nou, hoe stuurboord hè, Veldkom. Ja, hoe stuurboord inderdaad. En dan komt het toch weer bij elkaar hè, bij die eerste bovenboei. Leuk om te zien, hartstikke mooi. Ik heb Luc Elzinga om de boei heen. Ik wil mooi van die man, die doet er een soort om en ik trainen elke wagens te doen. Ik ben er altijd al betierd bij, altijd op het wetter. Luc een enthousiaste peer. Hij zat zelf al, ik moet nog heel veel leren. Ja, we moeten alweer wat leren. Dus alles wat we fout doen, doen we zelf. Nou, dat is ik zo natuurlijk, maar ja. Maar het mooie van Luc is, hij, van die ploeg en van Luc, uit Jensum komen ze. Ze toch ik een hoop voor de jeugd, maar het scootje. Ze beloeken de jeugd erbij en dat is natuurlijk ik voor u scootjesielers. Je luistert ik al je naar belangrijk voor de toekomst van het ziel, voor het scootjesiel. En dat je de jeugd er ook bij beloeken en dat is heel mooi vind ik. En ja, dat zijn dingen dat we net uit het tegen verliezen, want ja, dat bent natuurlijk wel bestaan bloeien. Prachtig dat ze die initiatieven naar je nemen. Zeker weten, zo is het iets. Nou, hier komt het scootje van Blauwhuis. Van mij is het naar het tuigje. Van de niet nader te noemen zeilmakerij. Zeilmakerij, molenaar uit Grauw. Uit Grauw. Nee, prachtig. Het zit er prachtig op natuurlijk, hè, Jirik. Nou, eens even zien hoe het aankomt. Ja, de eerste trein, de leest er een mooi uitziet. Als vierde straks, als vierde straks Egen van de Hoef, van de drie gebroeders. Ja, in het vaderwiese raak je toch een plakje pakt. Ja, de trein de wachten, volgens mij. Ja. Ze zielen wat naar voren. En Gerrit de Vries die er ook mooi bij zit. Snits. Gerrit die ik op basis jongens altijd aan het trainen is op snitsen maar.
prachtig om te zien. Mooi skip ik, die van Egrik van der Hoef. De 3 gebroeders. Bouten bij Van der Werf Boetensverlaat. Nou ja, hier in Drachten, die ziet in Drachten, die scootjebouwer. En maar de Pier Broda en Van der Werf Boetensverlaat, ja, dat zijn toch de mooie skippenbouten, sidemen en altijd. Het is wel leuk om het verschil van die skippen te zien, want als je begelijkt bij een piepster binnen Niesjost, dan is het kreggeloorlog. Al die klinken en plaatjes en dit en dat. Ja. En nou, ik slap het wel om bent. Die wie net zo correct. Nee, maar als dan die boeteverlaat skippen, als er ben hele degelijke, mooie bouwde skippen. Wacht even, hadden we nog de vrije Frisena van Agen Bandstra, die kiest de rechterkant. Misschien ik wel een beetje die hermoeder, dat weet ik niet, want ken ik wijs dat hij wat zien heeft. Dus voor u is hier wel moeilijk te zien. Ja, misschien dat er wat te volle opsluiten ziet. Ja, het wordt een mooi vrije wien over zelf. Ja, dat is natuurlijk een ding wat zeker is. Het wordt een vrije wien en dat is ook wat würdig, absoluut. Absoluut. En we zien dat de westenwind, die in principe als laatste starten is, even in geval als laatste bij de bovenboei, komt dat die er ik weer een beetje aansluiting heeft bij het groepje van de midden, achteron de midden ongeveer. Ja, klopt. Dus die heeft dan een heel soort win, Nick. Ja, die heeft dan wel een soort win. Ja. Het is maar krek, want ze komen hier wel 3, 4 dik aan om die boeien heen. En wat ze ook gunnen en wat ze komen wat er rond te jouwen. Ja, want en misschien dat er dan een gotje komt. Ja, het geldt eigenlijk ik voor de Galambadam, die ik heel meer voort wie. Ja, heel meer voort. En die komen er nou ook weer bij, dus dat is mooi. Hè? Dat heb je toch in het Vaderwiense raak. Ja, skippen, de wien komt van achteren. Dus je kent misschien eens even niet een aandekken of wat dan ik maak. Dus ja, dat is altijd wel weer. Jij altijd wel weer kans om er weer bij te komen. Nou ja, dat zie je nou gebeuren. En de Gijp krijg weer in je fut. Van mij wie dat de Galambadam. Die pakte ik de rechter. Ja, die pakte ik de rechterboei. Die gaat hier tussen bij. Oh nee, dat weer los. Los wie dat. Ja, maar daarboven zit, maar het witte tuur, er zit de Galambadam. Ik denk dat het er bij tussen kan, maar dat gaat niet van mij niet gebeuren. Volgens mij gaat hij er boven langs. God, die gaat boven de boei langs. Ja, dus die zal nog een keer rondje moeten. Ik snap dat dan net, hè? Dat je dan net even, wat je nou even nou. Krijg wat hard massage, je kan dan best maar even nou wat je verlies even nemen op dat moment. En dan wat nou verlies je volle meer bij zijn manoeuvre. Soms kun je je rug wel nemen. Ja, oh ja, kom maar. Dan krijgen we even iets moois in beeld. Ziet ze? Dat is de uitslag van Staren bij de C-klasse. Die willen we even mooi meenemen. Nou, nummer 1 is het eerste plakje pakt. Echt in de slotfase op de finish pakte de Engelsman aan Heerschop het eerste plakje. Tweede, ik heel mooi zield, de Ebenhezer, Dokkum van Willem Kramer. De Lietselie Stredde, maar Jochem Tadema. Vierde, de Vrije Vogel, maar Eus Nieuwenhuis. De Breibek, maar Jeroen Sietema uit Warkum, het vijfde. De Iertswel, Sieberen van der Velde, het zesde. Het Zwarte Wief van Johan van Aas, het Zande. En de twee gebroeders uit Top en terwijl Jan Overwiek, het achtste. En ik geef het terug naar de tweede pagina, de Lonneke, Monique de Jong. Die wordt nog de drie jaren. Maar Thomas de Boer uit Enkhuizen, wat zien je de Singelier, Sjoerd Keizer, al de takkomst, met Sander Meter, het tolfde, het Woordwief Willem Postmatretje, de Tijefte Egbert Mulder, 14, 15 de Alen, maar Harry Heidsma. En de Gerritjes met Dick Bergheimer, het 16e. En ik geloof dat hij Santje-punten had omdat hij vroegtijdig de wedstrijd verlitten had. Ja, je ziet de situatie nog even. Ja, klopt.
Even bij de bovenboei met de eenvoud en de eeltje. Maar ja. Ik zie inmiddels ik alweer volgens mij dat de jonge Jan alweer op bakboord futgong is aan een schofke. Nou, ik even trek en trace net koert, maar die komt straks vast alweer. Daar wie er alweer. Ja, zie je. Wat een techniek, jongens. Hè? Prachtig. Mooi om te zien. Ja, nou, de jonge Jan, en dat is wel interessant, want de jonge Jan die is wat jij er klapt hoe bakboord aan de U en thuis, en de thuis laat het er wat heger en dan is het aan, maar even zien hoe die wien zich gedragen gaat. En de jonge Jan laat een beetje, laat wel redelijk koers boeien, maar als er weer uitvalt, dan laat er al een heel stuk onder. Dus meteen eens even zien hoe dit uitkomt bij die bovenboei. Dat is van een keer straks. Ja. Hier zien we de jonge Jan mooi in beeld. Mooi shot van boven nou. Het liep het nog krek. Ja, en dit is een mooi beeld. Het liep het toch krek dat de jonge Jan hem aardig oppakt. Ja. Dus ik denk haast dat hij de boei misschien wel omkent. Maar ja, dat is krek, ik zei, dat is krek hoe het aankomt, hè, want vlaag kunnen ze even hingen bloeien en dan kunnen de examen weer uitvallen. Dus, en de utentuus is het vierde shield en die kan iets meer gang dan als een boeit daar. Dus ja, we moeten maar even zien hoe dit uitkomt. Maar ik denk dat de jonge Jan dat wel goed komt. Denk je net Harmen? Ja, denk ik. Ik denk dat man kom je hier waai heen, dus je weet wel hoe die zit even mij. Hoe er niet meer uit, hè? Hoe er niet meer uit. Nou, ze pakken hem hartstikke mooi op. Had ze hem helly, hij is geen meter te 4 shield. Nee. Dus je dat de utentuus iets verder shield had, die bouwt wat marge in. En waarschijnlijk krijg ik al in het begin van de wedstrijd dat die C die toch wat voordrukt, dus misschien dat het daarom iets verder vaart shield zo goed kennen. Ja, net onverstandig. Net onverstandig natuurlijk. Nee. Maar de just wil dat er hem hier heel mooi oppakt. De jonge Jan. Ja. En dan heb ik je meter te 4 shield denk ik. Dan heb ik je meter 4 shield, dan had het goed bezoen. Helemaal top. Ja. Nou, de Vrije Friesene die is inmiddels ook alweer een skofkoer stuurboord, maar die liep het midden net heel erg bijzonder. Die kan toch echt wel de volle betere klap te wezen. Ze is met de linkerboei. Een lange stuurboordslag en een lange bakboordslag. Ja, dat ziet er gewoon hartstikke goed uit bij de jonge Jan. Die heb ik gewoon gemeten te 4 shield. En, die kan nou mooi weer als eerste de boeironde. En hier komt uit de tuuzon. Ja, prachtig. Plakje. Het zieltje is zo mooi als ziet ze. Wat is nou zo mooi om op Staveren te zien zitten? Want dat kun je ook heel mooi vertellen. Nou ja, dat is ten eerste het heel jammer dat we dit hier net op Staren zielt hebben, maar de SK's dan. Hè. Maar het mooie van Staren is gewoon, kist je zwart stekken, als het een mooi windje is, kist het schip erin letten. Je moet dus even iets oversturen. Ja, ik denk, je kan je gewoon je skip optimaal benutten, vind ik. En het is wel, elke skipper die vaart weer oors. De ene die wil altijd wat meer kniepen, de oren letten wat meer in. Maar als zo'n skipper is die zijn skip wat te volle kniepen let vaak, dan is het probleem. Want dan moest je wel, dan moest je sturen hier eigenlijk wat onpassen. En ja, dat is wel echt een must. Want op het moment dat je er net over, dat begin ik even over hier,
ja, dan rest eigenlijk wat achter de feiten om wat dat betreft. En, maar deze man die doet dat hartstikke best. Ja, ze komen nu ook wel weg om de spreader heen haast in het bovenboeihuis on. Ze gaan om een spreader. Ik kan mooi wat gang meenemen naar die spreader daar. Ze liet hem goed accelereren, zat te zien. En ze toch denk ik, het gastje toch wat groter maken, je ziet ze op dit moment. Parkeer ik mooi er rond om die boei weer goed aan te snijden is, dat je naast de boei weer voor de nieuwe koers liggen. Dus alles mooi pakken. Ja, dit is een goed ding. Het is wel leuk om te vertellen. Het schip komt uit is het Boutkoch Sietsema in 1911 of 1912, ik weet het even net meer. Maar het is een prachtig verhaal. Hilde Talsma, de vrouw van Jelle Talsma, die het schip in bezit hadden, die had eigenlijk een heel mooi boek geschreven. En het had ook het goed heeft. Tot onder oorlog het jacht iets. Ik altijd mijn wedstrijden meedien, want Sietse Sietema mocht heel graag wedstrijd varen in die tijd. En die had toen tot onder oorlog, ik geloof wat 10.000 gewonnen om prijzen te mogen. Dat is het schip wat het meeste prijzen gewonnen had. En de liedse anekdote is gewoon leuk om te vertellen, even de geschiedenis erbij pakken. Want ja, het draait natuurlijk een geschiedenis van die skippen, maar daar was bang van. Elk schip had zijn verhaal natuurlijk. Maar zo zitten er nog wel meer verhaaltjes komen van oorlogsschepen, denk ik. Dat denk ik wel, ja. Ja, de Uten Thuis komt nou met bovenboei en de spreader heen, dus die pakt heel mooi de tweede plak op. Nou ja, dan zitten ze er toch heel mooi bij en dan lezen ze mooi op koers. Eerste plakje juster, nou tweede. De wedstrijd is nog lang, maar ja, dit was hartstikke goed. Ja. Fantastisch. Prima, ja. Blauwhuis, het Shin komt de strijder erom. Tussen is Greg Gijpt. Ja. En dan hebben we daar samen met die eigenlijk van de Hoef was als vierde heest waarschijnlijk. Ja, die gaat achter Blauwhuisdeel en die pakt hem nou ik op naar de boei hoe bakboord. En dan zit hij op een heel mooi vierde plak samen met die, volgens mij. Er zit hier inderdaad ook wat godsjes tussen ziet. Is dat? Ja, het is wat de beelden wat besjorren, hè? Ja, klopt. Ik denk dat er in de rangschikking bij de benedenboei net zo heel veel verloren is. Nee. Maar de godsjes zijn wat groter worden inderdaad. Ja, dat is ook wel logisch natuurlijk. En je krijgt wat les van oren. Hè? Ja, de vasten hebben toch altijd wat meer de vrije wieken. Zeker. Nou, we zien dat de skekel naar Jelle los. Kijk wat er de wingong is. Ik denk ik net uit wilde. Nee, dat is ik het Jermoeren. Je ziet onder al die onderwijsschepen die we sturen naar de kant, naar de walgong, volgens mij. Zie ik het toch de vrijheid, probeert hij toch wat op te zieken. Ja, als het op een gegeven moment in de rak drijf jou keer draaien, maar dat is vaak net uit wilde, broer. Nee, zeker net op zo'n zeetje weer. En dan, dan luister. Dan moest al een gangje hebben om te draaien, want anders lastig stil. En als je dat dan voor jou een keer hebben, neem maar wat. Ja, hoe zit dat zietje? Want een van die hard altijd leert van dan moest eigenlijk naar de derde golf of samen moest draaien. Hier had het waardje op staveren in die. Hoe zit dat zietje? Kun je er even wat op vertellen? Nou, die derde golf is altijd, we zitten ritme in de golven. Ja, en de derde golf, dat is 1, 2, 3. Je hebt op zich wel, hè? Ja, ja. Maar de derde golf is altijd vlak. En daar moesten je dan in draaien. En nog steeds, hè? Ja, nog steeds. Ja. En dat klopt precies. Dan heb je eigenlijk altijd de minste weerstand, zeg maar, mooi door de wing in. Ja. Ja. Nou, dan komt
Enne de Vries, maar de tweede wagen komt er gewoon een Daver in. Zo Klaas Jans moet zeggen. Als vijfde. Nou, juist er een mooi tweede plak zit er dus goed bij. En die zit echt voor de, dus ik wil één van de kans hebben ze tinken wij. Ik een skip met altijd in de A-klasse Sielt het vanzelfs. Of Walter de Vries nevens mij zit ze. Klopt, van Sleert. Ja, die zielde er mij. Ja, van Sleert. Ik ben nevens mij een vrij jonge ploeg enthousiast. En dat is toch hartstikke goed mij hier in deze B-klasse. Juster vanzelfs en ja, Joert dan ik weer toch redelijk goed, ja. Hartstikke best. Ik mis de verwisseling eigenlijk een beetje hier in dit verhaal. Fietje in het plakje, maar ik zie hem hier even net tussen. Ik heb het helemaal mis, hè, maar... Dan komt Gerrit de Vries op de sexte plak. Ik een enthousiasteling is dat. Mooi. Ja. Uiteindelijk ben we dat al eerder, hè? Ja, klopt. Maar ja, prachtig. Maar ik een jongen die leert. Die is op een gegeven moment ik begonnen en steeds een stapje beter, steeds een stapje verder. Natuurlijk voor zijn height gewoon aan. Ja. Ja, hartstikke mooi. Ik een echte IFK's man. Zeker weten. En een liefhebber. Een liefhebber, ja. Eerste klas. Even shit. Nou, was Sander de Vrije Frisena. Komt er ontzettend nevens mij of ik ben helemaal gek. Dat ken ik. Valt er wat aan. Mooi. Leuk dat het publiek die shit op de kant. Ja. Shot even. Ik denk net dat ze dat op televisie showen, maar goed. Verwisseling komt er nou omheen, is iets. Ja, die had toch die had echt een mooie raakstiel, broer. Super. Ja. Ja, die is zo'n fietje, bij de benedenboei is hij naar Santa Shield, dus die heeft een goede klapper maken. Ja, netjes. Netjes. En dan we dan zeggen in de achterlijn hebben met de eenvoud en de Eeltje 2 zitten. En de Eeltje 2 heeft toch wel heel erg les van die actie, want die stiet er best wel mooi bij. En nou zit ze wat achteraan en ze lezen al onder al die orenskippen hoe bakboord. Dus daar heb ik een bult les van. Dus, en ze kunnen aardig hier opsteken, maar ze hebben wel les van die orenskippen. Ik denk wel dat ze het hele kennen, maar ja, de wien hoeft maar een beetje te draaien en dan ben je weer bakkerauw wat dat betreft. Maar als ik zeg hoe de kalm, even zien welke is dat? De dageraad. Ja. Van Rijnwiebel Eenstra. Ja, de dageraad hoe die hier om de boei komt. Die gaat je maar opzitten, komt de boei in. Nou, die had genoeg gong waarschijnlijk. Ja, die komt wel, die komt echt van mijn gong en die komt nog vrij heeg opsteken. Dus ja. Ik denk wel dat het dan helpt. Maar ja, dat komt goed. We willen eigenlijk net in die positie zitten. Nee. Doe maar. Als eeltje zijnde. Nou, dan komt Jelle los met een skekel. Ik nog hoe de stuurboot aan die. De vorige route vanuit de stad waar je op de bovenboei zit net. Wie wel heel mooi voort uit de stad waar, zoals vierde erbij komen, maar ja, toch op de boei helaas en dan zit je achteraan. De pannenkoekbakje. Ja. Er zijn allemaal wat trots hier, denk ik. Even zien in het vader wie ze raken, want dat zit ook al wel aardig op naar de benedenboei daar. Die jonge Jan, iedereen even mij haast al weg. Ik zal wel even zien aan de voorkant van het vader wie ze raken, want
hoe dat eruit ziet. Ja, shit, daar ben je wel. Ja, daar ben je wel. Ja, het gotje van de jonge Jan, die bloed mooi, consolideren mooi, de germ eruit en thuis. En de trein dwarp en de trein broeders die zitten een beetje. Ja, een beetje heen. Mooi, de vriendschap van Blauwe Huis net even hier. En ik denk dat het redelijk dicht bij elkaar komt, zat de shit. Ja, ja. Trek en trace. Ja, dan had hij straks eens even zien hoe dat uitkomt bij de boei. Het kan wel weer eens even interessant worden. Ja, zeker weten. Nou, dat is juist dat Bad Westerhof maar de jonge Jan toch wel een gotje maken had hier. Hè? Vak zit ik mooi vol. Ja. Er mooi breed uit. Dus je zegt dat de wien echt van boven komt, hè, bij ze. Ja. Dus ik denk al wel dat ze voor de linker boei gaan. Ja. En wat in mijn optiek, en ik denk in Harms in optiek, de beste keuze Wijzemand is op dit moment. Om de linkerkant te pakken van de baan. Jongens maatjes zich al wel kleer van een mooie boeironding. Nou, dat kennen ze wel. De fakkeloer gaat er al uit. Ja, en als je staat Eelkje 12, volgens mij, ik weer even, moet toch een klap komen heen, die helpt aan de boei net. Ja, die moet heel model aan voor... En dat ben van die dingen, dat is zo frustrerend. Je kunt helemaal wel in 12 skoppen. maar dan zit alles in. Maar soms moet je hem even slikken en wegtronjen, want ja, je kan net in de dream heen vloer. Altijd vechten om vooruit te komen. Maar het zit even, dat het even in mij zit is wat duidelijk. Bij de man van de Eelkje 12. De jonge Jan gaat nou om de boei heen. Is juist het, hè. Mooi die vak rustig, gewoon net te gek. Mooi dit lichtere koeltje, alles in alle rust. Zwitter mooi op jipte in. Scoort netjes om. En rust aan boord, hè? Rust aan boord. Dat is wat je wil. Je kan zijn schip boot in oerziel brengen en dat is gewoon echt. Krijg wat harde site, bewaar je de rust remake en dan het schip zien werk wel letten. Ze huk mogelijk varen letten, maar dit waar. Prachtig. Absoluut. Dan komt straks de Ventus, die pakt ik de linkerkant. Die gaat mooi achter de jonge Jan om. Ja. Is eigenlijk in een potentieel A-skip in Sietse. Ja, zeker, zeker. Ja, Henk Rechts die had er heel goed marcheeld in Jeren Verlien. Maar ja, Florian Zwart natuurlijk ik. Absoluut, ja die ik. Ja, die had natuurlijk hartstikke best marcheeld, dus ja. En ze zitten er goed bij. Nou ja, wat ik zei is in het begin hè, en die ploeg mooi je gaat het wat een beetje roeger als het spul onloeken. Ja. Het is prima natuurlijk, maar het ken ik wat subtieler al hier. Ja. Dan maak je accelereer je misschien krijgt hij wat beter. Ik ben van je liedse dingetjes. We nemen dat mooi wat boothandeling. Frieswet. Boothandeling. Mooi Frieswet boothandeling. Dit wordt leuk jongens. Blauwhoes, Dennis Landman die hier een mooi gotje achter zich. Maar ja, toch een mooie vaderwieserakje. Shield denk ik toch eigen van de Hoef, maar de Rijkenbroeders van de Gediek. En dat wordt leuk. Mooi boord aan boord bij elkaar. Ze pakken beide denk ik voor de linkerkant van het veld. Dus de linkerboei richting Starenta. Ik zie nou ik dat Eger
de 3 gebroeders zien Loert er al uit het. Zeker, ja. Verstandig, want het blauwe huis nog net en die kan dan het kantje nog even mooi pakken. Zodat hij er wat over in rent. En dan heb je gewoon kunnen afronden om die boeironding goed in te zetten. Nee, we zeggen dat krijgt jij in de wedstrijd, dat de Galambadam die dat net, die wie wat te gretig, en die worden dan bij tussen, dan ben je op een gegeven moment passagier, want je staat het in je rug. Staat het in je rug, nee, klopt. Dat is heel moeilijk. Maar Blauwhuis kan toch nog mooi dat derde plakje mooi verdedigen. Zeker, dat is nog een leuk duel denk ik. Jij ziet ze? Ja, dat denk ik ook wel, ja. En, maar daarachter ik, hè. Ja, zeker. Traait Warp en Gerrit de Vries. En misschien die hebben een mooi godshake waar achter wat er weer achterom komt. Ja. Dus dat zijn mooie 1-op-1 duels. Ik ken het weer het volgende kruisraak. Dus het is ook wel weer nieuwsgierig om te zien straks hoe dat zich ontwikkelt bij de bovenboei. Hè? Benijd. Bij ons zit een beetje twee groepjes. We hebben wat een vooraan en een... dus je stelt dat de vooraan die had altijd wat in die kind altijd wat vrije zielen en de goede klappen, de iets betere klap, altijd een iets ziekje. Dat is toch wat makkelijker. Als je wat achterin zit, dan wil je toch altijd een iets beetje zielt. Nou en dan ging je van Jermoeder wel eens even een keer ree overstag. en dan waar je eigenlijk net willen, maar om de vrije wind te houden wil. En dan het is vaak net altijd even gunstig, maar daardoor is het denk ik wel iets beetje zo dat het spel nog wat uit elkaar loopt. Ja, ik ben van benieuwd hoe het komt met Blauwhoers en de Gediek, hoe dat komt, want ik toch dat eigenlijk van de Hoef ietsjes hoger goeien, maar de Traige broeders, zat er in. Ja, het lijkt mij wel mooi om daar even naar te zien. Dat het kind, beetje, maar... Zo'n betrekkend trace in zit hij aardig in je lijn wat dat betreft. Ja, klopt. Maar we kunnen straks al die mooie beginnen. Nieuwsgierig. En hetzelfde geldt eigenlijk voor de Traait Warp en Gerrit de Vries. Absoluut, ja. Dus er wordt dat de Traait Warp daar wel aardig meters lezen lid. Bij die boeironding, ja. Even zien. Nou, dat valt misschien ook wel wat daar. Die wien is gewoon... De jonge Jan draait weer op bij de diek bestaren, dus die gaat weer richting de boei en waarschijnlijk waarschijnlijk kinderen mee gewoon, dus dat geven we zien. En de finish luidt er op dit moment ik in. Dus dat wordt nog wel leuk. Traige broeders, dus hoe startgang, hoe bakboord. Nou, dan heeft de Traige broeders toch wat te volle les van de vreunskip. Misschien ik wel, ja. Dat zou kennen. Met aanstem zien hoe dat dan weer uitkomt. Misschien dat ze een tussenklap kan maken, kan ik niet zo voorstellen. Maar om daar even onderuit te komen. Want die shield dan hoe bakboord op dat hele groep kou voor de Wiense skippen. Hij laat natuurlijk wel op bakboord, alleen nog het is net ideaal. Nee, klopt, maar misschien dat er op die lijn wel weer, hoe sta je? Ja, even een hechte klapje, dat zoek kennen, maar dat zien we straks. En dan in ieder geval in de aanval, het een gatje achter hem, dus hij kan wat weegje. Hij kan wat weegje. Ja, klopt. Ik denk ik dat ze de finish erin line hebben vanwege dat de wien heel bot aan het draaien is. Maar ja, we zitten aan Shin. Draai het warm, get ik rij.
veel te bijluid nou. Ja. Ja, komt goed. Ah, die jonge Jan, dus een prachtig beeld. Die had hem hartstikke mooi volgens mij. Ja, dat liep het hartstikke goed. Liep het zat nou is ik de finish in één keer rond te zien. Ja, klopt. Maar we zullen het aanzien. De eigen broeder zet nog steeds terug hoe die bak moet klappen in. En die zal correct maken, hè. Liek het een beetje van het spel waterziel. Ja, dat liek het ik wat vertekenend misschien in Sietse. Dat zou heel goed kennen zelfs. Ja. Ja, zie je, hier hebben we de jonge Jan in beeld. Hij komt alweer op iets aan. Zit je mooi in het zwit hakje en staat de Shen, gaat hij nou een hele mooie overwinning kast iets dat zat er ook hier. Ja, ja, ja. Ja, het liep wel dat de 3 gebroeders echt een hele oude vallen met. Ja, klopt. En dan net best. Maar dan ging ik een beetje van de track en trace, net van de beeld. Maar zo liep het. Want daarbovenin, aan de bovenkant van het veld, daar hoe bakboord hij hem echt wel wat beter. Ja. Ja, het is hem daar wat minder hen nou, en dan zoen je ze dat hij straks weer wat beter wordt, hoe stuurboord. Dus dat is dan wel weer gunstig, maar dat zullen we eens even zien. De vreunskip nou ik bij de dik, die get ik hoe stag, of die get ik door de wien, hoe bakboord. Zullen we eens even zien hoe dat uitkomt. En de 3 gebroeders, want zetten Shin get nou. Of die pakt hem wel wat tegen hem. Nee, die get ik door de wien, de 3 gebroeders. De jaren maar de trein, de warpen. Ja. En die varen we richting de dik zit. Ah, en dan vind ik toch, en misschien dat ik het mis heb, dan vind ik toch wel dat de 3 gebroeders denk ik net de juiste keuze maken het om Safir terug te zetten. Want het lijkt erop dat Gerrit de Vries hoe bakboord hem er hartstikke prima had. Maar die net alleen nog die pak je de trein de warp en ik zat er in. Dus die keert van een in ieder geval van een zesde naar een vierde plakje. Zesde naar een vijfde plakje. En dan moeten we even zien hoe het met de 3 gebroeders uitkomt. Maar het lijkt erop dat hij daar ik voor delken in op bakboord. En dan gaat Gerrit de Vries, die slaat je een hele mooie slag. Ja. Nou, van een zesde naar een vierde plakje. Altijd treft. Altijd treft. Had in ieder geval de trein de warm te pakken. Ja. Dat zit aardig achterdel. Het zit aardig op, dan is de jonge Jan bij de finish. Ze zien alles even achterom bij de vak. Gaat het gebeuren? Ja. Mooi zield, mooi gatje maken. Ik precies zien waar je dit mooie lichte waar, dat draait het schip goed op. Dan is het een beest. Zie je zo'n mooie rust aan boord. Gert de Vries draait mij met het rijden warm. Het lijkt je moeite te kosten om het schip te sturen bij de jongens van de jonge Jan. Dus ja, dat zit wel snor. Dat is wat je wil in Sietse. Dat is wat je wil. Je wil net een volle sturen. Op het moment dat je dat wil hebben, dat je een soort sturen, is het schip in onbalans. En dat wil je absoluut niet, want dat remt alleen nog maar sturen. Ja, je wil eigenlijk gewoon dat het schip op het moment dat je het roer los wordt, dat hij rug terug gaat en dat hij een vlaagje, niet het vlaagje erin komt, dat hij wat klimt. En dan kun je hem zelf met de vak wat onderlopen, zijn koers bepaalt. Ja, dat is het allermooist. Dat is genieten als dat zij is.
Maar eens even zien, want we ben hier vlak bij de finish. Hier, en de jonge Jan die, die liet het je prachtig mooi als eerste over de finish te komen. Met 2-3 skipslengtes, dan is er dus iets. Ja. Dan had er het zijn eerste die-overwinning te pakken. Of er met een ko uit de lof vallen. Maar dat denk ik net. Nou, een ko uit de lof vallen, ja. Nou, daar gaat hij. Ze juichen al een beetje, denk ik. Ze rammen al even op die harde roef om. Prachtig. Ja, prachtig. Zo, Luca, er scoort nog wel iets beetje, jongen. Voor de show. Voor de show. Voor de beeld. Voor de beeld. Nou, hartstikke mooi. Prachtige overwinning voor de man en de vrouw hier. Hey, en Bim Wisse. Super, hè? Altijd mooi, de bleedschip. Prachtig. Mooi gevoel om eerst te worden. Ja. Lang lien trouwens. Lang lien, ja. Grapje. Oh. Nou, nu thuis komt je dus het doen en is het wel nieuwsgierig om te zien. Want het lijkt toch dat de 3 gebroeders toch wat hoger oppakt het. En ja, dat die... maar dat betekent misschien ik wat, hè, dat die aan hoe de wing gaat en ik, nou ja, als vierde weer aansluiten kan bij de Vreunskip. Dan hebben we de Uten thuis, hè. Die gaat hier, zielt je hartstikke mooi naar het tweede plakje daar. Ja. Dan hebben ze nou een eerste en een tweede plakje bezield. Dan is zo'n kop van het klassement. En dan doen ze dit keer hartstikke goed. Ja. Super dingen. Nou, zo krijg ik al, ze trainen er een soort voor. Elke waasje is op een snitse mat te vinden. Dus, mooi voor de man. Hartstikke goede dingen. Die komen zo meteen binnen en dan maken we straks even zien dat de Vreunskip, die luidt nog op het derde plakje, maar hij valt er helemaal uit bij de Vreunskip staat te zien. Op de track and trace. Dus ik denk net dat hij de boei zomaar in één keer helje kan. Dus dat is wel een beetje vervelend. Maar ja, dat klopt, ja. En dan komt er op stuurboot op die boei, hoor. Dan zou ik ervoor kiezen om misschien nog een keer op Tieter erin te gaan om de rode groepkaanstap te vangen. Door de bakboord komt. Maar Ja. misschien zei het oors dat ze dat wel zitten. Zeker. We pakken even de finish maar van de thuis iets. Ja, sorry. Ja. Nee, helemaal niks, maar dan pakken we zo meteen die Oreman er even op. Ja, prima. Die gaat hartstikke mooi. En de ridder, hè. Ja, tweede plak voor de thuis. Goede dingen. Zit er mooi bij. En door naar morgen. De adviseur achterop, die zit alleen met de camera. Van Jimmy, wat steen jongens. Nee, maar hartstikke mooi. Prachtig. Super toch? Kijk wat ze zei, ze binnen er ook maar bezig, Ja. altijd maar bezig, enthousiast, het is helemaal goed. Mooi tweede plakje weer voor die man. Nou juist er een eerste plakje, dus dat gaat heel best. Dit is top. Nou, het derde plakje, ja, ik ben benieuwd hoe dit komt. De Vreunskip ligt hem toch wel een beetje op te pakken, daar. Misschien dat de wien wel een beetje rommelt voor ze. Dat op zich positief is zo voor ze. Ja. Nee, maar ja, we gaan het meemaken. Ze hebben in ieder geval geen skippen boven hun wel les van hij. Op dit moment net, nee. En dat is wel mooi. Ja. Daar hebben ze in beeld. Ja, hier hebben ze de Vreunskip. Ben ik dan wel benieuwd hoe... Hij valt er nog een beetje uit, heb ik ja, het idee. klopt. Het is net optimaal. Nee. Ze. Ja, best. Als je, dit is altijd een zenuwachtig cadeau. Ja, jongen. Ja, als je daar boven in beelden komt, de drie broeders ik om zetten. Ja.
Hij krijgt hem, hij Ja, pakt hij hem nou wel pakt mooi hem wel op. wat zie op, je. ja. Het kan ik zo heen weggaan. Het is altijd kappen bij, hè. Vanuit die gong waar de hichten wat pakken. Hartstikke belangrijk. Nee, nou, dat komt eraan. Ja, dit komt Ah, goed. dit komt wel goed. Dit komt goed, Hartstikke ziet ze. best. Dit komt goed, ziet ze. Ja. Voor de man. Ja. Dat hier wij ik, hè, naar de finish stap snits. Ja. Toen neukte die Wiener ik helemaal uit. Ja. Toen dachten we hier het scenario van 2018 een beetje in de kop. Ja. Maar goed. Dat kan allemaal heel goed vanzelf. Net niet, net wel. Net niet, net wel, ja. Prachtig. Nou, ik word verstreden deze man. Ja, prachtig. Mooi te redden plak. En het is nevens, ik denk dat ze dit ook wel even broeken koen. Nou Juster, want Juster waren ze 12e. Dus, en dit skippen toch ik in de A-klasse wel vat, hè, ziet ze. Dus die maak ik wel, ja, een beetje, Ja, net zo lang wat is dat? Net zo lang liep ik nog. Nee, hè. klopt precies. Dus je er even naar. Zeker, en dit is mooi. Het is mooi dat ze nou het redden plak bezielen. Mooi stadje. En nou, dat is zeker juist weer aan boord. Hoppa. Prachtig. Mooi. Nou, ik denk dat we nou waarom je naar Mike, hè? Mike en Johan van der Meul. Dus we hopen dat je hem het leuk vond. En, wij zijn er morgen in ieder geval weg. Morgen, hè? Wij vonden het leuk, is een vuurdoop. Scootje, de jonge Jan, mooi skipper Bart Westerhof, wint Hewitt de B-klasse dus. En het commentaar kwam van Sietse en Harmen Brouwer. De finale die zag je gewoon nog bij u in beeld. De rest van de hele finish die komt er nog oehinnen. Dus dat is mooi om mooi te zien. Ondertussen zit de volgende commentator hier alweer bij me. Johan van der Meulen. Dus is weer het commentaar leveren van de Lietse A. Hoe voelt het, Juster? Ja, mooi om te zien. Prachtige wedstrijd. Toch wel iemand die er behoorlijk uitrent. Dus we zullen zien dat Jelle Talsma van de Zwanneblom, want daar doe ik natuurlijk op dat hij dat goed werd doet. Maar vlak de rest ik net uit. We zullen hier achter u al inzielen. Lietse Famke, Avontuur, Joost Terpstra. Die zit er aardig bij, Juster. Dus ik had er wel zin in. Ja, leuk. Horen Wien als Juster? Horen wedstrijd misschien verwachting ervan? Ja, de Wien is echt duidelijk wat minder. En het is juist nou ook in de B-klasse. Het is juist heel duidelijk dat ze de kant van de dik op ziek, van het strand bij Starum. En ik denk dat dat wat te krijgen heeft, maar dat het wat lukt bij de wal. Dat het wat opwarmt, dat de krek wat meer wiest heeft. Wielst juist erin op hielpen, dat de krek was om weer eigenlijk. Zoals alle skippen richting de slag, richting de dikmeidje. Dus eens wie daar wat ziet er net al te volle meer in. Maar goed, de omstandigheden best heel oors. Minder wien, krek wat minder golven. Ja, wel weer dezelfde baan, een op- en delbaan, mooi en gate. Is dat een fijne baan om te zien als wedstrijdzieler? Ja, absoluut. Want die herkeuze onderin, we hinten juist er al even over. Het is toch bij de benedenmensen boei, ondanks dat er allerlei voorrangsregels gelden en tactiek en neem maar op, is het toch wat een treintje zielerij achter elkaar. En nou gaat de tak in zijn hut, om het even simpel te houden. Je kent twee kanten op. Dus je kan even zo slim de andere kant op gaan. En daarmee bloedt het veel gewoon dichter bij elkaar, dus bloedt het spannender. Ja. De B-klasse hebben correct hoorn. Voelt daar nog iets in op? Wie een verrassende winnaar of wie het wel naar verwachting naar de start? Nou, zo, het is een mooi snel skip. Dus en die jongens hebben goed aan de praat. Bart Westerhof en zijn team. Dus echt verrassend vond ik het net. Uit een tussen er echt weer mooi bij. Wat ik wel opvallend vond, dat er toch een aantal wieren die te slachten door de midden bezochten. En daarmee wat ongelukkig uitkwamen bij de tonnen. Je komt op stuurbeton, bij het hele richtje skip op bakbeton komt. Ja, je werkt je wat. Het pakt van een hele soort, met name van de eeuwkip bijvoorbeeld, net heel goed uit. Nee, dus hoe is ze net terug op midden dan? Nee, daar moet je echt even goed aan denken. En ik gok op de slag bij de kant, bij het strandel. Ja. Nou, heeft u zelf jarenlang in Lietse A als skipper zield. Hoe is het om in die Lietse A te zielen? Ja, dat is mooi. Het is best wel wat laagdrempelig. Want je kan namelijk wisselen van skipper.
Dat hebben we op Engelina ook een aantal keren gedaan. Ik heb skipperwest. Mijn mede-commentator straks, Reense Herma, had ik skipperwest. Ik kampioen west in Broer Katrines had skipperwest. Vonger, de Vlas, adviseur van de Sterke Jerk had skipperwest. Dus je kan het mooi wat roleren en dat past dus heel goed. Dus dat vonden wij prachtig. Ja, dat is dus voordelig aan die klasse. Is het ook oors in die klasse als, ze nemen het ik wel de grote jongens? Ja, dat denk ik wel. Want we moeten al eerlijk wezen, zat we het Justrik zeggen, de Lietse A-klasse. Er zitten een aantal hele goede zielers bij, die winnen er knap bij op de lijn. Maar toch, een jongetje skippen een grut field. En we zeggen een hele duidelijke tweedeling op de start. En dat zeggen we net weer waarom bij de grote A. Dus daar zit nog wel wat een niveauverschil, denk ik. Ja, maar het is wel een hele leuke en gezellige klasse. Absoluut, Ja. absoluut. En onderschat ze net. Het zijn hele mooie, prachtige, snelle skippen. Ja, zeker weten. En ik hele goede zielers. Zeker, Ja. absoluut. Ja. Ja, nou hebben Joert dus een mooi waken, perfect voor de Lietse skippen, ik. Ja, dat denk ik wel. Want Juster zegt toch wel dat de Lietse scootjes met name wat les zien van de golven. Elke golf die zien die vlakke kop ontslaat, dan gaat die gonger weer wat uit. Het is wat rustiger, Joert, dan we hier om ons heen het joggen zouden. Dus let scoren een beetje laster, het speel wat laster, een beetje gongziel en dan mag het helemaal goed gaan. Ja, want is het heel oors als we het dan hebben over de Lietse scootjes op de IJsselmaar of op het binnenwetter? Ja, dat denk ik wel. Ze zijn wat liester, ze zijn wat kwatter. Ze hebben een mindere basissnelheid, want een kwatterskip gaat nog een keer minder hut. Dus je hebt toch wat meer les van die golven. En je moet die gong wat langer vast hoor, omdat dat net minder vanzelf gaat als bij de grote skippen. Ja, weet je die voorkeur naar uit? Nou, ik hou toch wel van echt wedstrijd jammer de grote skip, maar ik wil hakken nooit in ziel, maar dat vind ik wel heel leuk. Ja. En het wedstrijd op een grote mar of een binnenwetter, maakt hij dat nog wat uit? Nou, het binnenwetter is wel heel mooi, het is heel divers. Bijvoorbeeld de Hegema Mar, waar we dan morgen heen beginnen. Daar heb je van alle kanten de wal, altijd wat opwarmt, et cetera. Dus de wind draait, het is wat interessanter om daar te zien. Dus daar zit denk ik meer in. Ja. En ik gedurende de wedstrijd. Dus dat vind ik wel heel leuk om te zien. Ik ben heel nieuwsgierig naar morgen, terwijl we Joert nog aan moeten. Ja. Nou zit hier in een container, in een hokje, naar schermen te zien. Nou juist commentaar bij de beelden. Maar begint het dan net een beetje te kriebelen om zelf ik weer on boord te stappen? Nou, ik vind Ziel leuk, maar dit is geweldig. En juist een beetje de grote A, wie zo spannend. Ik zie het haast bij Sjoerd op een score zo spannend weer, omdat ik er ooit in koer. Nee, dit is echt niet. Echt heel leuk. Ja, maar net meer achter het helmhout? Nee, dat gaat best. Dat vind ik mooi tiet, maar ik vind het wel best zo. Ja, dus en hobbymatig? Ja, ik zie nog een soort in de vrije tijd. Ik ben wel wat vrijwilliger bij het Scootjemuseum. Daar hebben we de Ebelina vanzelf, zie ik een prot aan mij. En we hebben zelf nog wat Lietse zielboordjes spul, dus wij vermaatjes wel. Ja, je bent wel op het wetter te vinden en mooi dat je dan het verslag dwaankist vanzelfs van de Lietse A. Nou, je het dus mooi die oud bemanningslid of nou is misschien wel bemanningslid. Ik was bij toen hij skipper weer eens Herma. Hij een beetje een goede klik samen om weer hoe de Lietse A te commentator Jan? Ja, absoluut. Ik hier de foutbakken terug te denken. Dat race net cool, want hier weer verleden weekend nog in Engeland met zijn jacht. Maar hij is weer omgekomen en hij wordt het heel graag met mij. En dat is wederzijds. We hebben er zin in. Gewoon even appeltaart met slagroom hoorn. We hadden er even een hoorn. We hebben er beide heel veel zin in. Ja, want je dat ik wel een beetje uit van wat is nou die skiertnis van die scootjes? Of hoe pak je hem dat aan? Ja, absoluut. We hadden er vanmorgen nog even een hoorn onder de koffie van dat skip. Waar komt dat wij? En ik wil net de volle verklappen, want ik geef het straks nog wel. Ja, zeker. We hebben de meeste skippen nog even bij Delwest. Ja, en die favoriet? Ja, was dat eerlijk, Pieter? Ja, zeker. Het is een Famke natuurlijk, daar geeft mijn hart toch wat sneller van klappen. Ja, want de Lietse Famke, dat wie de Engelina Smeltekoop. Ja, klopt. Daar hebben we heel lang bezield, Reen zeker. En daar hebben we ontzettend soort willen gewoon. En dat wie een prachtige tijd. Ja, wat is er zo mooi in dat scootje? Ja, het is een mooie boetenverlaatster. Het zielt geweldig. En ik ben natuurlijk groot fan van de Sterke Jerkers. De beide skippen gaan nice om alleen op een werf in 23. Dat zocht ik aan alles. Als het op een Sterke Jerkers zielst, dan viel het alsof het op Engelina zielst. Het viel als tussenkom. Ik was op ziel. Dus dat vind ik wel mooi. Prachtig. Dat is dan wel een hele mooie oergang west inderdaad. Ik voor Pieter Jelle-Stjoelker die het nou op de Sterke Jerkers zielt. En daarvoor nog op de Engelina Smeltekoop. Want ze lijnen echt nice elkaar op de werf. Ja, ik weet de volgende even net, maar ze letterlijk naast elkaar op de werflijn in 1923. Dat klopt. Dat is wel heel bijzonder. Ik ben heel benieuwd naar je orenverhaal die je me alle jaren te vertellen hebben. Hoe die Lietse A-klasse. Dat kunnen we dadelijk alle jaren vanzelfs als je me commentaar houden. Dankjewel Johan van der Meulen. En dat kunnen jou dadelijk vanzelfs ik alle je als de Lietse A dadelijk van start gaat. En dan jaren we het commentaar dus van Reense Herma en Johan van der Meulen.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, op bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl
Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wiskt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alle Sjen, kom naar Drachten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Hier achter mij viert de jonge Jan het scootje. Dat krijgt de B-klasse woenhaat feest. Want ze hebben niet krijgt ik de vlaggen in de mest hezen. Dat mooi de top is elke dag van elke klasse. En zaten jonge Jan dat vanzelfs ek verzinnen joert. En aan de orenkant achter mij wordt alweer druk inzield voor de Lietse A. Want die gaat ze dadelijk van start. En het verslag komt van Johan van der Meulen en Reze Pieter Herma. Mooi, dankjewel Maaike. En welkom iedereen vanuit Staren. We hebben het 10 minuten schot al gehad. We zitten nu zo'n 8,5 minuten voor de start. Naast mij zit Reze Herma. Reze, vertel eens even kwart over jezelf. Hoe mezelf, ja. Nou ja, ik ben Reze Herma en ik heb een soort met scootjesiel op. Mijn paken weer ik en Reze Joustra, wie net een wedstrijd skipper, ja, maar die hier lidden van het scootjesiel en ik heb het meegekregen. En ik ben een beetje opgegroeid in het Jennewaardste bij Agen Veldboom. Daar komen we beide bij, hè? Daar komen we beide bij. Ja. De zielkampjes en het surfsquallen en het letter het scootjesiel. Ja, daar hebben we een keer of 15 mei die met een Lietse A-klasse. Ja, en daar kennen Rens en ik ook wel heel goed van. We hebben altijd zield op wat nou het Lietse famke is. Maar het gaat net door u, het gaat nu over de Lietse A-klasse. En we zien hier de beelden van het publiek bij Staren. En dus de Lietse A-klasse die is nu wordt aan het voorbereiden op de start. We hebben trouwens een orenbaan als ze krijgen van de C-klasse en de B-klasse, die zielden een op- en delbaan krijgen zuster. Je ziet nu in het startskip de witte cilinder bij nummer 2. Dat is baan nummer 2 en een groene vlag. Dat betekent een Olympische baan, een stuurbootronde. Olympische baan, hoe heet dat ook alweer? Ja, een Olympische baan, dat is wel een beetje ingewikkeld. Want je hebt een draaienhoekje en een op- en delbaan in één. Dus wat je doet, is eerst starten. Dat doe je altijd Chinawini. Dan heb je een cruiserak. Dan ga je dan een draaihoeksbaan. En dan heb je dus een grijpton jouwwijze. En dan ga je weer naar de onderste ton. En dan ga je weer een cruiserak. En dan je plat voor de wing. Dus het is wat ingewikkeld soms om te volgen. En zit daar ook nog meer in dan je op- en delbaan? Wat valt hier te helden van deze zielers, Joert? Nou ja, het is wel aardig wat cruiserakken. Dat is het mooie van de Olympische baan. Je hebt een extra cruiserak in een rondje. En in het cruiserak moet het toch gebeuren. En zeker op zo'n maar als Isomar. Maar wat golfslag, je hoort net zo volle wien. Een wienkart 2. Het lijkt het nog een beetje te nemen misschien. Misschien een draaien dat we krijgen. Hij draait ook een beetje binnen voorspellingen tenminste. Dat is altijd de afwachting. Van noordwest naar noord. En dat die Wiesa draait, is dat misschien de reden dat de wedstrijdcommissie besluit had voor een Olympische baan? Ik kies daar wat meer mee. Nou ja, omdat je dus 3 ton hebt, kun je iets makkelijker een ton verliezen tijdens de wedstrijd. Dus inderdaad, de wedstrijdcommissie kan dan wat makkelijker anticiperen op een wienskifting. Ja, precies. Nou ja, dat zou mooi zijn, want dat is in ieder geval een interessante strijd. Dus je krijgt het Lietse Famke voorbij in de broekopholder, zeggen we. De opstekker met een nieuwe skipper Jelte Hoen. De opstekker, die kunnen we herkennen door de jobbelstjentjes in het zeil. En, dus het belooft een spannende strijd te worden, denk ik. Daar zit waarschijnlijk een hoop in. En ik hoop maar dat de wedstrijdcommissie dat aantrekkelijk maakt. Maar we zijn net doorgewend van de commissie onder leiding van Saskia Westerhof. En inmiddels jaren we het 4 minuten schot. Het zit 4 minuten tot de start. Dan zullen we de vlaggen van het 4 minuten zijn, zullen we in het startskip zullen we mooi in beeld. En dan krijgen we straks het 4 minuten zijn. En dan beziek je de skip zich al wat richting de lijn te positioneren. Je mag toch je plakje vinden, hè?
Ja, de start is een van de allerbelangrijkste onderdelen van een wedstrijd. En je ziet nou, het lijkt heel relaxed wat je ziet. Ze varen wat naar links en rechts, maar hier gebeurt een hele soort. Mensen willen het beste plakje hebben, dat was ze alle hier. Hè. Maar goed, als het te druk wordt, dan mag het eigenlijk wat ruimte ziekje. Het ene skip keer wat hoger in de wien, het andere skip wat oren. Die hebben meer snelheid. Dus iedereen ziet het zijn plakje. Dit is echt heel zenuwachtig voor de bemanning de komende 4 minuten. Zo, hier zien we die Olympische baan racen. Het is een draaienhoek, maar we beginnen eerst naar boei 1, het derde naar boei 2, vervolgens boei 3, de volgende ronde boei 1 en boei 3. Dus dan maken we een draaienhoek en daarna een lus. Dat is wat we krijgen van de uitleiders. Dat zit er onder in, de start 1, 2, 3, 1, 3 enzovoorts. Dus dat zien we goed. De Olympische baan, de groene vlag erin, stuurboot eronder. Ja, hier zien we ze mooi al hier van bovenal. De skippen zie je al wat hun plak op de startlijn, want het is inmiddels nog 3,5 minuut voor de start. En kerst nog wat dwaan in deze tijd van de start. Wat kerst al je nog dwaan racen? Enorm. Je ziet al een kloft stuk of 4 skippen links in het scherm. Hè, die willen eigenlijk waarschijnlijk al starten bij het startskip. Want het startskip leidt een beetje naar links. En aan de rechterkant heb je dan een ton. Dat nemen we dan de pin. En dan kun je echt starten. Maar goed, dan heb je wel alle skippen die bij het startskip binnen. Die liggen dan boppen je, als je opbak moet starten. En die hebben voorrang. Dus eigenlijk wil elke niet bij het startskip starten. Ja, en hoe wist nou best, want toen zei het elke niveau bij het startskip starten. Maar is dat altijd zo? Hoe bepaal je dat? Ja, dat hing natuurlijk zeker deze wien. Je wil eigenlijk is de truc, je moet met gang op een lijn bij het startskap. Als een pijlenboog het veld als een pijlenboog het veld. Maar dat maak je wel zelf dan, want dat doet die pijlenboog net voor mij, hè? Nee, dat net wel zelf dan. Ja. Nou, inmiddels is het nog 2,5 minuut voor de start. Is de winnaar van de B-klasse, jonge Jan. Prachtig mooi skip. De wedstrijdcommissie is heel actief. Hè? Je ziet de man van, die in de rib zitten, die staan bij de Marifoon in contact met Saskia Westerhof. Saskia die beziekt er altijd zo'n aantrekkelijk mogelijke baan in te lezen. En dat houdt in dat ze continu de hele tijd bezig is om de boel optimaal deel te lezen. De startlijn zo heeks mogelijk op te wien. Dan zien we van boven dat er toch wat meer skippen richting het startskip binnen. En dan ben ik een aantal, we zien daar in de vierde nevens mij het liedje Famke, die kiet nou hoe stag. Dat betekent dat hij in de midden van de lijn, gewoon wat onder de lijn, richting het pinnen zielt, dat ik me net vergis. En je hebt de toch wat drokker bij het startskip. Met zo'n liedje aan de wand, die komt door stuurboord, die draait er in, zodat ik de bakboordsslag maakt. Je wil eigenlijk start je met z'n allen altijd op bakboord, hè, zodat je voorrang hebt op de rest van de skippen. Het is bijna nooit, het is haast nooit het geval dat hij een stuurboord van het hele skip, van het hele vloot delk in. Zo weer onder de vriendschap. De vriendschap die zit hier vlak bij de indrington. Die indrington die leidt links van het startskip, daarmee je aan de goeie kan passeren. En die indrington is een soort bescherming van het startskip. Dus ik had het idee dat Sander meter van de vriendschap zijn geluk beziekt bij het startskip. En inmiddels geven we de laatste minuut in. Dus hier hebben we de man met het geweer. Zo, 1 minuut voor de start. De I-vlag gaat naar beneden. Zoals het juist al zijn, de I-vlag dat betekent dat als je vals starten, dan moet je om het startskip heen of om de pin uit heen. Je mag je net dippen. Oftewel, door de lijn weer waarom. Dat mag je net. Dat betekent de I-vlag. Dan zorg je dus nog in je skip hoe stuurboord helemaal achterin omkomen. En die is eigenlijk te let. Hè. Dat is nog 30 seconden naar de start. Je kan ik heel mooi zien dat als je in het midden binnen van de lijn, dat is wat een kromming, hoe de scootjes lezen. En dat komt eigenlijk omdat als je in het midden starten, kun je heel net zo goed zien waar die lijn precies leidt. Vanuit deze dronebeelden zie je natuurlijk heel mooi waar de lijn is. Dus eigenlijk wil elke skipper zo'n dronebeeld op het achterdek hebben. Maar dat zie je net. En je zorgt dus in het midden, dan ben je eigenlijk heel vier van de lijn af. En bij het startskip zie je heel mooi dat je op een lijn bent. Ja, en we zien hier links in beeld dat de Noord van Maakt, het startskort klinkt de Noord van Maakt, de Friesland en de Tietsot leren. Ze zijn wat let, maar ze kiezen echt duidelijk voor de slag bij het startskip bij. Dat betekent dat zij heug het veld inzielen onderin het Lietse Famke, die gaat bij Pineind. Het Lietse Famke is mooi voort, Herke Bosma is daar de skipper van. Het Lietse Famke is mooi voort met Gong Gisjovem. Prachtig bij Pinneindel, vol op gong.
Daarachter, en dat is wel interessant, op de tweede rij Jelle Talsma de Zwanneblom. Dus het liet ze de rol met omdraait nevens juster. Het liet ze Famke, die leidt mooi voor. Hoe bakboord en je boven iets over de skip die met startschip start binnen. De vriendschap, Sander Meter en de Nijendij zullen we eronder. Nijendij. En daar gaan ze alle hier. Liet ze Famke helemaal voorop weer. En daaronder, toch wat in de vernieling, is de Zwanneblom van Jelle Talsma. Ja, je sorry de tijd zult leren, maar de twee witte turen, die is dus wat te let vertrokken, maar wel mijn gang bij het startskip. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat uitkomt. Weet je, de twee witte zeilen helemaal aan de rechterkant. Dat is dus het Lietse Famke. En de twee witte zeilen helemaal aan de linkerkant. Dat is de tijd zult leren. En dat zit natuurlijk aanstaan bij de ton boppen in. Hè. Boppen, voor de meesten die net zo volle bij wedstrijdzien door. Het boppenkant is de kant van de wien. Dus waar de wien wij komt. En de onderkant is waar de wien naar tak gaat. En bij de bopperste tonnen, dus waar de wien is, dat is aan de noord- en westkant. Ja, maar daar is juist eigenlijk pas hoe dit uitpakt. Het is nou heel moeilijk te zien bij elke niet precies leidt ten opzichte van elkaar. Maar we zeggen ook dat het allereerste scootje, Henk Franke, nadat hij een hele mooie start had, hij leidt iets heuger en is iets letter voor dat Lietse Franke, maar hij leidt wat heuger in het veld. En we zeggen daarachter de Lutgerina Smeltenkop, prachtige start, Bernd de Kneut, skip maar een rieke historie, de eerste winnaar ooit van de IFKS in 1981. En zult je prachtig in de Lietse A-klasse, mooi varien. En daar zullen we ook nog de hoop op zegen. Het klavertje bij skipper Ruud Vlieger en Lietse in de Woud zit er ook mooi bij. Lietse in de Woud, dat bin het algemeen starten die knap. Dus meestal doet Jenne Woud. En wil maar even zien waar ik het straks als eerste hoe stag. Het Lietse Famke krijgt een hele mooie vlaag. Staat op de trekker Trace al stiekem zinken in het hoekje is dat hij een heel eind omhoog gaat. Dat betekent dat de wie misschien al wat aan het draaien is, Reinse. Ja, dat kan, maar dat zou je net zeggen. Want als de wie naar het noorden draait, dus als je wat maar de klok mee gaat, dan zou je juist de rechterkant van het veld daar vertuten van hebben. Dus als het nou draait, de wie, dan hebben ze juist een hele slechte kant. Tactisch bezoek van dat is dus nog net aan de hand. Ja, dus eigenlijk zei ze, als de extreme opziekers er komt, dan neem je een zeker risico. Dus, ik denk dat de Lietse Famke, die heeft dus inderdaad gewoon gang, onderwien, openlijn, is die gewoon als een pielkenborg voortsketten. En die heeft daar nou mooi vrije wien aan de linkerkant van het veld. Die maakt aanstaan natuurlijk wel. Hoe stuurboord, als het zelf. Ja, die maakt hoe stuurboord een godziekje of van alles delken. Dat is natuurlijk de grote vraag. De skippen die je bovenin lezen, volgens mij de broek ophalen, die kan vrij draaien. Je linkse beeldje over de t-shirt leren, die is een eind achter, maar die had natuurlijk de bakbordslag. Dus die komt straks die skippen al iets in en dan hebben ze voorrang omdat ze het zeilen op bakbord hebben. Ja, we zeggen nou toch duidelijk dat het Lietse Famke de koppositie nou had. Tenminste, ze lieken tot, maar ze is een stuk leger. Dus ik denk dat ABG Henk Frankenaar daar al echt in een meer verdedigere positie leidt. Het zou maar zo kunnen dat hij als een van de eersten bij de bovenwindse ton komt. Ja, en de Zwanneblom die leidt al wel een behoorlijk stuk achter en een stuk leger. Dus die had het bij de start net heel geweldig dingen. Nee, dat ze juist bij overmacht door de start kwamen inderdaad. Ze liggen nou echt op de tweede rij. En dat betekent dat ze natuurlijk les hebben van de smarrige wien. De wien brekt heel veel door die zeilen van die skippen die boven hun liggen en van hun liggen. Dus ze liggen toch in een wat minder gunstige positie. Het zou natuurlijk wijzen kunnen dat ze op een gegeven moment oestag kunnen. De kit al in oestag. Dat is de welvaart. Die kiest toch nog voor de stuurboordslag. Maar die zullen een heel soort skip het voorgeer laten matten. De welvaart zullen we daar de stuurboord keer nou. Die is oestag gang. En die gaat wel richting Staren. Voordeel is van de welvaart dat hij de slag door de midden maakt. Dan had hij straks natuurlijk weer zien bakbordslag ten opzichte van alle skippen die het nog een keer oestag matten. Ja, want we hebben natuurlijk de meeste keren is het uit bakboordronde. Hè? En we hebben dus nog een groene vlag
zien bij het stadskip. En dat houdt in dat het rondje de andere kant op gaat. Ja, en dat maakt het wel even anders natuurlijk. Ik qua voorrang bij de bovenwindse en daar gebeurt het natuurlijk. Ja, dus het eerste kruisrak, en naast de start die heel belangrijk is het eerste kruisrak is het altijd heel druk bij de bovenste ton. Dat is heel haast motion. En ja, daar wil je eigenlijk aankomen met je zeilen hoe links, hoe bakboord. Want dan heb je dus rug van varen op de rest. Maar dat is natuurlijk een heel schaakspel. Hè? Bakboord, stuurboord. Ja, je ziet het heel duidelijk. Heel iets in de water. Stuurboord, daarna je daar gaat er vadel, gaat er roemvadel. Maar daarachter de tijd zult leren. En hier is het nog een keer te goed te zien. De Lutger in de smeltenkop. Die gaat achter de broekophouder. De Jester Matters met het oude skip Stad Harlingen. Zeker Tichelaar had ik altijd mooi met Sielt in de Lietse A-klasse. En dan Sielt Wiebe van der Wal met zijn team in de Lietse A-klasse. Ze komen uit de Waarden, daar houden we van racen. Ja, wij binnen Waardpieken. Ja, toch? Ja. Nou, dan zien we dat het Lietse famke Echo start gaat. En ik denk dat die roem van ABG Del gaat. Nou, dat zal ik wel matten, want ze hebben geen voorrang. Maar dan kunnen ze daar beter zien dan wij dat zien. Dus we laten dat nog even afwachten. Ja, nou zie je dus heel mooi hoe schaakspultje het scootje soms wijzen kan. Bakboord, stuurboord, achter elkaar of de vadel, of toch nog op laatste moment draaimatten. Dat is het spultje. En uiteindelijk moet je natuurlijk als eerste bij de bovenste tonnen komen. En dat is nou, zoals nou lijkt het Lietse famke inderdaad, stuurboord kan die voor elke niet een del. En dat zie je ook op deze beelden heel mooi. Daar aan de rechterkant, die twee witte zeilen, dat het Lietse famke daar mooi vadel kan. Maar dan wel even oppassen, want er komt ook een cruiser aan. Ja, dat wedstrijdwetter is je net officieel uitzetten hier in Staren. Dat betekent je mij er gewoon doorheen varen. Nou, we hopen dat deze mensen de begrijpen dat ze hier vol strijden wordt, ook in de Lietse A-klasse van de IFKS. Dus we hopen maar dat ze het Lietse famke een beetje rond houden, om de strijd zo eerlijk mogelijk te houden. Hier zien we Pieter Jansma, de twee famkes. En daar komt de Lietse in de Wald, de vadel, en daar komt de roemvadel. En als je een stuurboord hebt, je hebt geen voorrang, maar als je de roemvadel kent, is er natuurlijk helemaal niks aan de hand. Dan pak je gewoon je slag. En we zorgen hier heel mooi die skippen die het Lavier in de wien op. En ze kruisen elkaar in een hoek van 90 graden. En dat is van de meeste mensen die het zielen kennen, die weten dat. Maar er is natuurlijk een deel van de cirkel, daar kunnen we net heen de zielen. Racen? Nee, en dat heeft nog nooit gepresteerd. Je niet kan Chine Winnie zielen. Je kan alleen maar scheef Chine Winnie zielen. Maar dan is het wel goed om te weten. En dan moet je een beetje naar de wiskunde gaan. Maar dat, hoe hoger we de Winnie zielen kennen, dus als die hoek 44 graden is. Maar stel je skip perfect uitremt. En je hebt de beste vak en het beste spul. En je gaat net 44 graden, maar 44 graden, Johan. Ja, dus dat zijn eigenlijk de natuurwetenschappen die kunnen wij omzeilen bij een perfect scootje. Nee, dat kan net. Okay. Dat kan helaas net. Maar het is wel zo, als je dus 1 graad hoger varen kan dan een oor, dat heb ik naar een uitrekenen van de morgen, dan heb je oes een kruisrak 2 skipslengtes winst. Dus dat loont de moeite om je spul perfect van elkaar te houden. Dat kent dus wat betelt zich uit. Ja. En dat zullen we misschien ook wel aan de skippen die toch meestal waarin zitten. Dus die skippen hebben een boel, die mensen zijn er serieus mee bezig. Het is net alleen nog het materiaal, maar hoe je het materiaal gebruikt vanzelf. Absoluut. En dat is natuurlijk echt hier op de markt is het de vraag waar zit de wien goed? Is dat meer bij het strand of is het meer midden op een mar? Want soms binnen wiendraaiingen op een maar. En als het dus 5 graden, kan dat samen wijzen, dat wist je ook. Hè? Of soms wat 10 graden, ja, dan heb je dus net 2 skipslengtes winst, maar soms wel 20 skipslengtes winst. Ja, dan kun je je skip nog zo perfect hebben, maar dan maak je het nog steeds goed aan. Wij zorgen hier een aantal skippen die zielen richting het strand. En dat weer van de morgen bij de B en de C-klasse weer dat ik al te zien. Ik denk toch dat er duidelijk verschil in zit in de wien op een mar en op het strand. Hoe zoals doe dat reizen? Nee, dat is juist altijd bij Starum. Zeker deze Noorderwien, die komt natuurlijk vanuit de Oosterdiek, die komt dan naar Starum toe. En dan heb je zo'n daam en zo'n dwarp. En dat zware toch voor een beïnvloeding van die wien. En die wien die draait dan om die pieren heen van de Boetenhaven. En hoe dat dan precies uitpakt is altijd moeilijk te voorspellen. Maar meesten die hier zo trainen, die weten dat. Ja, dat is dus trainen is belangrijk en ik op het wedstrijdwetter weet je varen is belangrijk.
Ondertussen zullen we hier het scootje van Gautum. Diana Visser, naaie skipper, wel een bekend skip. Ze leidt er beter bij dan Juster, nevens mij. Het schip had ik absoluut potentie. Daarachter, maar wel iets daarboven, leidt Licia aan de Waadster. Gele Posma en daarvoor, maar een stuk onder, zullen we nog Jochem van der Vaart, waar de Noord van maakt. Het oudste scootje, met het kanons in het zeil. Ik ging van de liedste skipjes. Zielt net altijd helemaal varin, om maar te eerlijk in wijzen. En daarachter ziet de welvaart van Tjebach naar Veer. Die zit in dezelfde lijn, in dezelfde stuurboordslag, richting het stroom en de dik van Staren. Jij zullen we het Lietsebaan. Lietsebaan is een broer van Jochem. Bouke van der Vaart. Prachtig schip, prachtige piepste nij dit hier in de vloot. Het schip is natuurlijk net nij, want alle skippen zijn bouwd van Jontje 30. Het schip is nij helemaal opgebouwd als wedstrijdskip. Mooi zeilteken, daar hebben we ook wat in de krant toe lezen kunt. En deze man ging de stuurboordslag in richting de dik van Staren op naar de bopperste tonnen. En ondertussen zien wij dat de vriendschap is eco-staggang. En de vriendschap die is wat meer naar de strandtaggang. En ik had het idee dat dat net verkeerd is. En hier het krijg al een beetje hoor. De slag naar Staren, dat het koet dan wel eens wat een betere slag is. Een verdeligere slag. Dus dit is nog even de vraag hoe het Lietse Famke waarvan wij zijn dat die dan wel een eind voorop lijkt. Hoe dat uitpakt. Die is had de slag de mar op koersen vanzelf. Maar ze komt ook straks in. Kijk eens de naaie dij, die zullen we hier in beeld. En dan zullen we de broek ophalen bovenin Abigail. Die zit er goed bij, die zit een stuk hoger als het Lietse Famke. Dus het wordt straks druk bij de tonnen en dat is natuurlijk ook logisch, want ze starten op hetzelfde moment. Dus het zou heel duur wezen dat het veel al helemaal geleid bij de eerste tonnen. De broek ophalen, Wiebe van der Waal, die zal straks nog een slagmaatje maken, want ze kan net in één keer de tonnen onrennen. Ik heb toch nog lang net onrennen. Je kun je echt mooi zien dat is 2 skippen een oren hoekvaren. Het Abergeeste scootje likt je toch echt krijg iets heuger ervan dan een broekenpaarden. En je kunt ook zien op betrekkend treis dat die hoeken van die skippen al een beetje verschillend binnen. Dus er liggen toch wel wat wienskiftingen te wijzen op de mar. En dan kun je, als je voorop leest, opeens toch bij naar je meester komen. Dan denk je bliksem, dan komen die bij. Nou, inderdaad. Je ziet wel de Ritchie aan de Woud bij Gele Posma en daar vlak achter de vriendschap Sandermeter. Ze zullen een ingelijn together in een bakbordslag. Maar ze maken wel belezen aan van het Lietse Famke. Ze gaan erachter del, maar ze houden toch de oorsluiting. En ik denk dat hun die slag naar het strand, dat hun verzwaar gehad dat ze mooi oorsluiting houden bij de koprenner in deze wedstrijd, het Lietse Famke. Hoe zou het met de Zwarreblom wezen? Die heeft net zijn hele beste start. En als je dan in de midden binnen en de vuile wind van die skippen, dan wordt het wel moeilijk om erbij te komen. Ondertussen zorgen we daar de welvaart zo sterk gewoon die met achter de Noord van Maakdel. Boven de welvaart leidt de avontuur. Het skip het heeg. Juster die nog bovenin. Tweede plakje, Joost Terpstra. En hij zit nu toch wat in de achterrij. Ja, maar de welvaart gaat wel helemaal naar de water. Die gaat helemaal naar het strand. Die denkt, ik zie je de uiterste kanten op. Soms maak je een gokje weg. En ik ben ook heel benieuwd hoe de welvaart aanzet dan weer bij de bovenste ton uitkomt. En het gokje weg is dat alles of niets slag op BVD of de betiet voor in de wedstrijd. De beroemde Willem de Kipslag. Ja, precies. Dat is nog een beetje de betiet voor in de wedstrijd. Dat doe je eigenlijk op het allerlaatst. Ja. Als je denkt, nou, de dood of de gladiolen. Zo is het, zo is het. Hier zien we het Lietse Famke. Het Lietse Famke die gaat opbakbord van de Nijdij del. Maar ze maakt nog een slagmaatje, want ze zijn nog net bij de tonnen. Dus het is nog net uw typen. En omdat je dus die tonnen aasten aan de rechterkant passeren maat, hoe stuurboord, is je laatste slag eigenlijk altijd hoe stuurboord. En dat is dan wel spannend, want dan komen dan die bakboordskippen aan. En die maak je vooraan gaan. En dan maak je dus een extra slagmaatje. Ja, dus eigenlijk denk ik zelfs dat je zo dicht mogelijk bij de tonnen uitkomen maar hoe bakboord. En jouw laatste slag, jouw laatste oorstag is eigenlijk om de tonnen heen en wippen. En naar beneden, loert erin. We zorgen hier het Lietse Famke omkomen op de tonnen. Nou, zak je het net, ze zullen toch echt nog even een stukje trossielen met het stuurboord. Maar ze zijn net de enige bij de bopperste tonnen, want daar hebben we het scootje van Abigail komt daar straks ook aan en de broek ophalen. En die gaan nu nog een stuurboordslag, maar Lietse Famke maakt nog goed stag. Die beide oren skippen,
die net meer naar stag hoeven, dan hebben die natuurlijk het voordeel van dat ze gongzielen. En we zorgen hier toch dat de broekophouder de vadel geeft. Nou, dit de is echt broekophouder die ongelooflijk. gaat als eerste om het ton. Wat heeft hij een prachtige slag die. Ja, dat krekkel Stuart vadel, dat is wel risicovol, maar... Ik jij een fluitje. Dat is Oké, dus de. dan is misschien wel wat ervoor is gedaan. Het fluitje is van de umpire. En de umpire, dat is dat boordje wat we daaronder joggen. Achter de broekophouder. En wij kennen het helemaal goed zien. Maar als hij fluiten had en een overtreding constateert, dan zal het scootje de broekophouder zult zien straf nemen laten. Hij hoeft dat net te doen. Hij mag echt zeggen, ik ben het net eens maar een umpire. En ik ga in de protestcommissie het omvechtje. Dus ja, het is in net dat een geval mag je wel van goede huizen komen, denk ik. Maar dat ken, dat klopt. Ik denk echt net dat het heel verstandig is om te doen. Zo, dan zullen we toch dat de broekophouder even last van wat er kan gebeuren de tonnen omzielt en die jou toch wat vuiler weer naar Abegeer. Dus nu krijgen we een interessante situatie tussen Abegeer en het Lietse Famke. Abegeer die kniept naar de tonnen toe. Maar goed, we hebben krijgt wat minder golfslag dan Juster. Ik denk dat ze een heel eind komen. Dan weet je dat Abegeer, Henk Franken, nou dat hij als tweede om het tonnen gaat en daar achter en boven het Lietse Famke. Maar goed, daar komt ik al de volgende weer aan. En dat is de Nijendij. De Nijendij, die koe ik nog maar krek bakboord achter de Abegeersterdel. Het is best wel risicovol daar bovenin bij die ton joggen we. Het Lietse Famke leidt nou tredden. Waar je dan door tocht. Die leidt eigenlijk 4 op kop Jelwijs. Die een slag door de midden. De Abegeersters en de broekophouder die gaan helemaal naar de linkerkant van het veld. En die blikken dan toch gewoon varren uit te komen. Dus dit belooft een hele spannende wedstrijd te worden als de Wiensa draaier is. Want het kan alle kanten op je. Nou inderdaad, de Nijendij, dat is een skip die maar we echt in de gaten houden. Harm van der Weijden, vorig jaar 6e plakje in de Lietse A-klasse. Die bezikert de aansluiting vindt bij de kopgroep. En de kopgroep werd ongeveer terug de broekophouder. Daarachter sjouwen Henk, Frankena, Abegeerster Scootje. En daar vlak achter bovenop haast het Lietse Famke bij skipper Herke Bosma. En nou is het zaak van de Nijendij dat hij aansluiting vindt bij die kopgroep. Maar daarachter zit toch wel een gatje. Dus je kan natuurlijk in zijn wedstrijd 2 dingen doen. Onvallen en verdedigen. Nou, in dit geval ligt het mij de slag van de Nijendij om aan te vallen en aansluiting te houden bij die kopgroep. Nou is het natuurlijk wel interessant om te weten wat er nog uiteindelijk gebeurt tussen de broekophouder en de Lietse Famke. Is daar nog een protestvlag? Ja, we hebben geen protestvlag. Ja. Misschien denken ze van nou, het koel wil, laat maar zitten, we zielen terug. Dat weten we even net. Voorlopig geven we er even vanuit dat ze mooi terugzielen. En ze gaan nu naar de tweede tonnen, de Gijptonnen. En er zit in dat hele Wiense rak net heel volle in. Maar misschien zoals er doorreizen. Nee, die driehoeksbaan, dat wie nooit zo mijn favoriet. Want je ziet Roemewien. En eigenlijk Roemewien zielen de meeste skippen ongeveer lieke hut. Je kan heel moeilijk omvallen. Dus die 2 hele Wiense rakken in zijn driehoeksbaan, die ben nooit zo heel spannend. Wij leven gewoon of plat voor de wien, of een cruiserak. Maar daar heb je tenminste kans. Daar kun je wat aan, hè? Ja, daar kun je omvallen. Nou, die tweedeling die we krijgen wat in de start zeggen bij de Lietse A-klasse, die zullen we nou ik weer waarom in het veld. Er is achter de Nijendij van Harm van der Weijden is toch wat een godsloom. En daar zullen we nou de onvierder van het peloton, om het zo maar even te sissen. Daar zullen we de Lutgerine Smeltkamp. Een prachtige boetenverlaatster. Hij is ooit verlengd, maar was zodanig dat hij nog in de Lietse A-zielen kent. Zandje met het zien dat ik me net verzin. Bernd de Kneut, al hier een skipper in de Lietse A-klasse. En dat is nou op dit moment de onvierder van de kopgroep. En tevens de nummer 5. Hij zielt op bakboord, hij maakt nog een lietstukje stuurboord zielen. En daar komt in van Rjoksau komen al 2 skippen. Diana Visser, het Gautemer scootje, die leidt vrij leeg. Gele Pasma, Lietse Waar, die leidt wat hoger. Het is de vraag of Diana Visser de tonnen helpt. Als zij de tonnen helpt, dan had zij wel mooi wat inhellen. Want zij krijgt er echt een stuk minder bij. Maar goed, zij wil het Gautemer scootje als de Lietse Waar, die maakt voorrang aan. Jelle Talsma van de Zwanneblom, die komt nou ik opzetten. Jelle Talsma van de Zwanneblom, de winnaar van Juster. Ik is heel mooi zien dat Jelle Talsma, hoe heug die onder de windschielijk in. Ja, dus en ik denk dat hij zelf nog, hij keert nog van Lutgerdina del nevens mij, want hij krijgt een hele mooie vlaag hier. Hè? Nou, de Lutgerdina mag nog draaien, joh. Die had de bak alweer, de fakkel bak, die mag draaien nou. Van Jelle Talsma die daar aankomt bij die Bobberste Ton. Hartstikke spannend, er werden nog volle meer skippen die daar hoe stuurboord aankomen. Litsienne Waadster, die had hem hoe zielt. En dat is net heel onverstandig, want je hebt dan tenminste nog wat oer om zo'n
nou, zo'n bakboordskip nog opvangen te kunnen. Je zult daar de Gautemus al weer hoe sterk gaan voor dat orenwitte scootje. Ja, de vriendschap centimeter, maar we zeggen ondertussen dat de Lutgerdina toch hoe sterk gaat. Want ze maken om de tonnen, dat is logisch, maar bakboord is bakboord. Dus wegwezen Bernd de Kneut, zoals ze bij Jelle Talsma zeggen. Ik ga voorrang, ik ga bij Zeiler bakboord. Dus het zijn krijgt dat de Lutgerdina's volgen op de tonnen komen. Maar het is Jelle Talsma met de Zwarreblom die bezig is met zijn opmars. Ja, hij vindt er natuurlijk niks hier in het middenveld. We hebben hem als varing. En ondertussen Gele Posma, die kan daarvan profiteren. Want Lutgerdina smeltenkop, Bernd de Kneut, hij gaat door stag. Een oestagmanoeuvre kost een soort tijd. En Gele gaat er roem op stuurboord verdel. Hij hier dat goed zien om toch wat hichter te houden, die eerste tonronding op stuurboord. Dus zij dus het erover eens zit, dat stuurboordronde, dat brengt hele interessante situaties met zich mee. En dan gaat Gele Posma vlak achter de Zwarreblom op een prachtige zondeplak. Nou, je ziet nou ook dat dit is de Lutgerdina die gaat naar Oestag, dan krijgt daar Sandermeter, maar die krijgt we misschien wel wat vuile wien, maar ik denk het krijgt net, die ziet dan weer op de Gele Ton houden. Daarachter komt alweer de Tietze het leren. Het is een hele spannende situatie hier. Ja, en Sandermeter, die kun je stiekem in dat gat doeken. Wat ontstaan is doordat Lutgerdina een gatval heeft. Maar nu komt de volgende ronde, daar hebben we de Friesland. De Friesland op bakboord. Ja, de voorrang op Sandermeter, dus dit wordt... Komt dat goed, Sander moet wel gaan. Als hij nou weer vuile wien heeft van het schip daar links, die horen de Lutgerdina, dan leidt hij weer stil. Dit is... Ja, dit wordt heel interessant. Nou, ze maken Wieken, dat kennen het ons. De Friesland, Sebastian Mild en Uitsnits, die komt er weer gongen. En Sandermeter, hij stuurt hem al naar beneden, maar dat ken natuurlijk net. Hij doet het toch. Nou, hij keert de krekverdel en ja, de Friesland maakt natuurlijk wel om die tonnen. Dus in dit geval is de tonnen de redding. Maar en daarachter gebeurt echt van alles. De Tietze het leren, Git Oestag. Het is me net helemaal duidelijk waarom, want volgens mij konden ze een tonnen orin, maar... Ik denk van de Friesland. De Friesland die kwam daar op bakboord doen en dan gaat de tijd weer van Oestag en die maakt... Nou, het is... Ja, en ondertussen heeft Lutgerdina smeltenkop, ze heeft zichzelf herpakt. Ze hebben de gong te pakken. En ze vinden aansluiting bij de Friesland en... de beide witte scootjes gaan te geren richting de onderwindse ton. Op een kont zitten toch Diana Visser, het gouden scootje, die komt erachteraan. Nou, ze kennen hier wel een paar broeken bij deze ton, Johan. Die hebben het ook, maar ze regelt al die mooi met z'n allen. Het gaat hartstikke mooi rond de ton. En iedereen houdt dan toch wat aan de regels. Natuurlijk zie je het scherpst van de snede zie je op, maar ze respecteren de regels en elkaar. Dus het gaat hartstikke mooi zo. Nou, dan zullen we de volgende skippen om de tonnen gaan. Die krijgt wat minder chaotisch dan de rest. Het groene skip hier bovenin, dat zullen de Tietze het leren wezen. De Amsterdammers. En onder de Tietze het leren. En dan komt de opstekker aan. Familie van Dijdensen zit erop. Ja, ik moet bekennen, ik ben net helemaal objectief. De opstekker, dat is de 2 dobbelstjentjes die je daar boven in beeld nou correct verdwijnen joggen. Daar varen mijn 2 dochters op. Ja, en ondertussen zien we een tonderronding van Pieter Jans. Pieter Jans met bij het Lietse skipje, de 2 vankers, die zit onder de Tietze het leren. Die rondkeurig de ton. En die gaan op naar de onderwiese ton, zei ik correct. Maar het is natuurlijk de gijpton, hè. Er zit nog een ton ertussen. En je ziet weer de kopgroep. De eerste fjouwer. De broekophaler Wiebe van der Wal. Abbegeester Scootje Henk Frankena. Lietse Famke, Herke Bosma en daar achteraan de Nijedij. En de Nijedij met skipper Harm van der Weijden. Dat ben de eerste fjouwer. De fjouwerkoprenners. En die beginnen toch wel wat een gotje te slaan. Maar eigenlijk is het wel mooi, maar die fjouwen. Want het is natuurlijk... nog lang natuurlijk niet, maar het is een fjouwer. Maar komen wat lastig, het maakt wat lastig meisje. Dan komt het clubje daarachter. Die kan daar wel eens van profiteren. Want je net helemaal de kop gek meidje litten. En je denkt, wist wat, ik zie je aansluiting daarbij. Dan komt maar Edjo. Daar gaan we Jelle Talsma. Jelle Talsma, de Zwarreblom, nummer 5. Hij stoomt op naar voren. En hij wil natuurlijk als geen aansluiting zie je bij dit kopgroepje. Het is nog een heel eind. Ze zullen echt alle zeilen bij zetten matten.
Maar ja, je hebt er maar 12. Ja, inderdaad. Ja. Ondertussen zullen we trouwens de titel leren. Zullen wij in het scorenlijstje dat hij een protest had. Hebben we dat zien, Reens? Nee, ik weet net waar dat hebben we net, jongen. Ja. Nou, ze gaan op naar de tonnen, daar was een guidepaadje. En van oude guidetonnen dan gaan ze naar de benedenwitse ton. En van oude deze guidetonnen is het wel zaak om positie te kiezen. Want je wil namelijk het binnenste skip wezen bij de guidetonnen. Dat wordt ook. Ja, dat is altijd het belangrijkste. De binnen belangrijke voorrangsregels. Bakboord, stuurboord. Het houdt in als het grutzeil links is, bakboord. Hij heeft voorrang op skippen die het grutzeil aan de rechterkant hebben. Hoe stuurboord. Dat is wel belangrijk om te weten dat het om het grutzeil gaat. Want voorderwind heb je soms de valk aan de andere kant, maar het gaat om het grutzeil. Dat is een regel. En een andere regel is dat degene die bij deze ton komt, die binnenste is, dus het dichtste bij de ton is. En dat regel gaat in 3 skipslengten voor de ton. Dus dat is ongeveer nou is het van belang dat je binnenste binnen. En nou is het dus net heel makkelijk te zien of hij echt boord aan boord is. Want dat is namelijk een lijn die haaks op de kont van het vaste skip loeken. En dan moet je zien of dat skip aan de binnenkant dan echt binnenste is. Maar dat lijkt het nou toch wel zo te wezen. Ja, dus Henk Franken die jouwt roemte onder de broekophouder. En dat is bij de volgende ton hetzelfde verhaal. Dus dan moeten we even zien hoe dat weer uitkomt. Een groot verschil met Juster is dat zij naar beneden zielen en we zorgen geen lood in de vak. Er wordt nou wel lood in de vak zetten, maar we krijgen geen lood in de vak. Dat betekent dat ze 2 rompwinse rakken hebben. En Juster weer plat van de wien. Dat is echt een verschil met de Olympische baan en de Oppendelbaan. 2 rompwinse rakken. En de volgende ronde, dan pas geven we van de wien. En daar komt het Lietse Famke aan. En die zal dan waarschijnlijk als tredde de heel Wiense tonronde. Zo, dan zien we dat Henk Franken, dat Abbegisterscootje, die is bezig met zijn positie te kiezen. Hij gaat wat omhoog. En de broekophouder gaat hij mij omhoog. Zo, dat is hem helemaal loeven. Want Henk Franken dan wil met gong boppen de broekophouder komen. En die wil boord aan boord blozen, zodat hij rondte had bij de beneden met zijn boei. En daarmee kun je natuurlijk fantastisch het kruisrak inzetten. En dat is de manier om het eerste plakje van de broekophouder uit te pakken. Ze gaan er een beetje boven sturen. De vraag is nou, wat doet de broekophouder? Gaat Wiebe van der Wal mij of liet hij hem de kop net die maatje? En bloed er mooi zien. Routesiel, het kwastenpaad naar de boei is natuurlijk een rechte lijn. Maar goed, degene die, we kennen nog een regel in de lijn, dat is de regel van loef wijkt verlei. Ja. Oftewel, degene die aan de kant van de wien zit, maar wieken voor degene die aan de leikant zit. Dus maar aan de luwtekant van je skip. Dus als wat Wiebe van der Wal omhoog gaat, dan moet Henk Franken naar mij. Want het loefwaartse skip moet wieken voor het skip wat lei. En lei is benedenwinds en loef is bovenwinds. Nou, voorlopig meiden ze elkaar net gek en ze zullen in een rechte lijn naar de tonnen. Daarachter het Lietse Famke, mooi vrij, volgen terug de Nijedij Harm van der Weijden op een 4e plakje. En daar zullen we het hele veld aan komen. We zitten dicht bij elkaar, hè? Jelle Talsma daar voorop op een 5e plakje. Jelle Posma, en vlak achter, dat is ik mooi. Zit er altijd goed bij de start. Voor Juster zat de koel zit net helemaal gehoord, maar ze weten tot nood een aardige vloot te houden, zat het hiet. En daarachter zullen we duidelijk het tweede skip Bernd de Kneut, Lutger in de Smeltenkop. Volgen terug de rest van de vloot. Sander Meters zit iets leger, dat maakt het in dit geval er net zo vol uit. Maar goed, je wil zo optimaal mogelijk van de wien profiteren. Dus het is wel zaak om elke wienbaan te pakken, zeker met het water. De wien wordt wat minder, heb ik het idee. Dat weet ik een beetje de voorspelling. Maar je wil hier in dit raak echt de ontsluiting al. Hè? Je zal hier de tijd wat leren en daar zul je dan de welvaart. De avontuur. En daarachter zul je het dobbelstjentje, de opstekker van de studenten uit Grijns. En die willen eigenlijk dan krek ontsluiting houden, zodat je aanzien dat kruisraak weer onvallen kennen. Ja, want als je elkaar net met zin komt in het kruisraak, oftewel degene van je Safi voort, ja, dan kun je nog zo gretig wezen, maar onvallen is er dan even net meer bij. Je moet bij die orenskip in de beurt bloeien om op basis van tactiek toch
Zie je de voorlezer in te halen. De opstekker bezieken dan toch een beetje de boppen te komen om misschien zelfs de welvaart nog wat vuile wind te aan. Maar dat is in zo'n hele windse rak eigenlijk best wel ingewikkeld. Nee, daar zit ik wel een heel groot gat nog tussen de welvaart en het Lietsebaan. Die zit al een stukje daarachter nog. Maar goed, het kan natuurlijk in die Roemwinse rakken, als je een vlaagje krijgt, die scheppen met haar samen gong te pakken, dus dan kan dat samen oorswillen. De Roemwinse rakken die moeten we natuurlijk nooit onderschatten. Daar kan echt wel een hele hoop gebeuren. Je moet goed achterom zien, goed verdedigen en net een kans op begin letten. Als je de tijd zult leren, die zit toch een heel eind beneden de avontuur. Zit er wel iets voor, maar... Nou, we zien ondertussen, maar dat zien we dan op onze track and trace, dat het Lietse Famke toch een loefduel omgang is met een Nijdij. Ja, Jelle Talsma, nummer 4, die pakt nou de gijptonnen. Dat zijn van geen eerlijst. Maar ze hebben ook wel weer een groot godsloom, maar de liet ze aan de waard staan. Ja, dat absoluut. skip rent toch als een trein. Het de snelheid er goed in. En vat dan toch echt gewoon op eigen krachten bij wij. Ja, snel skip. Vorig jaar kampioen. En daarvoor van het laatst in 2004 kampioen. Dus dat weer 20 jaar daarvoor. Dat is Moskov Kalien, maar Jelle Talsma had Juster al even neemt, had het skip prachtig gerestaureerd. En Juster ik een winning. En hij stond naar voren daar. Je ziet wel Abegeer. En daaronder de broekophouder. Ze gaan naar de onderwindse boei. En zoals het nou ligt, is Abegeer boord aan boord. Dat betekent dat Abegeer merktekenruimte had. En dat de broekophouder dat hij op het tweede rij leidt om het samen te sussen. En dat hij ruimte jammert. En zodanig ruimte jammert dat het scootje van Abegeer dat hij de benedenwindse boei ronde kent, zou hij hem graag ronden wil. Ja, dat is natuurlijk bij die onderwindse ton, hè, dus die helemaal aan de kant waar de wind heen waait leidt. Ja, dan, als je dan de boet oplezen, dan word je eigenlijk aan het lezen, Johan. Nee, want we gaan het ook gehad als jaren zijn. De onderhelling van de tonnen, dat is heel wichtig. En waarom is dat wichtig? Dat bepaalt in positie in het kruisrak. En het kruisrak, daar we natuurlijk de strijd voert. En als je dat wat minder onderhelt, dan bloest de hele tijd achter die zaal heen van die vakhonger. En dan hellen ze net in. Dan zit je in een mindere positie, dus daar wil je helemaal net zitten. Maar wat kan Wiebe van der Wal nog zien? Toch wat onvoordelige positie. Het klinkt ondankbaar, het tweede plak is prachtig. Maar wat kan Wiebe van der Wal doen om toch weer eerste plakje te hebben? Nou ja, wat die drank in, ja, en dat heeft ook mij ooit leerd, Johan. Dat was mij nog ooit onderhelling leerd bij de eerste trainingen op Engelina. Je kan ook de puts op boord gooien. Ja, maar dat mij net, hè, bij de IFKS. Nee. Bij de SKS, joh, volgens de IFKS zielt mij de gewone internationale zeilregels en je mij geen putsen op boord gooien, dat soort dingen. Dus ik kan wel je remje, het mij net, het moet op ziel nog komen, dus voor mij geen putsen op boord gooien. Want dus, eigenlijk wil je liever achterin zitten. Ja, eigenlijk wil je wat onder, remje, ja. misschien een beetje de bewijs sturen. Ondertussen zullen we hier de gijptonnen bij het strand, daar gaan de vriendschap, Sander Meter en het Gautemer scootje Diana Vester gaan daar nog in. Komt de hoop op zegen hoor, het klavertje. Gautemer scootje stekt ik omhoog, dus die denkt ik wil haast bij de komende tonnen de binnenste wijzen. En dan is natuurlijk de vraag of de oren dat tast niet of dat er een loefduel ontstaat. Dat zul je soms wel eens gebeuren. En dan kun je oploeven tot helemaal richting Enkhuizen. Ja, want deze skip zit heel dicht bij elkaar. Dus dat kan natuurlijk wel eens een interessante situatie zijn. Van, ik wil mijn plakje bij de boei opeisen. Wij keren hem heug met z'n allen. En hier komen ze nachtje de tijd tot leren. Bij zijn krijg al, die zit ik wat leeg. Maar goed, die heeft ruimte nodig. Wat ruimte krijgen van de Friesland. Maar ja, scootjes, het ben geen lezers. Dus echt wat ruimte nodig om die tonnen te onderhouden. Dus nou, dit is wel spannend, want hij gaat hier nou achter de twee famkes deel. Ja, hij stekt. Ja, maar de twee famkes die stekt hem omhoog. En met zijn scootje kun je natuurlijk nooit in dat gat parkeren. Het is eigenlijk misschien net zo handig van het iets te leren. Want nou verspeel je je positie. En je kans om bij de onderwindse boei, de onderhaalton, om daar goed uit te komen. En we zien het hier. Dat gaat Pieter Jans maar goed in van de twee famkes. De tijd te leren. Die moet achter de twee famkes deel. En dat betekent dat ze daar toch onder die zaal belanden. En de Friesland leidt eigenlijk het vier naar achteren, maar die kan Aastenberg helemaal in dat gatdoeken kennen. In dat gatdoeken kennen richting die ton om er weer boven uit te komen. Maar goed, daar komt ook alweer in achterom. En dat is de... Nou, het is de opstekker vanuit de avontuur. We gaan eerst de avontuur nog. Avontuur Joost Terpstra. Die zielt keurig het gat dicht. En die komt boven de Friesland uit.
Dus de Friesland is helemaal een boeten dwong eigenlijk door de tijd van het leren. Ja. Maar met de tonnen heel roem nemen. Zo, komt dat heel is de even goed. onderhaling van de Winse Ton. En hier gebeurt het. Ze hebben toch naar die lustere racen. Want de broekophaler die is een beetje naar achteren zakken. Ik weet net hoe ze die gaan. Maar dit is wel, om de skeer wat te beperken, is dit eigenlijk wel een hele toekenslag. Want je kunt nou toch de tonnen op een perfecte manier onderhouden, zodat je in ieder geval op dezelfde lijn als het Abegeester scootsie bloeien. En dan kun je onvallen. Dan verspil je geen meters. Misschien weg het Wiepen van der Wal wil de slag net straan. Dit is een mooi speeltje om de nummer 1 en nummer 12 zelf. Nou, je ziet de opstekker. Skip is van Sikke Heers op. Hij had er vroeger zelf ook maar zield in de Lietse A-klasse. En nou een skip in het hier Jelte Hoen. Ja, het is een heel mooi skipje, maar het is wel een heel wif skipje. Ik weet nog in van mij 2000 of zo zielden wij op een hele mar. En dat ze rug van zijn neus hoppakee omgangen. Ja. En toen bruts het rutje in de roef. Ja, sterker nog, we kwamen hier op steen. Op steen? Ja, en toen zonk er. Dat weer was een bak, maar inmiddels is dat al lang geleden. De ski is weer hersteld. Maar als het scootje omgeet, bloedt er nog een tijdje trouwen. Maar de hoop en vertrouwen hield het skip toen even mij. Die steen hier op het roefraampje, zodat er het skip vol water stroomde. En die zonk op Hegel maar inderdaad. Je ziet de nummers 3 en 4. En daar gaat een wisseling plak van. Daarna je die. Dan krijg ik op een 4e plakje. Die is toch het Lietse Famke voorbij gaan. En die onderhelpt mooi de tonnen. Lietse Famke Herke Bos met erachterom. En die gaan nou together het kruisrak in. Dit is het moment dat je je zeil op onder de wind zet. En daar bedoelen we mij in het roemerak. Dan heb je de hals. Dat is de hoek. De onderste hoek bij de mast van het zeil. Je ziet nou nog wat rimpeltjes in het voorlik. Maar als je de hals wil loeken. Ik denk dat ze dat nou wel binnen. Dan verdwijnen die rimpels. En dan zie je zeil mooi strak. Van onderwien. Bovendien bij de gaffelzegelen. Ik vind plooikers. Het piek. De bovenste drieën die de gaffel lukt, moet nog wat bijlutsen worden. Zodat alle zeilen met zodanig stenen dat je mooi kruisen kennen en onderwien zullen kennen. Nou, daar komt het hele spel om. Het wordt wat druk bij de onderste ton, denk ik straks. Dus ja, daar hebben we Jelle Talsma, de nummer 5. Die had nog vrij zielen. Het zeilelijk op tijd hebben ze de boel op onderwinst in, zouden we dat dan nemen. Dat ze perfect de tonnen onderhouden kunnen. Het is net alleen nog een taak van de stuurman om die tonnen te onderhouden. Iedereen had zijn eigen rol erin. Het zwet moet erin, zodat je net verleier je. De zeil moet goed steken, dus iedereen moet op het juiste moment de boel goed trimmen. Zeil erbij, zodat het optimaal dat kruisrak ingeest. Nou, en dan in het kruisrak zeilt elke keer nou nog steeds op bakboord. En dan is het ook de vraag of als de meesten echt omvallen gaan om toch bij die slag naar het strand. Hoe stuurboord, het zeil naar rechts, helemaal naar het strand te gaan. En ik verwacht je aanstaan toch wel dat wat meesten omvallen gaan en wat oren keuzes maatje om te zien of ze toch weer wat winnen kunnen. Ja, want hoe valt nou onrezen? Stel nou de broekophaler die wil oostag, die had een extra oostag, een oostag meer dan de ABG's scootsie, dus het onvallen, dat kost juist extra tijd. Maar hoe pak je dat aan? Ja, dat onvallen, dat klopt, hè, want je kent dus in zo'n baan als dit misschien wel in 2 slagen naar de bovenste ton. In een bakboord en dan in een stuurboord. Ja, roept er genoeg. Ja, dus dat scheelt een oestag. Een oestag verliest vaak toch ook wel 1 of 2 skipslengtes. Maar goed, het is zo'n lang kruisrak. En die skiftingen, die ben je toch wel gemeen. Dan kan het toch wel eens uit om te zien of het bijvoorbeeld bij het strand een slag krijgt. En als dan, wat ik zei, 1, 2, 3 graden beter wind heeft, dan kun je toch bij de bovenste ton weer vaak komen. Ja, dus dan loont het inderdaad een extra oestag, dat kan lonen. Je moet natuurlijk wel zeker van je zaak wijzen. Je moet goed om je heen te zien wat dat te wien. En wat ik nog ondertussen bedenk, die grutte kruisrak en die grutte baan, het risico is natuurlijk ook dat is de tonnen oerzielst. Dat is te 4 zielst. En te volle meters maakt je, dat heeft geen zin. Ja, zeker hier bij Starum is het een heel grote baan. En als we de Marren op gaan Friesland in, zie je dat die kruisrakjes volle lieds binnen. En van op grote kruisraken, dan word je misschien wel in 2 slagen. Maar het is heel moeilijk om te zien hoe je exact de goede koers ziet je naar die bovenste ton. Dat nemen ze ook de leelijn. Ja. Dat is de lijn waar precies mij die ton onzielig is. Ja. En die was op ziekje.
Ja, en er ben ik een heel soort mensen die het scootjes zullen en die het e-sailen. En e-sailen, dat is zielen op een iPad, is maar een prachtig programma. Dat is de leyline, zoals daar in beeld. Maar op het ISMAR zien we die net, dus dit is een goed pijlen van de mensen aan boord. Maar zeggen krijg ik dat de Lutger in de smeltenkop de tonnen onderhellen. Nou, dan kiezen ze één voor één op de beneden met z'n ton. Koud op een scootje. Die aan de visstation. Ik prik hem krek boven de vriendschap, Sandermeter. Maar dit is heel mooi. Jongen, maar horen ze die hechten? Dat is de vraag. Maar sjoggen zijn we hier bij die ton. Ik vind toch, ze moeten hier meer op trainen. Want hier zitten toch weer 1, 2, 3 skipslengtes op. En dat heb ik dus vandaag geleerd. Ja. Dat kop op de ton. Hier weg. Masterchen. Wat een romte liet hier litten. Wij kennen Elke Boersma natuurlijk bij de Goert. Ja. Dit heeft de hoop op zegen wel oors die je niet verliezen. Absoluut. Want je moet eigenlijk een deun bij de gieleton wel. Net een centimeter om die aan. Daar komt Pieter Jansma, de twaalfvampers. Die doet Zien het wat net die van doet? het eerst. Nee? De oren ik echt net. Maar Pieter Jansma die kennen een beetje. Zo eens even hoe strak het die bij de tonnendel stuurt. Dat gaat er vaker in. Zo, dat is beter. Ja, en dan komt Pieter Jansma boven de hoop op zegen uit, boven het klavertje. En daarmee hebben ze dus, ondanks dat ze daar wat achter lezen, hebben ze het klavertje klem. Het klavertje kan net meer de vrije koers zielen, kan net meer hoe stag van het ze willen. Dit is echt een onvolslag van 12 famkes op de hoop op zegen. En de 12 famkes komen altijd al heel heug onderweg. Ja, daarachter zullen we de welvaart, Joost Terpstra, Bernard van Driedoggen. Juist er een tweede plakje, hij lijkt er totaal wat minder bij. Dus die zal ik graag naar voren zullen willen. Maar die zet hier eigenlijk de draai echt te let in. Ja. En daar zie je weer toch weer wat aan gaatje ontstaan. Ja, zo hier zien we onderin heel goed wat we krijgen bij de tonnen zeggen. De 12 famkes, hij ziet een heel stuk heuger dan de hoop op zegen. En dat is al je dankzij de tonnen goed onderhelden. Dat is echt belangrijk. Dan zien we de Friesland, de t-shirt leren en de opstekker. Meisje draaien op een ton ook. Nou, dit is wel heel mooi. Want je moet ook weten, je hebt soms een street in een street. En nou is het mooi om te zien dat de t-shirt leren is namelijk het schip van Oriones. Het studentenclub uit Amsterdam. Ja. De opstekker is het schip van de studentenclub van Mede uit Grijns. Ja. Dus dit ben een studentensimmerkoor en die hebben een eigen street. Dus de t-shirt leren en opstekker, die hebben echt altijd. Ja, dat is het studentje Maar door. je moet even zien, de t-shirt leren, die is zo boven de Friesland prikken. Maar ze dwassen het net om, ze konden net achter. Dat is toch wel een inschattingsfout. Dat is goed nice voor de Friesland. Ondanks dat die een beroerde tononderhaling hier, zodat een heel soort ruimte. Maar de t-shirt leren die hier eigenlijk een beetje remje maken, zodat ze in het gat prikken konden. Nou, dan zullen we de opstekker achterom. Opstekker is nou eigenlijk geen bedreiging meer voor de t-shirt leren. Nou, de opstekker heeft ook echt, je zorgt alle je hoevolle randen hier nog zitten bij die ton. Dan mocht ik wel kritisch zijn, Johan. Ja, dit maakt echt al je beter. Dus ze moeten toch even, ze moeten dit dan wat trainen met z'n allen. De t-shirt leren, die keer door start. Ik denk, nou, dat is een. Wij varen heel min op bak wordt dat kruisrak in. Wij gaan door stag richting Starum. En dat is natuurlijk een goede keus. Nou, de vriendschap, Sander Meter. Daarachter Diana Visser, die prikt hem krek een beetje erboven. Maar ze spelen nou toch wat ongeveer in dezelfde lijn. Dat ze krek iets erboven. We zorgen nou toch weer dat schaakspel wat begint. Het veld is wel ietsjes verder uit elkaar als bij de start. Maar ik vind dat het na een ronde, Johan, nog behoorlijk dicht bij elkaar zit. Tenminste in de middenmoot. Ja. We hebben dus een groep van vrouwen die wel 4 voorop zielt. Maar dat kan ik al nog samen bij ons komen als we een extra cruiserak gaan hebben. Nou, en we binnen al lang net bij de tonnen, maar als wij straks bij de bovenwindse ton binnen, het is een Olympische baan, dat kan ik al zijn. We gaan dus net meer naar de tonnen die bij het strand leidt, maar we gaan rechtstreeks naar de benedenwindse ton. De loerte kan erin, we kunnen ook al meer uitdekken, dus dat houdt ook wel een hele dimensie in het spul. Maar voorlopig zitten we nog in het kruisrak. Op wij naar de bovenste ton en volgens mij leidt het scootje van Abekeer leidt de Faroon. Dit is Famke erachter. Het Abekeerse scootje, zien wij op de track and trace, is Oestargang. Dus die pakt nou de stuur op het slag. En na je dij gaat nou op bakboord. Ja, we zullen na je dij daar op bakboord zien een heel eind van het Lietse Famke toch. Want die is wat achteruit zakken. Die heeft een hele mooie start. Maar ze zijn wat oud zakken. En
En Hier is je- het eerste scootje Henk Frankenaar die zullen nou op positie 1 ligt het zo. Ja, het Abegeerse scootje is een heel mooi scootje. Dat heette vroeger De Liefde. Toen werd hij iets langer. Mij is zelfs in de grote A. Lolle Skakel had er een heel soort op zield. Ja. Letter het Delma Los had er nog op zield. En die hebben in de grote A dienen ze mij. En dat is skipje wie toen centimeter 76. En wie uit de liedste van alle skippen in de grote A. Goed toen soms ja, het krijgt net meiden maar de echt grote jongens. En ze hebben toen besloten om daar een hele meter tussenuit te hellen. En op centimeter te zien meter dan in de liedste A-klasse. Heel mooi skipje. Dat al jaren meiden was het Abegeerse scootje de oude liefde. En ze doen het heel goed, hè? Maar kennen ze kennen de tonnen lang net on, dus ze komen straks, het hoeft ik helemaal niet, maar ze komen straks op bakken op de tonnen on en het liet ze famke daar achterom. Als die helemaal tros hield, dan komt hij straks misschien wel Oost-Stubert op de tonnen. Dat is wel interessant. En daar de politie aan de water op bakboord. Dus die kiest de farm nog een skofje. Trotte ziel, de mar op. Ondertussen ben ik wel benieuwd wat Jelle Talsma doet. De winnaar van Juster. Jelle Talsma die zielt hier onder die beeld, die zielt richting het strand. En die heeft al een heel eind inhellen. Die had het beste gong te pakken. Dus die is vol in de aanval. De Zwanneblom Jelle Talsma. Ja, en die just ook dat de Zwanneblom heuger vat dan de rest. Ja, je ziet bij Abegeer. En Abegeer die ligt het op kop te lezen. Maar ik denk dat hij nog wel behoorlijk les krijgt van de Zwanneblom straks. De Zwanneblom lijkt wat leger. Dat zie je net in beeld. Ja, hier is het heel mooi. Hier zie je dus een Zwanneblom dat hij echt net die vat gewoon misschien wel 10 graden heuger dan het Abegeerse scootje. Wat ik ze kijk uitlaai, Johan hè. 1 graad is al 2 skipslengtes. Precies. 10 graden is gewoon 20 skipslengtes wat je dan winnen kan op zo'n cruiserak. En dan kun je dus in één keer samen naar voren zielen. En ik ben heel benieuwd wat hier gebeurt. Maar ze zien hoe heug de Zwanneblom je vat. Ja, dat betelt het zich dan uit, hè, die meters. Hij gaat nou wel hoe stag trouwens, lijkt het. Ja, en dat is ik logisch, want er met Stewart ronde, dus we willen net te 4 zielen. De tonnen zielen, dat had geen zin, want dan maakt je te veel meters. De tonnen als Stewart houden, dus dit is wel het moment om starten. Maar ik ben echt heel benieuwd wat eruit komt. Zwanneblom gaat nu op het bakboord. De broekenbouwer is Stewart, heb ik eens goed check. En hoe komt dit nou aan bij die bovenste ton? De Zwanneblom maakt het echt een enorme opmars. Ik vind het heel knap wat ze doen. Sam beroerde start. En dan lees je in één keer eigenlijk weer kinderwijs dat je samen weer naar voren zielen. Ja, en dan leeuw je echt in je eigen kracht, zie je de vrije wien op, denk ik. En dan ben je toch naar voren tastield. Nou, je zult het Abegeerse scootje Oost-Stubert en dan zul daar straks aan de linkerkant van het scherm zul bakbord de Zwanneblom omkomen, denk ik. En ik denk dat die er verdeel gaat. Maar het is nog even een aanwacht. Abegeerse scootje zult hier nog steeds onbedriegen op kap. Het lijkt toch wel dat de slag bij de wal, Johan, als ik het zo zeg, wel de slag is van de dijk. Ja, we zeggen het van de morgen al een blitzbietje bij de BNC-klasse inderdaad. En het is natuurlijk ook goed, als je zielen in de liedse A, je zielen wat letteren bij dat je die skippen, die wedstrijd heel goed in de gaten houdt. Daar kun je natuurlijk een hoop van leren. Hè. Je hebt heel soort informatie uit. En dat is toch de slag die de Zwanneblom maakt. Je zult daar beneden zien van Alexander Meter, die het al heel betiet hoe Starkong is en ik de slag richting Starum doet. Nou, de Sander Meter weer behoorlijk in de street met het gouden was goedje, Diana Visser. Ja, en we zullen straks bij de tonnen zien hoe dat uitpakt. Nou, en daar is het al zover, hè? Dat is de broekophouder. Je hebt een broekophouder. En dan moet de Zwanneblom ik in de buurt wezen, even mij. De broekophouder op bakboord. En de Abegeerse scootje op stuurboord. De broekophouder had varang op het scootje van Abegeer. En dat betekent dat Abegeer in zijn stuurboordslag beneden de tonnen nog 2 keer oorstag had. En de broekophouder, die hoeft nog maar 1 keer oorstag. Dat is sowieso een voordeel.
Lijkt het je wel dat Abigail roem voor de burgerpaalde deel gaat? En dan had Jelle Talsma, de Zwarreboom, had hem toch krek weer wat minder gekregen bij het stroom. Het liep krek dat hij een hele goede slag maken hier. Ze hebben een soort inhellen. Maar ze gaan net van de Abigail deel. Dus de Abigail die zal straks, als ze Jelle Talsma zien komen, ze oestig gaan, want je wil je zinstander controleren. Je wil tussen de tonnen en de zinstander blijven, want dan kun je bepalen wat de zinstander doet. Ja, geen enkele kans. En vuile wing aan, hè? Dat is natuurlijk de truc. Hier is je de broek ophouden, maar daarachter is je de opsteker. De opsteker hier krijgt echt een hele mooie slag richting het strand. En je kon ook zien dat die weer behoorlijk wat winst te maken hebben ten opzichte van de tijd het leren. Ja, hier zien we natuurlijk de Abigail-scootje. Die is keurig boven de Zwarreboom draait. En die zit in één lijn richting de tonnen. Ik zei dat het Abigail-scootje 2 keer de stag moest. Dat klopt ik, maar de tweede keer stag is natuurlijk een heel kwaad slagje. Ze draaien straks om de ton en vandaag naar beneden, loert erin in vaderwinsterak. Maar daar zit vlak achter Jelle Talsma. Jelle Talsma, de Zwarreboom, die heeft het een heel eind ophellen. Die zit nou toch op het tweede plakje. Nou, het Abigail-scootje heeft natuurlijk heel tactisch precies zo draait dat Jelle vuile wien heeft. Die krijgt al die wervelingen. Die krijgt uitschieten, wie nemen dat van de Abigail-scootje. En dat kost het gewoon wel een heel soort snelheid en hichte. En kan de broekophouder daar dan nog van profiteren? Want die ziet toch wat vrijer natuurlijk daaronder. Ja. Je zorgt nou hier trouwens ook, de meest linkse, dat het Brunnerskip is, het Abigail-scootje. De rechts is Jelle Talsma, maar die mat dus nou volle lege varen. Dat scheelt zo 4 graden, wat zij dus nou slechter varen. Ja, wil dat wij krijgen zijn dat de Zwarreboom echt hichte pakte, dat ze vrij zielen, dan krijg je een heel soort zielen. Ondertussen, wilst wij hoe deze drie skippers zitten praten, ben we natuurlijk helemaal de Nijedij vieren. De Nijedij, Harm van der Weijden, die komt van de Marau bij de Stuurwoordslag. Maar hij lijkt het toch wel wat voor te lezen. We hebben even misdrezen, maar die toch echt een onvalslag. Het is nog wel de vraag of ze de tonnen halen, maar dat wordt druk bij de bovenwitse ton. Ik vind dat Abigail daar nog wel heel gunstig lijkt, vlak bij de ton. Ze mag nog een keer draaien, maar ze hebben een bakboord. En staat het nou liggen, gaat Abigail in ieder geval wel voor de Nijedij dan. Maar dan wat ze wel gong houden. De Nijedij had echt een soort gong. Je hebt daar een mooie vlaag gekregen. Ja. Dit zijn de spannende momenten ik aan boord. Hè? Ja. Je ziet de tonnen, we kunnen de tonnen helden. Prachtig. Maar goed, daar komen bakboord skippen aan. Wat doe je? Ziel je terug, weg je erop. Ja, want het is nog steeds net helemaal duidelijk aan het kind wat mij betreft. Ze gaan nog stag. Ze kiezen voor de veilige wij. Ja. En ik denk dat het heel verstandig is. Ik heel netjes, sportief. Als het net kind, dan mag je net trots zetten. Dan hoestag en trotshielen. Nou, daar kan Abigail natuurlijk enorm van profiteren. Want wils de Nijedij hoestag je er een hoop gong verliest, is Abigail toch wel haast in de leelijn. De leelijn werd wat krek op hier. Zo, en dan is ze de draai, Abigail, Henk Frankenaar. Die kennen tonnen mooi onderzielen. Dan zal de Nijedij erachteraan gaan. Maar die had een stuk minder gong, die is correct door stag gong. En daarachter zullen we de broekophouder. En dan zorg je dus de Nijedij mooi draaien boven de broekophouder. Dus die jouwt aanst mooi weer wat vuiler in aan. Ja, en werd Jelle Talsma krijgt heel wat in de onval ziet, en dat zit er nog steeds, had toch de broekophouder het hoofd koel houden en die kind nou van de Zwarreboom bel. Dus die gaat toch mooi de vrije wiener wat houden. Maar het is nou spannend, want ze hebben geen gang. Ze lezen in de leiden van die oude skippen. Ja. Er zit geen gang in skip. Jelle Talsma komt daar op bakboord aan. En dat kind al je nog maar krijgt, maar ze zien vlak ja, achter een mooi verdel. En dat is ik prima, want Jelle Talsma die kan wel, die zult toch echt een stukje trotsielen maken. Dit keer roem. En Jelle die zal zich nou op de ton focussen, want die maar hij klinkt goed heel, je krijgt als dat worden. De broekophouder had het ook moeilijker. Ze zullen hier in beeld duidelijk wat op zijde gaan. Dat zul je vaker bij die scootjes. Als je even stil is en er komt weer een vlaagje in, dan ga je eerst wat op zijde en dan pas vooruit. Vaak is het wel zaak om het grutzeil met name wat vieren te letten en de fok, dat je het iets opvangen. Nou, ze krijgen weer een beetje meer gong, maar het wordt nog krap genoeg bij de bovenwindse ton. Misschien nog iets opzetterken. Nou goed, nou ben ze
de naaie dijk kwijt en je houdt er geen vuile weer meer. Dus het laatste stukje gaan ze toch nog even wien. Dat kun je ik wel broeken. En dan gaat de broekophouder Wieber van der Wal, die had hem hellen, kun je wel stellen. En die gaat nou om een ton. En daarachter Jelle Tals met de Zwarrebom. Nou is het toch wel heel mooi om even te concluderen, Johan, wat we in de Algemene Cruiserection hebben. Er zijn mensen die via het strandgang, hebben een aantal een hele slag op de markt maken en een beer bent tot de middengang. Ja. En wat kunnen we nou eigenlijk concluderen hoe die verschillende tactieken? Nou, ik denk toch dat er wien bij het strand zit, hè? Dat hij daar wat meer lookt. Dat je daar krijgt wat oorzielig in. Gele pas waar Litsie aan de was. Dus ga ik even net verder kees welke slag die naam had, maar die komt uit de Marwij, dus die had ik wat in de midden zitten. Wie dacht ik wel goed aansluiting te houden. Nee, dat is eerst het Lietse Famke nog. Litsie aan de was zit toch echt meer daarachter. Lietse Famke, die komt hier keurig als vijfde om een ton. Zie hem heel mooi aan. Geen enkel risico nemen. En daarachter de Lutgerdenen smelten komen. Bert de Kneut zit er mooi bij nou. Die komen ik van C, dus die hebben ik wel van C. Maar goed, zo nemen we dat hier heen staren. Die heeft toch ik de slag aan. En toch vind ik de slag bij het strand vind ik wel de moeite waard. Dus ik ga nu naar beneden met zijn ton, dus er is wat kouder bij de ton daar. En dan kunnen we gewoon op naar je conclusie lopen reizen. Want ja. Wij zijn er nog net uit hier. Nee. Het is wel zo dat de golven wat aannam binnen. Van de morgen hien we nog wat golven van eigenlijk vannacht. De wien gaat er wat uit en dan wordt het altijd nog een paar uren voordat de golven stoppen. En dat is nog wel een beetje gebeurd. Dus het lijkt, nou, je hebt nog steeds meer golven dan op de binnenwetteren, maar het glied het toch wel aardig mooi, toch het wetter zo. Litsie aan de wand. Je hebt nou om de tonnen achter de... Maakt het zich klever om de tonnen te gaan, maar ze hebben hem roem. Skipper Gele Posma. Gele had vroeger heel lang op de Fox zitten, toen Sjoerd Kleinhuis nog skipper weer. Sjoerd Kleinhuis is de aanvoerder van het vleugelklassement van de Lietse A-klasse race. Ja, dat en het Liets Bitjek. Dus nee, dat is eigenlijk net maar in te hellen. Dat is eigenlijk net maar in te hellen. Wij staan er ook nog in. Ja. Maar heeft dan nog ambities? Nee, ik zorg nou graag om mijn banen doorgaan. Nou, het is een nieuwe generatie die nou... Precies. Het was mij. Ja. Nou ja, en die nieuwe generatie die zit natuurlijk ook een beetje politie aan de waster. Want er zit een heel soort band van de toenmalige bemanningsleden. Dus dat generatie door Trojaan, dat gebeurt eigenlijk goed bij de IFKS. We hebben een heel soort skippen. Maar ik ben lidje aan de water. Er zit nog gewoon de tweede generatie op. Bij de dochters van Sjoerd Kleinhuis zit erop. Anne-Marije en Elianne. En ze zullen mooier op een zondeplakje. Nou, je zorgt dus het Abbegeerse scootje, wat dan toch wel een godje ligt te hebben met de nummers 2, 3 en 4. Dus die hebben daar toch een mooie slag maken. En weten nou van de wien. De vrije wien te zien, dat zie je hier heel mooi op deze beelden. Een beetje naar de linkerkant van het veld. Zwaar je dat je vrije wien houdt, je zorgt een oorskip, welke is dat? Die gaat helemaal... Ja, maar dat is toch ik wil risico om helemaal naar links te gaan, want je altijd skippen oprennen. De achterliggende skippen, dan verspeel je misschien wel de route bij de ton. Gebeurt dat tussenin wat, Johan? Je zit hier te gijpen. Ja, er gebeurt al wat lucht. Dan zullen we in één keer de... Jelle Talsma, die gaat helemaal naar de rechterkant. En die gaat het Lietse Famke uitlopen. Nou, Loevaartse herbak wordt, dus het Lietse Famke moet nou gijpen. En daarmee bij ze Loevaartskip hebben ze nog steeds geen voorrang. Jelle Talsma doet een dikke onval op het Lietse Famke. En daarachter zullen we dan de naaie dij, die gaat dan echt met hem heug. Lietse Famke met hem heug, Jelle Talsma met hem heug, die gaat gewoon diagonaal door het veld heen. Maar de fokkeloertien en die wil gewoon de vrije wien helemaal aan de rechterkant hebben. En ik snap dat wel waarom hij de rechterkant had wel. Want wij maken de bond. Binnenste skip. Binnenste skip wil hij wezen. Hij wil rechts eindigen, want je moet de ton rechts ronden. Dus als je rechts binnen en je bent binnenste, dan vaar je dus de rug van paard. Ja, merkdekenruimte. Ja, merkdekenruimte. Vaak gewoon al, ik juist er al. En, zo, hij gaat nog verder. Hij loeft helemaal op. Ja. Dat Lietse Famke, het scoort nog net op 10 aan.
Die flappert uit dit grutcel. De gang is helemaal uit. Ze hebben Fokkerloot in het team. En Jelle Het is wel Talsma. machtig om te zien. Dit is, Wat een agressieve aanval. Ik hou er wel Ja, van. Huppatee. absoluut. Naar rechts. Batsen ervoor. Ja. Show on. Hij heeft vol in de gang. Ja, dit is wedstrijd. Master Ja? Shen. Prachtig. Een mooie agressieve aanval. En dan Huppatee. bedoelen we net negatief. Alle Nee. complimenten. Zo jij dat? En Master Shen. Loert Hij aan de kijkt nog overkant een keer. grijpen. Nog een keer grijpen. Huploet. Master Shen, hoe vlot dit gaat. Dit team heeft gewoon een soort traint. Dat keer Shen om wat ze doen. Fokkerloot. Hup. Nog een keer grijpen. Nog een keer grijpen. Nog een keer grijpen. En ze zijn binnenstaan. Ja, en Harmen en Sietse hinten van de Moorloer. Dat is een heel gay Fries woord voor boothandling. Boothandling. Zei je dat? Ja, en het Lietse Famke die ben natuurlijk ook naar de Noorzel. Dus die heb oudekken. Maar ze hebben wel hun binnenste positie versteld. Ja. Dus Jelle Talsma is nog wel echt in het voordeel bij de toren straks. Hij is voor, hij is nog vrij voor. Hij gaat nou weer een beetje naar links, zodat hij wel wat vrije wien krijgt voor het Lietse Famke. Zoet en ik wat toen kan best, het Lietse Famke, Herke Bosma, dat Jelle Sabot. Ik denk het wel, want ze wint krijgt, zegt ze, krijgt wat het. En soms als je dan krijgt 12 seconden of 3 seconden te laten reageren, dan zit je krijgt een beetje. Ja, het gaat maar om een paar seconden inderdaad. Ja, echt. Dat is, ja. Nou, de Zwanenbom hier links in beeld, vol in de aanval. Die neemt mij een treddeplak geen genoegen. Dat kunnen we wel concluderen. Dat is vrij duidelijk. Ja, wat een spanning hier. Zo de naar je dij. Die gaat echt nog een keer kijken. Ja, en die viel hem ook om. Wielstel Die wordt ook zenuwachtig. Precies. Nou, dan gaan ze al je vader wien. Het zit er heel kalm uit. Maar hij krijgt wel zo dat het dus helemaal net zo kalm is. Je wordt volop strijden in de Lietse A-klasse. Abegeer. En Abegeer lijkt toch nog royaal op kop. Maar hoe comfortabel is dat, hè, Saab-Koppelissen? Nou, maar dit waar. Maar dit is maar. Ik vind het helemaal niet zo comfortabel. Nee. Want je weet gewoon dat die skippen achter jou die beziek je aan te dekken. En die doen er alles aan om die in te halen. En binnenste te worden bij de tonnen. Hier zien we de middenmoord. Maar de Lietse en de Waardster, helemaal aan de linkerkant, LA in het ziel. Dan zien we daar achter de vriendschap zonder meter. Wat is dat eigenlijk voor zeilteken, Johan, wat de vriendschap heeft? Ja, misschien hebben we dat nog eens een keer aan Sander vragen. Want dat weet ik niet helemaal duidelijk. Maar we komen misschien wel eens zien van de week. Het is iets van een vogel, man. Het is iets van een vogel, ja. Maar ik ken net helemaal. Nee. Daarachter het Gautermuskoetje. Die zit de hele tijd altijd om elkaar heen te draaien. En Sander had toch knap stand houden. Want Sander die zit voor het Gautermuskoetje. Ondanks dat Diana Visser bij de vorige beneden met zijn ton dat ze correct wat boven prikte. Daar ietsje achter nog de 12 famkes. Als je wel een heel mooi schenk is, Johan, is dat kontje van de vriendschap. Zeker, zeker. Wat een kontje. Ja. Een piepster. Piepsterskoetje. Er zijn er 2 in de Lietse A-klasse dit hier. De tweede gaan we er net zo vol in beeld zien, maar het is de Lietse band van Bouke van der Vaart. Dat is een piepsterskoetje. De Ferraris onder de scootjes, hè, wat het wil zijn, de snellere skippen. Mooi behellen van voren en van achteren. Nou ja, de winnaar van de B-klasse, kijk, de jonge Jan. Misschien wel een van de mooiste piepsters, de allermooiste waarschijnlijk. Nou, hier zien we de vriendschap. En die had ik een rode vlag erin. Dus die had een protestsituatie aan de vriendschap. Ja, inderdaad. Nou, dat hebben we even mist. Ja. Of hebben we dat... ja. Ik ben bij de bovenwindse ton. Die ken ik het vaderwieserak in. Er is toch wel wat gebeurd, hè? Dat team zal leren. Hier een rode vlag. Ja. De vriendschap. Nou, bij de eerste ton hebben we dat trouwens bij. De situatie tussen de Lietse Famke en de Broekenbaarder is geen protestkamer. Ik heb geen rode vlag zien bij de Lietse Famke. Dus dat heeft zich toch. Ik denk dat het fluitje van Empire budget net, er is niks aan de hand. Nee, dat zou heel goed kennen. Dus hier zien we de welvaart. Tjibbe van de Vegen door Stag en daar gaan we het Lietse band. De orenpiepster. En die mag ik naar de tonnen. Maar ja, die leidt er wat onder. Tenminste, die leidt in de bak wat slag te krijgen onder. Dus als hij voort mij draait, dan gaat hij dus echt wel last van die vuile wien. En dan wordt het wel heel dreig om de tonnen te halen. Dus ze zijn eigenlijk gedwongen om wat terug te zien. Om toch die bovenwindse ton te halen. Die gaan we bij de kopgroep. Abegeer, die leidt er toch wel een eindje uit. Dus je moet zich eigenlijk geen zwaar gaan te meidje
als eerste bij de beneden met zijn ton te wezen om dit mooi te onderhouden. En zo kunnen ze de boel weer verdedigen in het kruisrak. Maar deze man zal wel straks in het kruisrak goed letten op de skippen achter hun. En ik denk net dat ze meer hun eigen slag zien. Want als de skippen achter hun in de onval gaan straks, dan zal ABG mij draaien. Hier hebben we de vriendschap aan de rechterkant, het witte scootje, de opstekker hier in de midden. En daarvoor zorgen we de... Dat is de... Nou, we zijn al een goed uur onderwijs. Oh, het klaverke. Ja, het klaverke, ja. We zijn een goed uur onderwijs. En, nou, meestal wordt het zijn wedstrijd oorloeren. Dus we gaan nog een keer naar boven staan. Maar de wedstrijd had zich toch wat aantekenen. En wat ik zei, ABG die zal echt wel letten op de skippen achter zich. Maar dat zou jammer zijn als je de koppositie het houden jouwen. En je hebt daar natuurlijk wel degelijk invloed op. Maar je zorgt wel toch dat in die liedse A het bloot toch wel dicht op elkaar zitten. Want eigenlijk de hele vloot, haast de hele vloot, je zit nou in één vaderwindsrak. Ja, dat wie juist er toch echt ons. We hebben een duidelijke koprenner. En ik meestal die toch wel echt achterblijven. Maar dit haast helemaal gelijk. Het zit goed dicht bij elkaar. Zeker de eerste, het zie je tol van skippen. Hier de twee famkes, ik deun op het Gautemer scootje. Dus die bezieken en maar zijn vak toch het wien uit de zeilen van het Gautemer scootje te halen. En wat dichterbij te komen om te zien of hij hem dan bij de tonnen onvallen kan en binnenste werk in. Ja, de Sander Meter die een beetje uitrennen op het Gautemer scootje. Maar goed, dat zijn zulke lietse marges. Daar heb je straks helemaal niks meer om bij de ton. Daar hebben we de eerste size die toch wel echt dicht bij elkaar zitten. Hier aan de boetenkant Lietse en de Waard. Binnenkant Lutgerdien en Smeltenkant, vlak daarvoor de Lietse Famke. Eerlijk zijn vind ik dat Lietse en de Waard wat in een onverdelige positie zit daarboven. Maar misschien kiezen ze toch een knapte onderhouding toch naar boven de Lutgerdien prikken. Wat we nou zien is dat Jelle Talsma die gaat nou positioneren van de ton. Dus die ze krijgt de rechterkant op, die wil binnenste worden. Nou, dat is met de Lietse Famke goed slagen. Maar die is net nog binnenste bij de Nijendij en de Broekenpaarden. En wat hij nou doet, is beziekje natuurlijk aanstaan bij die ton beter te onderhellen als die oren, zodat hij maar klem zetten kan. Want als je hem krijgt wat beter onderhelst en krijgt iets heuger uitkomst, dan kun je de oren klem zetten. Want de maai is net voor de kop draaien, dus dan kun je ze eigenlijk dwingen om trot te varen. Ik ben heel benieuwd hoe Jelle dat doet ten opzichte van de Broekenpaarden en de Nijendij. Ja, en ik denk inderdaad dat ze vol de onval inzetten op deze skippen. De zware blom. Nou, ABG is er omheen. Ik vind dat wel een beetje afval hoe hij dat onderhoudt. Dan gaan we een heel beredende ton uit. En dat hij eigenlijk net hoeft. Dit zijn dingen die, zeker als je alleen nog op kop leest, dan mag het gewoon feilloos gaan. Nou, dan zien we de Nijendij. Die mooi naar de ton. Die had helemaal geen last van dingen. Maar zo'n ronding om zo'n ton, dat zie je nou in beeld heel mooi, is echt timing. Je moet de zwerdende goed jip in hebben, je moet de turen onloeken, je moet de turen net te vlug onloeken, maar echt net te langzaam onloeken. En dan komt dat precies in de timing om dan goed uit te komen bij die ton. Ja, want als je het zeilen al op oren wind helemaal strak en je bent er maar hele wind, dan wil je helemaal dwars voortzetten. En dan denken de grutskopman, nou dat hebben wij mooi dingen. Maar zo is het net, zo, je hebt het er naar je dij. Eigenlijk wil je oren wind langs de tonnen zitten. Dus de kinderen wel heel dicht bij Del, maar ze vallen een stukje naar beneden. En daar kan de broekophaler van profiteren. Die kan in dit gat doeken. Wiebe van der Wal, zonder het oordwaren, had er hem nou omheug jaagt. Hij had het roer er dwars achter. Ja, ja. Hij stekt hem omheug. Het kan prima. Maar hij dwat het net om. Hij komt er dan toch onder het lanen en krijgt nou toch weer de vuile wind. Ja, nou gaan we de nummer 4. Jelle Talsma de Zwanneblom. Het zal nou 4 voor 12 wezen, dus we beginnen echt wel een beetje vanuit dat de finish er ondertussen inleidt. Ik zie nou geen vlag, maar dat zal bij de bovenste ton ergens wezen dat we aanstaan de finish hebben. Dus we beginnen vanuit dat dit het laatste cruiserek is. Zie je Jelle Talsma, nou die kunnen tonnen haast
onrijtjes zo strak Perfect. eromheen. Hè. En ondanks dat hij is- achterleidt, hij had, was toen krijgsijsrace, hij had de rest klem. Hij zilt op bakboord, de oorskip kan er net vertellen, zo sta je niet, maar ik vrij bedoel. Dus hij beziek het controle uitoefening op de skippenfarm. Hij liet je echt even zien hoe ze een ton onderhelling maakt. Nou, inderdaad, ja. En daarachter hebben we het Lietse Famke. Die ga ik alle rond om de winst ton mooi te onderhelden. Ze hadden de loerte eruit. Nou, er zit eigenlijk een boompje, de loerte zit er net meer in. Ja, deze man hebben het ik vaker in. Onderwing bij de tonnen langs en zo heug mogelijk het kruisrak in. Prachtig om te zien. Het zwitter mooi diep in. Dat ken je, Rick. Dat is momentan oors op heen, maar je kan het zwit diep stekken. Lietse Famke doet het haast nog strakker. Prachtig om te zien. Ja. Daarachter hebben we de Lutger in de smelterkant. Er zit dan wel wat ruimte tussen die skippen. Dus het is nou wel richting de finish. Is het wel de vraag altijd nou wat in zit. Als dit nou wisselt. Ik ben natuurlijk heel benieuwd hoe het voorin gaat. Maar deze mensen gaan ik een strijd. Die strijd ik voor het kampioenschap. En elke punt telt. Ik de Lutger dienen, je deun langs het ton. Dus we hebben al even een goed jongen naar Jelle, hoe dat mat. En dan denk ik, zo doen we dat ook. Ja. Nou, daar komt de liedje aan de wal aan. Mooi van diep wij komen. Het nadeel van onderheljen is dat je dus binnen die zone, net het wel eens zo gewoon, dat je dus eigenlijk de skippen niet achter je winnen, de gelegenheid jou om merktekenruimte te verlenen. Maar als je, zoals hier als Gele Posma, complimenten Gele, hoe hij de ton onderhelt. Er is natuurlijk helemaal niks aan de hand, net een oorskip in de buurt, dus dan mag het gewoon goed gaan. En dat gaat ook helemaal prachtig. Nou, dan komen de volgende skippen, zijn we straks in. Nu zien we Abigail. Abigail leidt nog steeds op kop. Is een mooi heeg veld die schatten. Ondanks het feit dat ze de tonnen misschien net perfect rond gaan, maar die weet een goed stand te houden qua hechten in het kruisrak. Nou is de vraag even waar de startlijn leidt. Want ze kennen dus de finishlijn, als ik het goed zie. Leidt de finishlijn ergens bij het veld of leidt die helemaal bij de bovenste tonnen? Nou, wat we vaak zeggen bij de IFKS is dat de baan ook wat wordt, zoals het officieel heet. En dan wordt er bij de bovenwindse ton, daar komt het finishskip te lezen en daar hebben ze een oudscan. Maar die leidt er wel zodanig in dat daar ook wel nog spanning is. Dus het is net alleen maar die boeironde. Het finishskip leidt er zodanig in dat je daar ook nog wel strijd krijgt kennen. Maar goed, dan moeten de nummers 2 en nummer 3 en dan wel even een onvaltje van op ABG, want voorlopig leidt hij nog wel mooi op kop. Hier zien we de vriendschap. Vriendschap, Sander Meter, mooi aan mijn ton. Net al te volle gong, zag ik. En dat had misschien ik wat te krijgen dat hij toch wel behoorlijk het roer dwars hier zou ik zeggen. En het is eigenlijk zaak om het al wat te doseren. Dus het grutzeil zorgt voor het op te loeven van het skip. Als je dat te betier doet of te let, dan slaat het dan net helemaal. Dan maakt de skipper, die toen helemaal zit, die houdt er nog een heng staan. Maar ja, ze moeten een planken hout. Het remt alleen maar. Je ziet we Diana Visser. Ja, als je goed trainen, dan dan stuur de scoordeman maar het skip sturen. En de skipper moet eigenlijk zo weinig mogelijk onder de toer zitten. Inderdaad. Zeker bij die mooie grutturen hebben we een soort kracht, een soort power. En heel van die fokken die het natuurlijk prachtig maken waar het Sint-Wurg een mooie bolling erin. Daar heb je een heel soort kracht mee. En dan kun je het skip bij sturen, zodat het roer minder dwars hoeft. Maar dat remt alleen maar. Ik zei trouwens wel scoorde man, maar dit bedoel ik. En ik kijk een heel soort scoorde vrouwen. Scoorde vrouwen, zeker. Want wat ik echt mooi vind van de IFK's, is dat er in de IFK's een heel soort vrouwen die mij door. Ja, ik weet volle dat, meer dan SK's. Ja, klopt. Ik weet dat op de Friesland ook een aantal vrouwen aan de grutskot zitten. Die dacht ik prima natuurlijk. Hier zien we de 12 famkes. De 12 famkes hier ik mooi aan de tonnen. De avontuur, jouw sterfte in de aanval. Ik zou als ik Pieter Jansen weer nog toch wel wat in de verdediging gaan. Wat vindt u daarvan, Rees? Ja, nou is de vraag wat je doorgaat, maar hij het inderdaad, hij kan goed heugende wien. De avontuur zal waarschijnlijk ietsjes vlugger wijze kindermaat, omdat hij wat langer is. Precies. Dus wat doe je dan? Dan beziek je gewoon echt lekker te kniepen. En
dat scootje, oorenscootje achter je te houden. Maar dan is dat cruiserak nog wel lang om dat vol te Ja, en houden. we zorgen hier ook wel dat de avontuur dat die dan wel wat meer hicht pakt. Ja. Die had eigenlijk de 12 famkes, die had daar een beetje de slag verlengd. Het kon dan wel eens een bedreiging worden van dat mooie plakje wat de 12 famkes had. Nou, hier is de koprenner weer in beeld. Allereerste scootje. Het van Guinea lijst, mooi fraaie wien. Ja, hier kun je wat bij mooi zien, hè. Dus de Abigeese scootje luidt voorop. Ziet ook mooi heeg. En na je dij daarachter, de broekenbouwer zit daar dus helemaal onder. Dat groene vlakje. Dus die heeft daar toch blijkbaar bij die onderwindse ton is hij een beetje in een vuile wienrekker van de naaie dij. Is dan die schatting. En zak het dan wat voort. Dan zullen we zien de zwanneblom trouwens. Dat is mooi om te zien. Die heeft dus waarschijnlijk, dat hebben we net zien, voort een slag hoe stuurbord dien. En leidt al weer een stuk heger. Dat is dat. Ja, die had de onvalslag. Die had de Ja, onvalslag. de Ja. onvalslag. Ja. Dus wij zijn ook wel benieuwd of dat nou weer vertuurt hem dat. Ja, wat we hier te krijgen hoor. Wat is voordelig? De mar op, aan de kant of door de midden? Je ziet gewoon dat Jelle aan alle kanten beziekt het naar voren te gaan. Hij let net een moment verslappen om. Hij wil gewoon naar voren, hij valt om, hij gaat nog wel slag kiezen, hij grijpt in de voor de wind zijn rakken. Hij gaat ervoor. Nou, daar zien we hem. Op bakboord inmiddels. Achter de Floordel, dus hij krijgt geen les meer van die tugen, van die voorderwindse skippen. Nee, dat is natuurlijk ook nog een voordeel. Hè? Daar kun je natuurlijk ook even over nadenken van hoe passeer ik die skippen die alleen nog van de wind komen. Die grote tugen, daar kun je behoorlijk les van hebben. De Zwanneman heeft er geen les van voorlopig. Je rug zien we de doeken van Matena, maar de 2 switches in het tuig. Die doet weer mij. Ja. Dat is een heel mooi liedsscootje, 14 meter 94. Heeft Ja, het zoiets, ja. heeft het hier een liedszwaarbewijs nodig. Dat is neigen. Om daar op de varen te maaien. Dat is elke niet maar dat varen. Maar Riemer die het zijn, ik wil het met wam. En ja, dit scootje is een beetje van de zielvereniging Drachten de Veenhoop. En die heeft weer een bemanning bij elkaar zocht. En die heeft mij dat prachtige boetensverlaatscootje. Dat hij bij mij. Ja, Riemer is mijn pensioen gehad, dus Ja, het alle tijd. Het alle tijd. Ja. Die tijd nemen ze, want ze lezen ook toch een beetje achterom. Maar leuk dat ze bij mij doen. Absoluut, ja, heel mooi skipje. En dat ik al heel lang mee, hè, maar de IFKS. Bart Siegers had daar ooit naar mijn ziel. En Timmer Scheurius had er op ziel. Die kennen van de Grutte Pier, Grutte A-klasse, is op. En hoe heette dat skip en wie doe? Ja, dat maar wij even naar zien. Ja. Dat heb ik zo net paraat. Dat houden we van morgen even. Zie je Dat wel? Je hebt een hele mooie, even van morgen. een hele mooie website voor de Night Team. Daar kun je al die skippen die je varen, kun je in de boeken doeken. En dan zie je precies waar ze bouwd binnen, hoe lang ze winnen, waar de eigenaren winnen, waar de skippers binnen. Ja, ze zijn bezig met een heel scootjes-stamboek. Om toch alle scootjes. Er zijn natuurlijk een hele soort scootjes gebouwd vroeger. En we zorgen er een stuk of 80 wedstrijdzielen. In het eerste geval, er zijn nog volle meer scootjes en die werden al je verzamelen in dat stamboek van de Night Team. Nou, hier zien we dus de Litsa drokdwanen met hun laatste cruiserak. Op wij naar de Boppeton. Waar dan de finish in Lizersheel. We kunnen aanstaan ondertussen de grote aanskippen zich bij de onderkant van de maar. Zullen dan een startlijnen weer opzetten worden en dan kun je ze ondertussen de Litsa A afzitten en dan kun je de grote A alweer voorbereiden voor de wedstrijd van de mini. Ja, maar dat is natuurlijk wel geweldig bij de IFK's. 4 wedstrijden op een dag. En iedere wedstrijd die vaart apart. Vroeger hadden we wel eens een B-klas en een C-klas om elkaar heen. Nee, Sint-Wurg is iedere klas had zijn eigen wedstrijd. En dat is wel een compliment aan Wurg. En dat organiseren ze geweldig. En bovenin finishen en onderin leidt de volgende klasse aan het leren. Het is
complimenten. Ja, wij hebben in het verleden nog wel met de Lietse A en de grote A toch elkaar heen gehad. Ja, klopt. En wie net dan altijd- ga je beide les om elkaar Ja. hoe het ik ben of keren. Maar dit is natuurlijk fantastisch. Iedere wedstrijd, iedere klasse heeft zijn eigen street en zijn eigen mooie vrije wedstrijd met haar. Daar zien we de nieuwe dij krijg stuurbord verdelging van de Zwanneblom. Ja, en dat wordt natuurlijk straks wel interessant, want dan willen straks de rol omdraait. Van de, Bij de finish. ja, dan varen ze straks door de orenboeg beide en dan wat die Jelle Talsma dan aan. Weet hij dan toch het tweede plakje te pakken. Of doet Jelle Talsma nog een onval op het Abbegeesterscootje. Nou, die zult hier in ieder geval nog helemaal vrij. Zo het Abbegeester scootje. Zult een stuurboord. En daarachter het witte skip, krijg iets heugen, maar heel lang daarachter het is de broekenpolder, de Jestermatters. Er zit een knap bij, joh. In de vierde show trouwens, de Jestermatters. Echt nog, ja. Echt nog. Ja, Jestermar had 2 scootjes inderdaad. De Grutte A, gebroeders Tarema, hele Tarema. Nou, de man van Abegeer zit er ontspannen bij. Henk Frankena die denkt, dit komt wel goed. Maar je weet het net, je bent pas finished bij de... Bij de finish. Bij de finish. Ja, ja je weet je nog net rekenen. Riek rekenen. Rijk, precies. Nee. Ik ken nog een tonnenrijtje. Henk Frankena is accountant, dus die weet wel hoe dat werkt. Maar goed, de Zwanneblom en de Nijedij, die hebben nog een spannende strijd om te Ja, want zien. ze zullen nou echt bij elkaar bij. Ja. Maar goed, En de broekenpaarders zien hoe die uitkomt. Hè. We hebben al jaren zien dat de meesten die de markt opwest binnen toch opeens de stuurbord opdoeken. Dus we moeten even zien hoe die broekenpaarder aanstaan bij de finish erom komt. De Nijedij die ziet dus terug op stuurbord. En die heeft dus een laatste bakboord slag. Nou, dat hebben we ook al jaren zien dat dat toch opeens wel heel gunstig wezen kan als je daar komt. Dus we krijgen nog een hele interessante strijd voor het plakken, 12 draaien en fjouwen. ja, ik denk in ieder geval dat de Zwanneblom hier op bakboord sowieso de broekenpolder voor is. En dat die zijn derde plakje sowieso zeker stellen wil. En de Nijedij controleren, of de broekenpolder controleren wil. Maar kan de Zwanneblom nog een onvalt aan op de Nijedij? Dat is de grote vraag. Ja, Tals met de Zwanneblom achter Henk Frankenadel. Er zit nog een heel eind tussen. Er is geen enkele bedreiging meer. Daar is het finishkip, dat is de dreg. En dan zie je die blauwe vlagen achterop. En tussen die blauwe vlagen en die gele tonnen, daar leidt de lijn. De finishlijn. En Abegeer zit er in één keer net aan. En ik als onze net houden, vlak voor de tonnen, hoe staan je bent door de finish, nevens mij. Zolang je de tonnen net rijdt. Zolang je de tonnen maar net rijdt. Volgens maak je nog even een rondje dan. Ja. Dan maak je hem naar. Ik ken Sint-Dajo win ik en Henk Frank, maar ik ben er omgekeerd. En dat is mooi, dat is goed voor het klassement. Ja, daar is hij. Abegeer. Wat een spanning erin. Stil tot het eind en dan in één keer is het feest in, eerste plakje. Maar nou, wat gebeurt erachter? Ja, de tweede en derde plak, dat is wel Ja. heel spannend. nog even. Want je ziet over de Nijedij, daar al aankomen op het bakboord. En het liet zijn famke daarachter, die had ik bakboord. Die zit die twee witte zeilen, die iets heugen wat dichter bij de ton.
Maar ja, je hoeft net meer om de ton heen. Dus je kan natuurlijk je plakje op de finishlijn zien. Dus wat maakt het Lidse vaak? Want waarom zien het plakje veilig te stellen? Hè? Dat is wel interessant. Kun je die bij de skipper die er door stuurboord komen, dus vooral met de broekhouder, kun je die controleren? Kun je die nog lastig maken? Hier is Jelle Talsma, die komt de stuurboord aan, richting de finish. Die vat, volgens mij, wel op de tonnen A. Dus dat is dan wel risicovol. Want als je kan dan beter soms wat heuvel op het start of op het finishskip varen. Want dan heb je een ruimte van om ertussen te gaan. Ja, maar de beide andere skippen die er van de oude kant van de Starem komen, die hebben het silent bakboord, die hebben voorrang. Dus ik ben heel benieuwd hoe zij uitkomen hier bij de finish. Ja, is er nog een truc die je althans uithalen kan, of zullen we toch genoeg om mij en laten mij via de plakje? Daar komt een idee op bakboord die het voorrang op Jelle Talsma stuurboord. Wat gebeurt hier? Dwingt de naaien Jelle Talsma nog hoe start, dat kan ze dwang. Ze kan ze. Of hij draait eronder en ja, zie ik het ervoor te komen. Jelle Talsma gaat net achter de helm, want hij IX-stuurboord achter de helm kan. En dan, maar hij gaat je nog verdelen, maar dit is wel risicovol. Jelle, wat doe je jongen? Dit is, het kind wel, ze razen naar elkaar maar die delen, John had roe, hij likt het del te houden. Dit is nog wel, dit is wel wat. Ja, dan heb je daar maar delen achter Jelle. Ja, maar dus is nog op heugst sturen. Ja. Jelle, tweede plak. Maar ik heb een fluitje van de umpire. De umpire heeft hier ook een beslissende stem in. En ja. Nou, voorlopig Jelle Talsma als tweede door de finish en de Naidai als derde. En vlak daarachter de broekenpolder. Als doen we fjouwen. Maar de nadruk op voorlopig. Toen weet je net hoe het komt. Jelle Talsma zielt met het mes in de bek. Nou, dit ben de eerste fjouwer van de Lidse A. En dan zo langzamerhand dan maak ik het dan. Het allereerste scootje, mooi skipper Henk Frankena en bemanning wint Juwet de Lidse A-klasse hier op Starem op de Isomar. En van de morgen zielde Jochem Tadema in de C-klasse, mooi de Lidse lies. Nu zit hij hier naast me op het skip. Goedemiddag Jochem. Mooi, dat is de best. Ja, blieft mooi in het derde plakje. Ja, zeker. Ja, nou, Lokweeske, daar mooi ek. Wat een wedstrijd, want er zit behoorlijk wat spanning in bij hem. De eerste trui, dan heb ik het over de Engelsman. En over de Eben H. Ezer en de Lidse Lies. Je hem zielden aardig bij elkaar in de buurt. Wie is dat zelf ik zijn in de gaten? Ja, klopt. We winnen op een gegeven moment mooi de start kwam. En we lijnen treden. Toen hebben we op een gegeven moment 2 inhellen. Een tiertje op koplijn. En helaas ging het bij de finish kreeg mis. Ja, want die situatie bij de finish, kerst dat nog waarom helje? Want je hem draaide tegelijk mooi de Engels van zo ongeveer. En de umpire die joeg je hem de rode vlaggen. Waarom wie dat eigenlijk? Ja, dat weet hij denk beter dan ik, want ik snap het nog steeds net. Maar wij gingen met bakboord voor de Engelsman del. En we draaiden. En dat skip dat veegt omheen. En ja, wat er nou gebeurt, dat maak ik even weer om. Ja, want als het er net mooi is, best die umpire die houdt hij een rode vlag, dan was het een rondje draaien. Kist er nog zin in gaan? Jawel. En hoe gaat dat dan? Ja, dan maak ik een protest in hem zetten en dan kunnen we beide dat uitlezen wat wij denken, wat we willen. Ja. En vinden. Ja, dus dan moest het nog even weer omzien en hoe dat krijgt die situatie erbij lie. En dan zou dat een mogelijkheid wezen? Nou, als je voor de protest bent te laat, want dan heeft een uur en een kwartier voor naar de wedstrijd omdat dat won. Maar dat wou ik, ja, het is mijn eerste hier, dus ik heb net volle zin om daar uit te doen. Nee, daar kan ik me heel goed in denken dat je er helemaal geen zin in hebt. En dat moet ook helemaal net de bedoeling wezen. Nee. Zo is het al, je bent debutant in de C-klasse, maar de Lidse Lies. Een prachtig scootje, die net onbekend ook. Nee, klopt. Prachtig scootje inderdaad. 15 jaar bemanningslid geweest en nu zelf skipper. Ja, want Tony Brundel weer daar zelfs skipper op. Doos is bij hem aan boord. Wat voor taak dieren je daar? Ik wie voorop de coach en hem aan de wien horen. Het skip aan de wien horen en de startjes dwan bij hem. Ja, mooi teerthond. Ja, en nou skipper, is dat heel oors? Ja, zeker. En hoe dan? Ja, er moest 15 mensen bij elkaar horen en dan met de neus dezelfde kant op krijgen. Dan krijg je er gewoon een extra familie bij.
Maar ja, het slaagt wel aardig, dus Ja, dit is mooi. je ontnoot daar mooie resultaten in de IFK's, denk ik. Ja. Kees wel tevreden wezen. Ja, dat ben ik sowieso. Ja. Doe heeft dus zelf komst van de Lietselies, dus zielst op de Lietselies. Is de hele bemanning een beetje meegang of heeft een heel mooi team samensteld? Nou, er zijn een stuk of 4 van mijn oergang en de rest is eigenlijk nee. Dus het zie je nee aan boord. En hoe train je dan? Ja, we moeten beginnen met de ervaren mensen, de onervaren mensen, wat opleiden en trainen en meters meten zo vol mogelijk met snel. Ja, en train je hem dan 1 keer in de week of zo? Of, Ja, we trainen toen die jongens op Hegemar. En wat snijden de morgen, dat we dan nog. Ja. Ja, en we pakken de voorwedstrijden zo vol mogelijk mee. Het leest wat meer dan wat dit hier dingen hebben. Ja. Ja, nou ja, dan hebben we maar even zien, want slag omheeg, daar weer is dan bij. En, ja, dat is zo mooi wijs. Het is natuurlijk een soort van leren, dus dat word je graag mooi Dwan. Heel veel succes nog in de verdere weken van de IFKS. En nou, ik denk dat je aardig tevreden bent met het resultaat van nota. Dat zeker. Ja, dank u wel. Hartstikke bedankt. Jochem Tadema wie dat, skipper van de Lietselies dus. Nou, hier achter u finish je nog de skippen uit de Lietse A, maar dadelijk gaan we vanzelfs nooit de Grutte A. En het commentaar die komt dan van Sjoerd Hofland en Sibo Siesling. Ik moet zeggen, een mooie wedstrijd. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder han, meer voordeel krijgen. Studio AI T. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees.
snij- en freestechniek uit het noorden. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerrijp. www.idema.nl. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op Varrieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Ja, goedemiddag allemaal. Sjoerd Hofland hier weer. Ik zit hier naast een nieuwe co-commentator. Een man die net onbekend is in de IFKS. Misschien kan ik hem zelf even voorstellen. Ja, goedemiddag allereerst. Ik ben Sibu Suesling. Heb ik al een paar jaar mooi die in de IFKS. Altijd op street bezield. En nou ja, ik zal Sjoerd wat assisteren, want die het net meer weet. Of begeleiden, dat correct hoe we het nemen willen. Ja. We zullen beginnen we zien naar de grote A-klasse. Nou ja, we begrijpen dat het net volledig objectief best, misschien in sommige situaties. Nou, ik zal mijn best doen om zo objectief mogelijk te worden. Akkoord. Dat moet lukken, dat moet lukken. We zitten nog een 6 minuten voor de start. We zullen hier even op boord met het startskip. Dus hebben we een witte cilinder met 2 erin en een groene vlaggen. Wat betekent dat precies, Simo? Het wordt een mooie Olympische baan stuurbord om. Dat valt mij heel te wien krijg ik weer een beetje jongen. Dus het kan een mooie zielerij worden. De wien moet net meer in kakken, maar het belooft een mooie zielerij te worden. Dus we krijgen een beetje, of we krijgen dezelfde baan als we bij de klasse hier voorzien hebben, de Lietse A. Dus we gaan 1 keer
We gaan eerst het kruishak in. Dan gaan we naar de bovenboei gaan we nog een beetje bakstaf in naar een gijpton daar. Die zal voor het strand is. We hebben het baan hier even in beeld. Boei 2 is dat. Ja. Dat is een gijpboei, dus dan met alle skippen met tuur hoe gooien. Komt mooi precies voor het strand, de ledentjes toch? Ja, de meesten die hebben fantastisch zicht op de wedstrijd. Dan gaan we naar boeiterijen, de onderboei. Daarna gaan we weer in het kruishak naar Broeinta. En dan zit er een variatie in, want dan gaan we direct naar boeiterijen daar plat voor de wien. En dan weer omheen, dan maak je op de lus weer. En vervolgens wisselt hem dat de hele tijd zo oud totdat de finish erin komt. Ja, dus geregeld even een cruiserak, dus er kan wat gebeuren. Ja, en we zien dat precies op die het 4 van jouw trein die de 4 minuten zijn. Dus je de vlagen die dat onjouwt. We hebben de tijd mooi voor het beeld, de 4 minuten zit erin, dus je kent hem een kleermaatje. En wat verwacht je toch, Sibo, met dit waar? Wat binnen de grootste kanshouders? Ja, natuurlijk sterke jerken die door het malen in gaat, betoefde bemanning. En het is maar krek, je moet heel goed starten. Dat zie je snel en ik weer minder start, dus ze komen er net weer bij. Ik neem de streetber maar even hier, gewoon de street minder start. En dan ze binnen wel opschoot naar het ziende plakje, maar je komt even net door het veld heen. En sterke jerken, Jester maar maken. Wat nou echt een licht waarskip is door, ik zou net eens zeggen, maar vrouwtje bijvoorbeeld die show weer ik even geen ken dat ik wel. Het is de start is weer alles bepalend, tenminste voor een groot gedeelte. Ja, zeker. Zeker. Dan gaan nu weer een rare wieskifting komen en ze kennen wat vrij. Ja, we hebben ook de i-vlagen erin. Dat betekent dat we weer maar de buitenomregel werken. Dus de skippen die te betiert starten die met de buitenom de lijn weer om hun valse start te herstellen. Dus ja, als het dan in het midden van de lijn zit en dan is het helemaal buitenom, dan is dat een beetje, ja, is dat extra. Dat is link. Extra meters. Dat houdt ze. Ik hoop dat ze het goed jongen hebben, want dat houdt ze wel scherp. Ja, dan moet ik zeggen, we hebben nog net een heel soort vals gestart in dit kampioenschap. Ik denk één keer een individuele terugroep. Ja. Nou, dan begin je dan alles weer achterom, want dan ben je al, dan is het eigenlijk de wedstrijd wel over, om het samen te zeggen. Nou? Ja, en wist je nou... Er is een live camera aan boord bij de Go. Ja, het scootje van... Arie en de Groot. Nee, Arie en de Jong. Arie en de Jong bedoel ik. Die heeft de camera mooi en bij die Justen nog op het achterdek zie je het, zit hij nou mooi op het voordek. Dus die beelden die kennen we nog wel even zien. De camera die stiet nu haast voor op het skip. Ja. En dan kunnen we mooi, zeker haast in het cruiserak zien, hoe die bemanning daar onder wie de vlagjes mooi opvangt. Mooi het scoortje. Dus op deze camera ook dat het treintje van skip die op stuurboord achter de lijn delvaart, dat begint er maar wat te vormen. Even zien, mooi van boven, ze beginnen een kleer te maken, het is nog een goede 12 hele minuut. Dus je dat dwarfje Esther Mar, die zit bovenin bij het startskip. De vrouw Jantje die leidt al op de lijn, dat is vrij betierd. Ik denk dat de Grutte Pier daarboven zit. Die jonge Jasper. Maak hem niet daarboven langs. Ja, ze zit de maar de Rader ook. Hier hebben we Gerrit Huisman van Friendship. Ik heb net zoals je even die met die is. Die zit vrij onderin. Oh, hier, zie ik je alweer weer een plakje. Ja, zit op 12 minuten voor de start. Ziet ze broers maar. Deze beelden zien we dat prachtig, dat die bovenste skippen die beginnen gewoon wat te vormen. Esther, maar die zit er gevaarlijk. Had ik het nou even zeggen moet, maar het is nog, er is nog even tijd. Ja, want wat is het risico dat je op dat plak zit, Sibo? Nou ja, als ik maar een peer omheen ging, dan best er altijd het bokje. Ik vind het zelf altijd een hele gevaarlijke manoeuvre om van boven nou in te komen. Want, ik heb het net correctie wie dat is, die het gat daar dicht sluit. De Rader ook. De Makkemers binnen die ja, de Rader ook, die komt er nou ook bij. Wietse Heerskop, Gerrit Huisman en de Hoorraad Labora van Sietse Broers, maar die veel meer voor een stad in de midden van de Rader ook, die wordt gevaarlijk van Jester maar. Ja, want daar laat ik nog de indringtonnen. Ja. Ja. Nou shit, daar komt er aan. Ik ken het net helemaal, ja, we zijn weer nou 10 minuten schot. Nou, dit wordt wat mooi. Hier heb het mooi zien. Ja. Just hier is de indringboei. Ja. Ja, een reetboeike krijg van de kop van het dwarfje Estamar. Nu zien we de street bij de light. Light hebben we light in het midden. Ja, ik zie hem daar onder de Go. Oeh ja, een light leeg.
Maar wat mij betreft, de Makkemes het hier als beste. Die hadden mooie romte onder hun. Hebben een hele mooie start. Wie loopt daar helemaal achterom? Wie is dat? Dat is de jonge Jasper, denk ik. Jonge Jasper. Maar ik denk dat het vooral de Makkemes, de Grutte Pier en de vrouwen Jantje binnen die heel mooi uit de start komen. Sterke Jerken, daarbovenin, ik onderin, ik vrij. Ja, en my gang. Nou komt de Streetburger met een kapper omheen. We hebben nog een 50 seconden. Nou, zo liep je al hier mooi op een lijn te lezen. Hier komt Makkem, die had een hele mooie vrije start, zo dat liep het. Ik benijd wie hier dit middelste skip is. Dat is denk ik de Emanuel van Herrenhoorn. Ja, dat is startskop. Maar we kennen wel sinds dat de lijnskin is. Ja, Jim de Koopmans, de jonge Jasper en de Redbad. Die hebben echt wel een beroerde start. Ja. Frenchie die leidt erboven en de sterke Jerk had ik een vrije start. Makkem had ik een hele mooie start. Ja, Makkem het de goede zaken. Ja, en even zo goed komt Jester maar er even zo goed mooi vrij waai nou. Kniepen boven de radar ook uit. Ja, de wing die liep het echt wat meer van rechts te komen op het moment, dus dan wil je echt wat bovenin zetten. Ziet zijn broers maar helemaal onderin. Mooi van de Wietse Heerskap dat ik weer mooi, die de sneu uittrekken, kapotte gaffel. Ja, de mannen werden verkundig repareerd. Ja, ze hebben nog een beetje verder, was ook wel. Dus ik heb hem nog van hun ophellen. Maar ze doen gelukkig weer mooi. Zeil is even naar de zeilmaker geweest. Nou, zus, ik de sterke Jerken, die is ik vrij. Strijd, maar is ik net lekker vrij, wel. Die hebben wat lijst van de sterke Jerken, hè, denk ik. Ja. Wie zit er boven hun? Dat is, kijk hier, dat is net Chin. Ik denk dat dat de Emanuel is van, van de Grausters. Ja. Maar het is echt de sterke Jerken die we prima uit de stad Waai komt. Mooi vrij. Er zit de sterke, de Grutte Pier. Ik het wel mooi. Nou, ik ben benijd daar, maar de sterke Jerken die is, ja, ik krijg boven zit dat in die Herre Hiemstra. Ja. Dit draait al in je voet. Frenchie. Ja. Hier hebben we de live beelden van de Go. Je ziet de Go die echt al gestuurd wordt. Ja, waar zullen we de Go hier op ja, die giet achter het dwarpjester, maar ja, die is weer helemaal links in beeld, denk ik. Dus die, die is ik net goed voor. Nee. Het is nog steeds de Makkemes die op dit moment de beste papieren hebben. Ja, maar Jester maar had ik vrij heel gewoon, hè, en vrije win. Ja, klopt. Gerrit de Pier. Makkem en Jester maar zat wij het een beetje bezien kan hebben de beste papieren op dit moment, maar de meesten maken maar. Ja, zitten er dit hier toch lekker in, hè? De eeltje baas van Klaas Couperus. Helemaal lemmer hoor ik al goede resultaten bezield. Justin wint natuurlijk goed. En nou ligt het weg dat ze erbij zitten. Ja. Zie je bij daar ook stuurbord of futgien. Kom een peer aan. Ja, we zien hier op het trekken trace inderdaad dat de radar ook de deviatie in de Grietje Ovens. Nou ja, maar haast wel 6 uur ellende binnen Fut draait om vrije win te zieken. Redbad en jonge Jasper die zitten helemaal achter het veld. Die bent dat nou heel slecht Fut. Ik denk dat de Streetber op dit moment ik voor de win gaat. Ja, die zullen weer als meest rug de skip op stuurboord varen. Ja, ik net mooi Fut nog. Nee, maar varen nou wel de vrije win in. Ik zoek correct zitten, hij krijgt nou wel een hele hoop vrijheid. Hij hoeft net voor de delta houden van Jester maar net. Hij komt trouwen. Wat scheep net. De zoest er maar eigenaar van wijzen voor een gedeelte. Ja, hij zal maar van je wijzen. Nou, ik ben benieuwd dat ze nou de vrije krijgen, hupsakee. Denk eens. Als je deze man weer al in een woord op slot houden. Vrouwen Jantje die draait ook Fut op stuurboord. Ik ga toch de volle lijst van... Ja, het is op heden, maak hem nog. Liet het spultje nou mooi trofaat op bakboord. Ja, en kijk wat Sibus uit. Ze kennen de Makkemes zijn nou ook de macht dat ze het groepje onder hun mooi verder naar links drukken kennen. Want die... Wie is het meest helemaal boven in beeld, Stuart? Wie is dat? Helemaal rechts, wie is dat? Ik denk dat dat de Grutte Geert is. Oh ja, die ziet er nog helemaal boven. En dan... de Grutte Geert, de sterke Jerken. En wie hebben we er nog meer bij? Want ze... Grutte Geert, sterke Jerk en dan draait nou in een Fut, dat is de... De Grutte Pier. De Grutte Pier draait direct maar. Ja. Ik maar achterwaai. En
het dwarp Jestermar zakt toch langzaam een beetje op een lijn van... Ken de hichten van maken van hem net Markham. rennen. En dat deed me krek, hoe vieren ze straks naar die boei moeten. Hoe de sterke jerken daarnaast dat die draait. Dit is maken, maar wie is dat ik weer daar in de midden nog. Oh ja, dat is hier mooi zien. Dat is de Gruttepier. Zeker. Ja, dus de Gruttegeert als onderste, de sterke jerken, de kerk boven. De Gruttepier. En dan de Eeltjebaas. Ja. Ja. Shit, daar gaat Sietse Broersma. Ik achter de, maak hem al langs en achter die Estermar. En wat denk je dat nou de gesprekken binnen die op het achterdek plak vinden bij de skippen die Gruttegeert, de sterke jerken? Zoen ze wachtje op Markham of zoen ze haast in de keuze maatje om het dan maar achter deel te gaan? En, Nou, als het ik trek een trace, dan hebben ze net zo volle keus. Dan moet ze al achter Markham langs, maar dat kan misschien een beetje vertekenen. Ik denk dat ze gewoon wachtje moeten. Ik denk dat Iltje Baas Markham die krijgt zo lang terug dat er de boeien om kan. En kan er van Jestermar langskomen. Dat is even, ja, hoe komt het? de skippen die aan de rechterkant van het veld die proberen juist een bakbordje, die is geen onvare hulpbelangs nog. Daar komt Staver nog. Even zien. Die ik met een beetje weer waarom naar de linkerkant. Hè. En die kerst naar Moosje en dat de skippen die voor u hier in beeld onder de linkerkant zitten. Dus die zitten aan de rechterkant van het kruisrak. Ja. Dat die een volle heger oppakken als de skippen die op... Geen volle heger, ja. Het is, als het 6 uur lijkt het al een heel stuk uit elkaar te werden, maar als ze bij elkaar komen dan ben ik wel heel benieuwd. Die gaan alle fjouwer gaan naar mooi, Wietse heerschap, sterke jerken, de Gruttepier, alle naar hoe bakbord en dan maak hem, luidt het heegst. Jestermar die zakt het een beetje jou, maar de kopje komt ik alweer omheeg. Dat is juist het mooi. Ze gaan nou alle weer op bakbord haast, er gaat nog hier helemaal achterlangs. De Buitenstriet is dat van Gerrit Huisman. Gerrit Huisman die nog even draait nou ik. De Gruttepier kun je knap vloot houden, houdt mooi de hichten van... Sterke jerken, ja. Wietse die zit wat verder voet. De Gruttegeert. Hier is Jestermar. Redblad en vrouwtje die lezen. Maar die jonge Jasper aardig leger. Dit windje maar een beetje steenbloed, dan krijg je de meest mooie zielen. De golven die ben ik wat inzakken, nevens van de morgen. Ja. Op dit moment, nou, als je zei even jurgen aan de schermen, dan maak hem er heel gunstig bij. Vies ik net, Jord? Zeker, dat kennen we mooi en ja, wij, dus voor de mensen die thuis hebben, wij praten soms op beelden die wij wel zien, maar je net. Ja. Maar we shirren op een van uw cameraboordjes een beeld dat de makkers echt mooi vrij voorlezen. Dat is dit, geweldig shot is dit. Dat is just hoe die makkers onder Jestermar kruipen. En ik die treien skippen die onder hun liggen. Dus zien we met witte tuur Wietse heerschap nog zitten. Ja, die heeft ze gewoon onder controle. Absoluut. En hij herinnert nou ik wat bij Jestermar waai. Nou stekt hij wel een beetje omheen, lijkt het wel, maar goed. Sterke jerken kroept nou wat onder de Gruttepier waai. Ik bedoel, krijg ik wel aan? Nee, zo weet je. Nou, juist het, maar ja, wij zullen horen beelden direct bij. Maar Markham zit op dit moment wel op plak West-West-West. Die heeft zelf de vrije keuze om te draaien wanneer het zij willen. En ook al is het net zo dat die skippen die om hun hinnen zitten net voor draaien kennen, maar er was toch, er was zo min mogelijk draaien eigenlijk, want draaien kost gewoon snelheid. Ja. Dus zij zal toch die draai zo lang mogelijk uitstellen. Dus ze wacht je op een makkers. Ja, die zielt nou gewoon, die probeert straks in één klap stuurbord naar de tunnel te komen. Ben je weer even aan de andere kant van het veld, dit binnenskippen die de slag richting de CD gaan maken. Vrouwen Jantje, Streetber, Ulbe eronder, de Waaksdom. Dit direct weer waarom in de A-klasse. Ja. De Waaksdom, maar de set in het ziel.
Nou, die jongens zijn juist natuurlijk met de staver, met de ST. Hij juist er een mooi jongen. Belen voor werk verzetten en even zo goed juster. Het heel erg vertutten die en dat jouwt niks, dan sla je de gat niet dik. En blij ben je dan dat het thuis de eerste wedstrijd begint in IFK Dina. Ja, want dat jouwt wel een boost, hè? Ja, dat jouwt gewoon een enorme boost. Je ziet een belen voor werk, dat heeft iedereen wel een beetje mooi krijgen die wat in de scootjewereld zit. Nou, je begint zijn eerste wedstrijd zo, dan oh, dat is machtig. Dat draait, de sterke Jerken die zetten er al in. Maar waar is dus even Sjen. Zo weer, inderdaad. Zo makkelijk. Onder het finishkip de Sjen is wel aardig oer de leelijn heen, want het finishkip leidt altijd boven de bovenboei. Ja. Dus even Sjen direct. Wie komt daar aan een green de grote Piet. Nou, die moet al achter de Mandel. Ja. Of tenminste die leidt wel op bakboord, maar oh, zie, gereageerd maar achter de grote Piet langs. Dan ben ik benieuwd, ja, we zullen maken hem krijgt net. Die zullen azen wel verschijnen als zo niet echt op draait. Die vind waarschijnlijk echt op draait, ja. Dit komen daar wel hoe sturen wordt op het toon aan. Ja, precies wat Sibo inderdaad zei. Ze komen toch, ik had denkt van ze liggen heel aan Uppenkoor. De koprenners en dan weer we vooral even naar het keer wat voor deze twaal uit. De vrouw en Jantje, hoe komt die, hoe bakboord bij die boerjongen? En maar wie komt die mogelijk in onervaring? Dat willen we wel mogelijk in onervaring. Ik hoop geen onervaring, maar hoe komen ze daar direct uit? Het de eeltje baas. Ja, maar dat zien we nou correct even net in beeld op de televisie. De street beluid. Shit, dat zullen we daar, hè. Hier hebben we ze liedje de verdeling in. Maak hem, niet verder. Ja, en de umpire leidt erbij, maar nou, de vrouw Jantje hoeft net deel te sturen, dus de makkemus die kon er prima verdelen. En daar komt vrouw, dat is Makkem, lijkt het hier eerste te werden. Er kan net meer schepen bij komen. Dan draait de vrouw Jantje daarachter aan. En dat zo. Ulbe en de strijders zonder nou eigenlijk ik aankomen moet daar. Die zal waarschijnlijk achter Jester, maar daar komen ze links in beeld inderdaad. Daar gaat nou het eerste direct. Maak hem maar tonen. Maak hem nummer 1. Zo staan we 12 moeten. En daar komt de sterke Jerken naar van boven. Ja, die gaat er rond van langs. Dat hij de tonnen wel aardig hoe ziet. Maar komt daar oer bakboord om, maar dat is. Die kennen die en even. De Grutte Geert, die moet eigenlijk nog van rugs, want die ziet nog boven de sterke Jerk, het witte skip wat we shirren. En de grote pier moet er naar wij komen. Op dit moment maken we een. Staan we een 12 met de vrouw Jantje. En dat zal als treden. Jester maar. En sterke Jerk, die is een beetje sterke Jerk, de nummer 3. De street die drukt hij de grote pier te hadden. Kom hoe bakboord om. Ja, daar kwam er hier een krek van langs. Zet er nou de draai in. Ja. Komt Wietse er even zo goed nog goed waai. En ken het de beugel, de prestatie van de streetbeheer, Sibo? Nou, het zijn nou Sanders een beetje om het doen, denk ik. Daar doen we nou nog geen uitspraak hoor. Het is eerst nog maar even naar beneden zien, dat zie je tussen controle komen. Voorzichtig positief ben. Voorzichtig positief ben. Absoluut. Je moet altijd de kapper voorhouden. En dan komen ze wel van Ulbe. Voor de Waaksdom. De pier die stroest er misschien direct doorheen, maar nou een beetje zo'n heel wie naar het strand. Ja, en nou moeten we dus rekening houden dat de volgende boei is wat om, dat is een geiboei. Dus dan wordt ik de rechterkant bewaken, ja. Want dat is de binnenkant van de volgende boei, hè? Ja. Ja, dus er wordt binnenbloeien. Hier, wat een prachtige beeld. Maar die moet nog even een beetje uit naar flapke. Die jonge Jasper die moet als laatste aasten zo'n feit hier op een oorscherm even aansluiten. Dan
hebben we de Go ergens nog en daar komt Dit ben de Redbad en de Raderhoek, denk ik, die bak wordt omkomen. de Go en Frenchie die moet nog ergens wel komen. Jisje Rugs in beeld, of zo'n dat de grauwsters wezen. Nee, dat is de Raderhoek. Maar de Go. Nee, maar Sietse Broersma. Uit Labora. Sietse Broersma er nog en onder Sietse zit Hero Giemster, denk ik zeker. Nee, ik denk dat dat Gerrit Huisman is. Ja, maar we even zien direct. En met vrouwtje direct nog aankomen en de Frenchie nog. Hier een middenstart. En zoals je weet, we hebben het altijd even een beetje lullen. Die start die is, nou ja, sowieso 94% van de wedstrijd om die start, om die goed te doen. Hier een mooie livebeelden van een Go. Helaas voor hun zit ze er net heel best bij op het moment. De deviatie moet ik nog komen van Jim de Koopmans. Hier net een beste start. Het is juist het we nou ja, nou moet ze hebben de jonge Jasper. Ja. Nou ja, jonge Maar Jasper. dan binnen deze skip toch wel de tonnen een heel eind voorbij vinden. Ja, die daar helemaal bij komen. Helemaal heel erg. Samen die knikkende scoort. Nou ja, dat is de hekkensluiter helaas Jim de Koopmans op dit moment, denk ik. Nee, net. Ja, we hebben nog net voorbij. Nee, we zitten nog wat op het moorscherm te zien. Komt nou de Go in beeld. Nou, als die jongens als just, ja, wij zullen nog wat op het oorscherm. Dan eerder, nou, zullen ze nog stuurboot naar het toe, eerder een leuk windje nou wel op het moment even. Ja. Ja, en nou moeten we langzamerhand wel vast wat richting de volgende ton gaan. Want bij Shanghai-boeien, Sibo, het lijkt wel altijd, dat varen ze samen gewoon wat rug achter elkaar. Maar valt er nou nog wat te winnen bij Shanghai-boei? Je moet er binnen skip zitten komen. En als je de strijd probeert het nou ik wat, ik giet er wat bewaai. Er ben meer, maar de oren houden er heen gewoon. Trieber die liet hem nou zakje. Dus krijg wat niet achter zitten wat die doggen. Ze liet hem nou wel heel lang gaan trouwens, maar ik kan net terug hier op de. Ja, hier ik heb wel zien waar de toen is, ja, op mijn oorscherm. Ja, hij leidt echt haast op het strand. Ja. Hij leidt hartstikke mooi van het publiek. En dat zou als je, ja, als je binnen bent en dan sister krijgt tussen, dan kan je soms samen een heel soort pakken. Het is vaak even een griepers, maar het hoofd koel houden en sturen. Praten. Ja, kent al, kent net. Razen, ik al wel. Razen en roppen, vlokken en razen, hoe je dat horen. Programma ik alweer. Vlokken mij net, maar het gebeurt soms per ongeluk boos. Bij iemand gebeurde dat nooit, toch? Haast net. Als je alleen begint te raden, wordt dan gaan, nou, dat hoeft net. Dan komen hulpen, als je gewoon zo, als ik het goed begrijp, mooi naast elkaar. Ja. Een familiaire onder ons. Ja, maar juist nou dat die daar nou wel onder komt. Nou. Ja, dus dat is de balans die het vinden moest, hè? Zo'n rakje. De strijd die is even zo goed, ik heb de 4 voorbij. Ja, een wedstrijd, ze pas nog op het zandenplak voeren. En binnen nou keurig op schot met het zandenplak. Ja. 4, 5, 4. Wie dit ik alweer hier gebruik je op 4, nummer 5. Wietse Heerschop. Wietse zit er ook nog tussen. Ja, nou, mooie comeback. Nou juist die pech, we hebben het krekkel even nog hier. Je mist een wedstrijd, eruit met pech. Ja, dus je hebt het, je outtrekker, hè, de wedstrijd die is crossen maar na 4 wedstrijden, die heeft het opbroek, zeg maar, die escape mogelijkheid. Ja. En hier van mijn favorieten kwam je voor hier ik maar een check voor punten waar op helemaal slecht, of slecht, gewoon zijn rondje in protest en klaar. Hier op Staver, nou, ik net al te best voor het komen, maar even goed bij de 14 kampioenschap eindigen, dus dan doe ik weer goed, no? Ik weet niet geen naam verder. Ik heb donkerbruin vermoeden. Het is een donkerbruin vermoeden, maar goed. Je krijgt het op taart, dan geestelijk ik nou, hij zou slecht beginnen. Nou net zo, een wedstrijdbaan.
Maar wat moet je? Altijd de kop ervoor houden. De kop ervoor houden en rustig blijven. Vertrouwen in het team en in alles wat je traint hebben. En dan komen de resultaten vanzelf. Ja. De vrouwen Jantje hier op Thuiswetterluid, maak hem dan mooi op Ja, die binnen... op een kont, dat maak hem dan net won. En we signeren inderdaad dat ze komen nou om bij de geiboei. Ja, dit maak hem dan net won. Dat zo voor die jongens helemaal natuurlijk. Ja, dat vliegen klinkt niet ik uit dek waar het hier. Dan moeten ze weer op mij. Ja. Ja, dit is die 12 liggen. Maar als je dan kom ik een paar sterke achterom, de sterke Jerke Jester maar dat die man naast hem al kan beginnen te strijden. Ik weet voor zeker dat de jou wordt blauw net achter me varen. Nee, daar ben je al wat er fanatiek voor. Ja. En we weten van de sterke Jerke, als die vrijkomt en hij kan heen naar wie maar dat ding. Nou, prachtige beeld, zei je. Wij zien nog meer, wij trekken een tracer erbij. Dan zit er een liets gatje tussen de eerste 12. Wie komt er nog goed nog met de grote pier? Na deze geiboei gaan we dus op naar de onderboei. We hebben bij een gate 12 onderboeien hebben. Dat kiezen mooiste is het dan gewoon in een enkele boei. Ja. En dan is het weer een heel mooi kruisrak. Tje. Oh, het vertekent wat. Wij hadden gelukkig hoorschermen bij het liggen krekken van de grote pier nog helemaal met de streetbureau binnen erop, maar dat is gelukkig net zo. Ja, wat wij zien wat oren beelden. Je kist het mooi zien. Ja, je ziet het prachtig. Hoe zo mooi is wat bij de tonnen wijst, joh. En zo gaat het weer een raar woord zitten, dus maar de dobben net in deze uitzending. Hoor het kreeg. Ietsje neemt hem wel heel rond, maar. Prachtige beelden zijn van het strand, hè? Ja. Meestal thuis daarop die daar op het strand zitten, papier. Je houdt niks, dit heeft een fantastisch van hier bij deze meesten. Hier is juist, wij zien dan een orenbeeld, niet de kap. Van achter nou de deviatie, je hebt de koopmans helaas, juist er mooi bij. De Grietje opent met de camera op dek. Hier is je koprenner. Maar een green gevaarte heigend in zijn nek. Ja, dit is er net uit dit, moest je zien. En ik weet zeker, bij Maak hem serieus in elkaar. Kom jong, Sila, wegwezen. Maar die maken me zo wat op die staven, zo wat denken. Wij prutsen maar tussen. Nou is dat net z'n vier, maar. Dus het valt me hier wel op, Sico trouwens, hoe heeg had ze de. Misschien kunnen we even weer rond naar het voordek van het scootje van Markham. Ze heeg het in die vakingen. Hoe heeg had ze de vak boven de opstekker? Hè? Ja, maar moest je zien hier hoe dicht dat even ik op elkaar zetten. Hier komt de grote pier, die zit al vlak bij de streetber. Ah, dat valt mooi. De volgende situatie die we hier krijgen is denk ik die jonge Jasper met de redbad. Die ben je nog krek voor de geiboei. Als we het zo schurren, dan heeft de redbad wel rug op rond. Hè? Ja, absoluut. Die zullen het er meest snel zitten, die zit er hartstikke tussen. Maar die zult toch... En als je vrouwtje nog sturen, dan denkt hij daar ook zo hoor. Maar nee, ze gaan er achterlangs. De meesten. Dat hier... Het is een beeld waar je hier dat net hoeden, zeg maar. Ja, dit kiet al hier op haar. Maar shit, nou, het vrouwtje die moet helemaal achter de... En nou ben we benijd wat er hier maar een vlaren komt te wapperen. Als je hier de redbad daar tussen kunt doen, moet niet ik nu vergeten. Ja, maar als je, daar hebben we de volgende... Hier nog wel een gat en als je daar gaat hij in. Ja, maar daar mag er net in. Nee, maar de redbad kan hem net meer rekken. Ja, die kan al haast op een onderwijze koer naar de boot. Dat is juist hier wat het gebeurt. Ja, ja. Redbad reageert vrij coulant richting zijn conculega's. Zo doen we ik het zeggen hier op het beeld hier de redbad ertussen mocht. Nou, nee. Ja, ja, zeker. Nu we zien wat hier gebeurt, dan gaat Ulbo zien.
Waar zo'n henne zeker? Ja, hij zit eronder, denk ik. Oh, zit eronder, ja. Zeggen we even verkeerd. Ja, dat je weer heel bezwaar aan met de ruchter green scootje. Die houdt een bordel. Direct een beetje meer. Heel wie maar gang naar de toon om goed onder helling. De pier die zit de street breekt nou op de grond. Het wordt nog een mooi cruiserek direct, let maar op. Ja, die ik helemaal zo. De eerste jaar waar ik maak hem, ja, die moet aansnel. Ja, die krijgt wat staver en dat, maar ja, je krijgt ik heel mooi zien hoe heen. Maak hem die vak neer net. De eerste 2 hele mooi gatje. Nou? Ja, zeker. Die. Ja, juist zo. Er staat nog een mooi koeltje. Wij merken er in dit warme zweet had ik niks van, want die moet nu dan wel hier allemaal gebeurt. Maar ja, wij hebben constante wind van de ventilator hier. Nou, dat jouwt wat. Liets aircootje van de hoofdsponsor zo net raar werden. Niks net ten nadele, het is dik voor elkaar. Niet nader te noemen barrenbedrijf wat even wat sponsor ken. Oh, misschien hebben wij naar de was aan denk tegen. Zie je er, het zijn alle schermen en beelden. Sterke Jerke, Jester Maat, Little Garricket los. Mietje zit er mooi bij. We hebben wat een kappositie van 2 skippen. Dan wat romte. Dan weddraaien vlak bij elkaar. Nou, dan weer een beetje romte. Nou, maak hem is straks helemaal in een streep trofaat. Nou, bakboord en stuurboord naar de tonnen. Ja, Jester Maat het, ik tros zetten. En Wietje, ik het even de kop en ben alle stuurboord en ik erin komen. Hè? Staveren die vrouw Jantje die Nee, doet die nou is- toch wat echt bewust onder de makkers. Ja. Maar een vrouw Jantje het slaagt er maar niet in. Want hier die achterbij draait, Ja. ja. Het nou hand. Ja, dus die het wel een oren koers van. Dus Dus, jaren maar de streeper en Ulbersvaart. ja, die er al jij er achterbij draait. En even goed bezig dat we goed wijn komen. Die wil een iets betere start als die Orenman. Ja. Die naar rugstabbing op. Streeper hier, ik ben net een beste start. Als je dat mooi op je lijn liet draaien, er voet net achterbij. No? Prachtig gezicht. Ja, de eerste. Ja, de peer die had de lood erin. En hebben we die reden toenen die we daar lezen, dat is hier van de startboeien. Dus die mooie vierde. Die kunnen we compleet negeren. Nou, wat, de eerste cel haast bij de onderboei wijzen. En dan ben we natuurlijk eens een keer hoe goed binnen de tonrondingen, want daar komt het nog wel op hoor. Absoluut. Net de betiert, net de led. Wel een mooie anekdote. Hier de linshielden waar je Een rekent. kwart of wel langer? Wat hè? Een kwart of wel langer? Anekdote. Een kwart anekdote. Okay. Shielden weer maar jagen, maar we zitten hem de hele tijd achter op de kant en hij maakt heel iets foutje bij de boei. En dat prutst hem ten nou, gaan ook maar. Nog helemaal de ruimte, prachtig weer dat even. Maar jagen weer, we doen aan het hupshield, dan zit die nog op een vriend zit. Nou, gaan er nou ook maar tussen. Prachtig. Daar hebben we toen Jacob Huisman, hè? De heid van, de huid van Gerrit Huisman die nou. Dat is weer een mooie kleine anekdote, no? Net te lang. Nee, dit geweldig. Ja, goed, we hebben kapt. Hier een machine, er komt het hele circus zo aan. Ja, de eerste 2 die. Ja, die hebben we mooi gehad, ja. Ja. Die liggen inmiddels aan de win. Ja, en we hebben een prachtig mooi lang cruiserak krijgen. Nou ben ik benieuwd wat de. Als ik hier mooi te jaren terug. Dan iets sterke jaren als het wel oren slaat, maar dat mist me net. Ja, op de Wiemot totaal echt. Ik heb wel iets minder zien, maar. Heeltje baas. En dan staan al op de vrouw Jankie hier zitten, Sibon. Hier krijgt wat heger Roen als Makkum. Hier staan achter hem of Harenbloen of hier staat toch van. Ik ren zo goed. Wat je heen rennen, je komt er onderuit, dan moet je terug zetten. Dan moet je eerst maar even rustig blijven. Je ligt sowieso mooi twadden. En even achterom zien wat oren door. Maar wij zien op mijn scherm dat de vrouw Jantje gewoon een beetje heen rent als Makkum. En dan zoek maar mooi terug zetten. En als de vrouw Jantje draait, dan is het haast wel zeker dat Makkum direct mooi draait. Tenminste, dat zullen wij wel doen.
voorlopig zien we op uw bestrekken deze schermpje links onderin dat ze voorlopig nog even trosje in uw bak hoor. Ja. We hebben natuurlijk benijd wie Aasen de knuppel in het hoenderhok gooit en als eerste verder draait. Nou, daarom. De sterke Jerk is om de boei heen. Waarop Jester maar en dan Grutte Geert. Dus ik ben wel benijd wat de sterke Jerk het van gaat. Zat die eerste 12 wat had hij al een mooi gat, joh. Ja, dat zie je op een scherm. Ja, als ze achter elkaar aan gaan dan, ja. Ik ben nog aan het zetten, ja, dan gaat er al in tussen. Zullen we dat, de vrouwenjantje? De vrouwenjantje gaat een aanval. Nou, en maak hem eruit. En zoals Siebel voorspelt hier inderdaad, dadelijk is ze mooi. Ja, ze liet hem net gaan. Nou, en wat een sterke Jerke, die gaat nou nog terug. Ja, ik trouwens op een lijn van de track-and-trace beelden dat correct voordat ze starting gingen. Dus een beetje leren sturen moesten. Dus de sil een beetje een draaientje naar links. Ja, dat gaat de witte bal gaat al. Dat je wij wil ik op track-and-trace. Ja, dus dat je weer inderdaad van op het droombeeld hier prachtig dat de sterke Jerke is. Hartstikke tegelijk draait, als de eerste 12. Die draait er gewoon bij wij. Jester maar zet terug, ze lopen nog even. Dus nou wordt het, ja, hoe komt het straks uit de Marwai? En sterke Jerk had nou, ja, hier ik al een beetje, maar ik compleet mooi vrije wien. Maak hem met Jester, maak hem en draaienskip, moet sturen wat voet nou. Er zijn heel wat schermen en beelden op een mar. Wij krijgen van alle kanten binnen hier. Nou, uit de start binnen. Dan noemen ze Fjouwe 4 Messiahs die weer ik nog alle hier op bakboord varen heb. Ja. Juist een mooi varen. Nou, het ziet mooi nog, gelukkig. Ik kan beter vanmiddag een maar wedstrijd organiseren, want mogelijk het net best moet waren. Hier 12 van alle kanten. Zo snel wijzen, maar ja. Voor de weekend heb ik alles hand. Ja, het meest voor de wien. Want stel nou dat er een wedstrijd net toch iets, Sibo, wat die we erin hellen of? Dan is op dit moment Wazi die inhaal daar. Oké. Fred, of man die is morgen is op Heeg. Nou ja, we zullen nog net de Schutwel en dan is Tizi op Sleert. Dan heeft een rustdag gepland op Wazi. Ja, de meesten goed. Het feest in Sleert, want er zit een grote feesttenten. Dat is vroeger al dit al zo. Nou ja, je moet de kapper weer bijhouden. Nou heeft deze A-klasse een beetje het voordeel, die kennen lieds een beetje uitsliepen. Maar ja, ze moet al even niet breien, dat is een hele rit. Masjes moet even deel. Ja, als je hebt de kopen, zet je een laatste plakje. Oh nee, dat is hij het. Ja, ik zie het even verkeerd, dat komt onder. En het is de Raderoek daar die, eigenlijk als enige fundamentaals bij de boei al gekozen heeft voor stuurbootslag. Ja, zie ik het daarom top. Je kennen even mooi bij die Griekse Obersmasje en hoe die bij zijn boeironding wat er aan boord al hier gebeurt. Jules Liereman die is bezig met de trim van Tuur. De hals nog even aan, helaas voor de man zal liggen. Wat achterlijk, maar er kan wat gebeuren in het kruisrak. Fucking eerst loopt staren gewoon fokker in de juiste stand. En dan zullen we eens even zien hoe vier had die gele cilinderaars die net een hele rare rond. Beetje te gruk gehad misschien, maar. Er zijn nog weinig die de voorste draaien. De twee die bij verdraaid en nummer 4 draaien. Waarop je er maar vet verlopen dan mooi terug. De bak moet sluiten, die salpepier juist weer in één keer stuurboot naar het doen. Die is juist mooi. Nou, de man verstaat hem. Ik denk wel dat deze trein hun gat naar de achterste achtervolgers vergrutsing in. Die luid, die is jeder even draait, maar dit ligt wel over in die hudder. Ja, we zien die vlaag hier op het finishkip staan en die liet je. De wien liet wat meer van rust te komen hier bovenin.
Dus dat soepeltje, dat is een man een meters gaan pakken op alle skippen die links in de cruisrak zitten bloeien. Ja, dat mooi koeltje nou, jij moest dus zien. Hij lijkt natuurlijk leger, maar hij rent wel hard. Ik ben heel benieuwd haast wat de man nu bak moet indraaien. Ze lezen leger, ze rennen hard. Ik denk dat ze nou draaien. Vrouw en Jantje zit nou te draaien, maar maak hem zich daar nou wel voor de helft in. Altijd een stuk spanning. Prachtig. Ik wil het zien wat het verschil nog is. Ik heb nou even trek ik net Jim, maar... Maak hem eens er nog van langs. Ja. Ja. Ja, ik kost ik wel shield leger, daarom heb ik meer gang. Nou, als je draai hem vet boven. Ik iets sterker jerken nou ik. Nee, nee. Mooi gevecht, dan plak 1 en 2 dit al. Prachtig. Ik heb hier de hele site toedelidokido, ik heb mooi vrij trouw. En Sjoerd haast me hoe ik bak wat bij de boven toen ik kwam. Misschien kunnen we even onze track and trace beelden zien laten. Dan kunnen we eens even zien wat het verschil is in koers die ze varen met van de skippen die bovenin in het veld zitten en onderin. Of daar een grote verschil in zitten. Omdat ze toch beide wat dezelfde wien hè. Daarboven is Jester maar draait nou ik. Zodat ik haast het einde van het wedstrijd verder wezen. Ja, de boeikers lijnen heel lang voor je. Ik ben gewoon een rondje omvaart, maar de boeien lijnen een voor. Want om even uit te lezen, het wedstrijdwetter is oudbakend, maar reden boeitjes. En daar moest dus net buiten. Reden gele boeikers, daar mag de wedstrijdskippen absoluut net buiten komen. Als ze er helemaal trots binnen, dan ben er nou, de jury misschien wel af. Er is best wel een collega skipper die het shirt uit hier in de buurt is. Dan pak je, ja, het is krek, kan je dat toen daar makkelijker heel om per meter te pakken. Het is om die hichten te pakken, maar ik denk net dat je er in orde is. De meeste lijnen heel lang vat. Nou, ja, dan begin je al eerder, de grote pier is al even eerder, draait je op het beeld. Waar heb je eerst de bar en grote geert die zetten de stuurbeslag in. Zie je nog steeds nou twee koprenners. Maak hem die geen risico neemt. Futten dadelijk op het moment dat vrouw Jantje draait is jou ze geen kans op ontsnapping weer geen fut mooi. Nee, ik moet zeggen, de strieper draait toch redelijk hetzelfde. Wat misschien heeft het ook gelijk dat hij wel die boeikers binnen, hè? Maar omdat de strieper ik gelijk achter de grote geertbron draait, hij gaat net een meter verder. Ja. Het is juist mooi bewet op het finishkip, de vlaggen wapperen mooi. Die boei de rest, want die leidt dit in de drecht, die leidt altijd bij die bovenboei. Als dit zal ik het dan krijg je deze mannen maar alleen maar rommer en rommer. Ja. Dat betekent dus voor de mensen die links in het cruisrak zitten, dat die hem alleen maar minder en minder krijgen. Dit keer al, ja. Ja, dan krijg ik gewoon in beeld. Lijkt ik weer een pietje meer niet te komen. Ja. Hier ergens onder dit skip bij die grote vlaggen, die moet ergens een boei liggen. Je leidt de dreig altijd vlakbij. En nou deze bovenboei gaan we weer plat voor de wien naar beneden, hè? Ja. Direct weer naar de onderboei. Dus dan hoeven we net het hele wiense stuk maar de guideboei te pakken. Dan is het plat voor de wien. En in theorie zit er meer in als in de hele wiense rakjes. Ja, dan is het elkaar uitdekken. Was het winnen of verliezen kerst. Ja. Die man leed er nog een uit, hier. De eerste twee, de traai, sterke jerken die... Ja, dat is weer prachtig. Hè? Die man ja, die al hier de...
prachtige. Wat ben die eerste traaien nou in voort, joh. Het is, oké, je krijgt die bovenboei net zien. Ja, heb ik ook een ander beeld hier, dit maakt hem mooi. Ja, ik denk dat de maken maar zo hartvol is op de lijn zitten. Als je Klaas Kuperen daar in een karakteristieke houding op het helm houdt zitten. Daar is het skip, ze moet nog een handje, maar ze rennen we bij een boosje. Ze zal nog een meter Ja. als Daar is 30, 40 trossielen, denk Ja, ik. daar is er, ja. Zo, daar gaat ik iets net goed. Daar is ik hier niet een rondje draait. Zie ik dat goed? Die maar die witte zeil. Ja, dat is de Emanuel. De Emanuel inderdaad, midden boven in het beeld. Die draait een strafrondje. Dan heeft hij een bakbord stuurbord hand maar schoonheid. Of hij is buiten de wedstrijd geweest. Nou ja, dat is nog deze was juist. Ja, dat is zie je inderdaad, hem. die skippen nog helemaal rechtsboven in beeld. Die binnen nog verder tros zetten. Zie je wij op een oorscherm. Dus ja, wat is er gebeurd? Dat is wel even een Ja. keer. Want dit kan wel onze veroring teweeg brengen. Tje, prachtig mooi shirt weer in beeld. Maak hem. Ja, en die hebben net... Tje, daar komt nou de sterke jerke onder. Die komt daar zo bakwoord, hè? Die Ja, is ik krijgen zou via de bij tros. mij tot die nou direct bij de... Zou die bij de vrouwen Jantje in de buurt komen? Ja. Moest dus ja. Even door en ik ziel is eigenlijk heen, hè. Eerst de makkermes. Die zullen nog wel verdelgen in, denk ik, maar met de vrouwen Jantje kent wel eens spannend worden. Dat is even het moment waar we naar keren naar binnen van hoe gaat dat, hoe gaat dat om dat ontwikkelen. Ziet Pieter Jellestjoek hier naar het tweede plaktaal of kent de vrouwen Jantje in eigen achtertuin het tweede plak behouden? Dit wordt nog wel even spannend, denk ik. Als je nou krijgt hier net op het scherm, als je op een oorscherm kan nog, dan moet de sterke jerke daar direct in dit beeld keer komen. eens even bekend hoe dit komt. We praten over het green skip wat rugs achter dit skip luidt en daar komt de sterke jerk om. En als ik het goed zeg, de vrouwen Jantje lijkt wat leger, dus dit kan ook wel even spannend worden, direct bakbord, stuurbord. Ah, de makkermes die het knap die in dit cruiserak. Niks voor jong. Ja, en ik denk dat de vrouwen Jantje... Dit wordt een hele mooie spannende situatie, dan is even zo goed. Dan krijgen we nou de chef. Zie je, hij gaat er al achterlangs. Ja, ja. Wat Dus verdik je het is, dat aan, hè, daar ben je weg. Pieter Jellestjoek die hier... Hij heeft de vrijheid op zacht. En hij gaat direct... Hij zou net die delta sturen, zal ik dat wel. Nou? Net volle. En kent er dan nog horen? Nee, dan is er verder geen gevaar voor de, Nee, voor de man met staveren. deze trein die lezen er wel echt naar nu. Ja. Dus hier ik zet dan ook de Dat draai. is Wat er nou gebeuren gaat, de rare is roep dat de komt sterke er jerk die moet wel vrij draaien kennen voor hun del, maar dat zult wel goed komen. Ja, hij wat meer gong. Dat komt goed. Ja, als je op een oorscherm kan nou wat komen. De radar ook gerukt, hè? Ja, dat zien we hier boven in beeld. De Jester Maar die draait naar de bakboord daar. En je ziet inderdaad de radar ook, die zit daarachter. Jester Maar draait er nou verlang, maar even al mij door de radar ook. De Gruttegeert en de Striepen die met de tikking police aan op de radar ook. En het wie echt de Grietje Obers die daar helemaal de rechterkant van het veld op zocht. Dus die kan wel eens van die naar laatste plak ook komen haast. Maak hem het een liet gatjeslijn. Hier daar komt de Grutte. Hier die Kieter. Kieter achter Del. Driesberg is eruit.
draait. Ja, die is weer middenrugs in beeld, hè? Ja. Het is nog net uit die. Dit wordt nog een... ja, hier waait het er weer wel wat inkakt. Die skippen er direct op bakboord aan. Ja. Sterke erger, die Guidefurt. Die komt er dan mooi van langs. Ja. En want de volgende onderboei die is ik weer stuurbord om. Dus de rechterkant is ik weer de binnenkant die het verdedigen was. Ja, maak hem niet fut mooi omheen. Of de meesten die kanten goed. Ja, die Guidefurt mooi. Oh, ja, wij kennen op andere beelden wel wat zien dat die man daar, de Rader Roek, die ben heel goed bij de strandweg komt, zodat wij het een beetje inschatten kennen. Ja, want die kamer van het halve plakko. En ik denk dat ze dat zegt plak in. En misschien wat 50. Kijk op deze beeld nou iets Ja, minder zien. hij is hier het tweede skip in linie. Wat Jeroen Bakker komt, maar er trekt een trader er mooi bij. Dat is Jestermar en dan zit er achter de... Jestermar die komt hier op de vierde plak bij de bovenbouillon op bakboord. Dat wie ze straks ik zou nou, dat wie ik al zou. Ja. Zo, je kent het wel mooi zien. Dan wordt zijn plat van de wie naar de onderboei. Het is inderdaad het warp Jestermar hier op de vierde plak. En het is nog achter even zit er zien aan- hoe het komt, want er komt nog hier Ja, dat is de Rader ook. Hè? Ja, maar we zullen nog hier hoe Ja. stuurboord er komen. Ja, die helft die er toen al. Ja, dat denk ik net, maar die zou... Dat is de Waaksdom. Die is de Waaksdom van Ulbezwara. Ja. Zit wat te leeg. Dan gaat de street bij daar achter de Waaksdom, Del Ulbe, die heeft toch wel... maar die helft hem nog, ja. Dus hier de Jestermar die draait. Ja, die gaat dus vierde om het tonen. Ah, de Raderhoek die giet voor Ulbedel. Ja, daarom, de Ulbe moet nog een keer. Ik heb wel eens interessant weer. Dat hij toch beziek het om hem in een keer te beschouwen. Ja, gaat Jester maar mooi in beeld, die heeft een mooie ruimte. Zo Ulbe mooi een opsteker op Berry. En de oorstand moet er eigenlijk zo draaien dat de Grutte Geert en de Grutte Pier net draaien kennen. Ja, ik denk hij helpt hem nooit, dat nee, hem, dat gaat wordt wat te hem, gek. Ja. Want hoe lang kerst zo'n opzitters hadden we dat nemen, hoe lang kerst zo'n iets maatje? Ja, dat denk ik dan kan ik van nou maar een beetje, als het echt lekker mag gaan, maar dit wordt hem nooit mijn opsteker. Maar als je nou draait, dan direct denk ik dat ik een beetje van nou, als het wat gang heeft, dan moet ik gewoon even goed, ja, probeer best vaak al ontkniepen, maar jou maar even de bek vol en dan is het maar correct. Maar deze opsteker die wordt wel heel lang. En nou krijgen we toch echt weer een bakboord situatie die hier ontstaat. Maar de Rader ook. Ken de Raderhoekje verdeeld. Als je weer cirkel de umpire volgas Komt er aankomen, ja. Ik denk dat ze er wel verdeeld kennen. Ja. Hoe ziet er nou wel? Dan is er ook al te laat. Dus hij gaat er mooi van langs. Dan heeft die Rader ook. Die heeft een mooie opzitter maken. Maar ik Ulbe die komt van het, maar de Waaksdom komt van het de Plakko. En die giet je dan naar Sais. Ja. Oh, dan komt de streetbureau en die is hier net gelukkig. Zit even in de wachtkamer. Ja. Maar wat moet er nou? Nou, daar gaat er van langs. Ik weet even net die dat... Ja, dit zijn de jonge Jasper en de Ora uit Lampora, denk ik. Ja, daar kan je net van langs. Zetten de draai al in. En Heerschap wordt hier ook een beetje slachtoffer, zie je dat? Ja, die ken ik naar de kant uit. Ja, maar die moet haast daar, ik weet net wat daar, ja daar is de reden boeikens haast al. Ziet ze draadje, er begint direct bij mij waarom. Aparte zielerij jongens.
Zie, de grote pier zit direct naar boven. Ja. Zit hartstikke in het finishskip ook zo'n berekening van de boei heen. Zie, de redbad is er ook al bij. Die slag daar, dat... Die vaart mooi gat. Ja, moest je eens even zien. De nummers 1, 2 en 3, de Iltje baas dik om kop, sterke Jerke 2, vrouwen Jantje Staveren. Ja, en dat je weer rek hebt boven in beeld wat, nou dat die vet lezen. Hier een griep is hier al hier bij de boei. De redbad die prutst er maar ik naar bij Tusken. Hier voor in de rubberboot de umpire, de skiterugter op het wetter varen. Bovenop een actie. Ja, jonge Jasper zit er ook al voor. Het ik best inhellen. Ik een hele striem in de start, maar hier alles op een klutje. Grote pier, beruchte skip, heel wat mooi maken. Nieuwe skipper erop. Tim de Rosgerius. De oerstap maken van de... Weet dat denk ik alweer? Het Woudwief. Het Woudwief, ja. Het er hier in Machild in de A-klasse voort hier. Promoveren van nu de B-klasse. Ja, krek erin bleun. Krek inderdaad, degradatie onderhoen en de oerstap maken. Maar de haken door de veert. En dan kwam er een vacature, maar ja, helaas is de vorige skipper er. Snoeihouraken vind ik wel eens wat, dat is raar. Ja, die maken een beetje wie een rare omvaring voor hier, geven net volop erop, maar even, raar noem. Is het nou de redbad? Ja, zo die de ton heli zonder hem te raadje. Het scheelt net alles. Even, nou zie je hem prachtig, ja. Ziet er mooi omheen en daar komt hier op bakbord, dat is Fransjes. Die komt daar nog onderdoor. En wie zit daar dan nog hoe stuurboord tussen? Zit is Grietje Obers. Ja, die moet draaien. Bora et Labora. Wie draait daar nou bij dat even mention? Het is net de Grietje Obers, denk ik. Ik denk dat het Sietse Broers maar is. Ja, dat zie je, het is Sietse Broers, maar die hier... Referentie door de wien jagen wordt. Moest je zien wat er even zo goed in dat de eerste draai niks verhoren. Maar hier in de midden daar... Er gebeurt van alles. Wat verdik je nou daar? Heel wat wisseling. Jim, dan moet ik nog een keer door de wind. Ja, en nou wordt het interessant, want de Grietje Obers die draait daar zijn naar bakbord daar. En wat met Sietse Broers maar dan? Ja, denk in zo. Die draait eerst Jim er nog even wat door de wind. Die is alweer op een centimeter. Of zelfs hebben een ziekje om een opzetten te maken. Is het nou mooi? Ja. Ik denk het wel. De Grietje Obers... Ja, dit moet er bij je op een oorscherm kunnen geven. Ja, we zullen ik live ja, dat je weer. Dus dit moet theoretisch lukt dit. Rustig, ja. Ze lopen hem al bak, dus ze gaan er omheen. We zullen de achterkant van het schip. Prachtig. Ze helemaal. En dan is op dit stuit dit oor uit Labor even achterste. Als laatste daar aan beton. Ik weet zeker dat Sietse dan ik wel een raar wordt zijn. Sietse hebben we altijd jaren maar shield. Ik kan zelf vroeger nog bij hem in de klas zitten. Zie je eigenlijk daar mooi omheen. Ja, en zie je hem koopmans die daar mooi in beeld gangen. Moest door de eerste trein is hier nog een natief uit binnen. Ja. Wat verdikkie. Die eerste treien die varen de kwartste route naar de boei en het zijn die groepjes daarachter, vooral wat weer midden in het beeld gebeuren, de skip onder de rechterkant, die elkaar toch wat omheen dwingen. Ja. Het is nou de eerste in dat treintje. Wie te zijn, dat zal. Ik denk dat dat de rare ook is, die besluiten het om te grijpen. Ja, dat jouw achterbloe is weer kans. Mooi nou, is juist een live aan boord. Het zal hier, Jemte die koopman die komt een beetje naar voren. Ja, Bora, het Labora en de Go die kruppen toch omheen en ik denk dat het net gek is, wat Jim de Koopmans je doet. Lege onhouden. Vrijheid op ziek, je hebt ik niks te verliezen.
Nou, en die leegte die hij nou pakt, om net maar omheen te gaan, hij kan dan hoe dichter die op de boei komt, kan er altijd nog omheen sturen. Ja. En meer gangmaatje. En ze zeggen wel eens voor de wien is leegte, wat onder wien dichte is. Bij die jaren het vrouwtje nog even een beetje omheen. Twee hele verschillende skippen. Ik denk de jonge Jasper, een prachtig mooie piepster. Die van Ulm is een hele hoor skip. Daar komt hij wat verwerven die ik heb Sjoerd, maar het is net een vergelijkje met mijn Het wordt piepster. net de zeezalig werd het skip oud is. Nog even zo goed Ulm, die zit ja, even een eerder tussen uit geweest, maar hij zit daar gewoon weer in de A-klasse, dat gewoon weer mooi. Nou, ik kan me nog een kampioenstrijd herinneren, die gong tussen deze twee, de jonge Jasper en Ulme. Volgens mij gong Jester Mart toen uiteindelijk maar de eerste prijs. Hier of jou wel niet zeker. Ja, dat wien toen mooie felle duels die beiden nu vochten. Ja, ja dat wint toen een bakbordstuurpelt situaties, ja. Ja, dat is de heeltje baas van Klaas Couperus die om een onderboei giet en kruisrechter is. Het toch wat afstand maken tot de sterke herken lijkt het. Ja. Oh ja, dan zit de track en trace ik even bij de kijkers in beeld. Zo, uiterlijke slaan lieken het nou, maar als het bij de boei dan ben je al even bij elkaar hoor. Ja, en het is vooral die eerste trein die winnen inderdaad wel. De eerste trein, dat ken misschien wat verhoren, maar hing het er wat tussen, maar daarna hebben we de peloton. Ik weet zeker de man verstaan, maar die tweede plekje gewoon bezielen bezig. Ik helemaal uit te schroeven. Nou, doe het maar even. Zeker. In je eerste hier. Ja, zeker. En natuurlijk al wel wat ervaring in de A voor de hier en hin, maar Ja, de Lonneke. zeker. Maar nooit echt, slagen nooit echt om een constante factor te worden. Nou, en van hier kan ze best wel zeer mooi doen voor de Bob is de helft van het klassement. Het begin is hartstikke mooi. Zeker. Ja. Ja, de heeltje baas die had de onderboei weer te pakken. En sterke Jerke, Pieter Jelles kende, denk ik dat het de raast wel later draait. Maar dan zal het Jen in de verdediging gaan, want ik denk net dat hij hem de sies van de bal liet lid. Ik een oud kampioen, hè, Klaas Couperus. Ja. En dat hier daarna degradeerde ze zo wat. Toen wordt niks meer. Ja, dat is bijzonder, hè? Ze ben kampioen geworden, echt toen. Ik weet het hier net meer. Dat is het 16, dacht ik. Het hier daarna. Nou, het woe ik het. Toen had ik wel zo en wat er gebeurde is, ik weet het niet. Toen wordt een praatje, maar het is ongelooflijk. Nou ja, dan ga je op naar de laatste wedstrijd. En als je dan hier nog wat knap bent, ja, dan ben je veilig om net te degraderen. In de A-klasse, dat is bekend bij de meesten wel, als je bij de onderste traaien bent en dan ga je eruit. Ja, helaas bij de, of helaas, helaas, de SKS heeft dat net, dan kan je net degraderen. Nee. Je raadt dat ook, die had een mooi opje, een mooie haaldingen. Van plak weet ik het, daar komen ze bij. Ah, Tjien, Albe. Dus dan is er nou keurig op de 5e plak. Oh. Nou hier straks zo'n skipjes ligt waar, de radarhoek, altijd ligt waar, heeg en kniepen. Dat is wel een licht waar, vroeger al, dan misschien height. Hoe dat ik ook griezelig. En die droeg er wel terug. Daar heb je hem wel eens lijst van had, zeg maar. Ja hoor. Die voel ik altijd ongelooflijk heen zetten. Michiel Kaltenbeek, daar hou je het van. Oh, je raadt bij die andere boy, ik ben benijd. Ik ken het nou nog net echt zien hoe dat... Weet je, die Jesterma die rent ik net meer vet, hè? Dit is wel een beetje de voorloper van het peloton om het samen te zeggen. Ja. Maar ik weet het, ik weet niet hoe laat dat is. Verschillen wel een uur, Sjoerd? Ja, we zijn een uur onderwijs. Een uur, nou, dan laat ze nou wel even gaan, maar de wie moet net inkakken meer. Dus moet ik een... Ja. Wat zou je? Nou, ik zie het even te praktiseren, zou ik een optie wijzen dat ze bij de geiboei finish van het publiek, maar ik weet net of dat...
IFK's meestal net, ja, dan moeten voorspellingen mee dat de wind er helemaal uitzakt. Een kwartje ze min bedoeld. Ja, precies. Maar in de basis finishen we natuurlijk gewoon bij de bovenste ton. Juist nou weer mooi dat deeltje baas die mooi aan de wind. De kerst dat ik wel een sterke jerken met witte tuur, helemaal rechts in beeld. Ja. Als je deeltje baas die is een aan die voort. Nou, ja, als je op de orde trekt en trekken geven, dat lijkt het wel weer daarin er gewoon een beetje voort. Nou, dit kan haast weer mooi gaan bij de ton. Ja, dit wordt gezellig. Het skip weer mooi breed uitgang. Ja. We kruipen nou langzaam wat naar elkaar. Het is denk ik de jonge Jasper daar, die we nou helemaal rugzurren voor de wien. Goed de binnenkant. Het lijkt het wel of op het orenbeeld ik of laat hij gewoon binnen skip. Ja, het is even de vraag hoe laat hij ten opzichte van de Raderhoek zo die daar nog verdeel. Dus je de boei zeker, die het vrouwtje rucht voor de kop zeker. Ja, ik krijg wel het toppen van de mast juist. Dan laat hij gewoon binnen skip helemaal. Toch? Check dat sterke Jerke en vrouwen Jantje beide voor de wien gewoon binnen. Ja. Ja, deeltje bij ik maak hem eens door de wing in. Je leert het elkaar net wel uit moest bereiken. Vrouwtje lijkt het hier ik een mooi haaltje te doen. De Maastrijen die schuiven we net weer, ja, dat kan misschien nog een stuivertje wisselen worden, maar gisteren maar zou het nou gegeven als 4 dan tonen. Het nou mooi wat ruimte. Nou, het moet daar het vrouwtje net 5e wordt. Misschien die orenscherm wel een heel raar beest. Live aan boord. Zie je, Jester maar is ik aardig vrij. Dit is toch echt wel weer een beetje inzakken. Ja. Dus just alle bewegingen van de skipper die gaan alleen wat trager. Zie je ook echt, ja, wij zien het orenscherm met Jester maar ik aardig rond te hebben. Ja, Jester maar die gaat nou met boeien en waarschijnlijk zal die jonge Jasper, dat zal de volgende wezen. Maar hier is het even opletten geblazen, wat gaat hier gebeuren. Maar die jonge Jasper, de Waaksdom, de Raderhoek, de Strietberg, Rutte Pier. Alles wordt op zit dicht op elkaar, maar het is hier inderdaad de jonge Jasper die gewoon feilloos de binnenkant boeien pakt. Vrouwen Jantje mij ST in de tuur die kruiste wat voor de Vaderwiense skip hinnen. Kerst een beetje leert van krijgen. Windschaduw, zoals men dat neemt. Dan is gewoon even de wien vet. Ja, dan krijgt even een flapperke. Hè? De windschaduw, waar binnen ik mooi wordt, dan ben ik op een tap wedstrijd zilver verzeld. Ja, die kruisje er mooi erheen. Die sterke jerken, daar krijg ik boven langs. Nou, zie je wat je nou wat verklappen vallen je bij die. Ja, het is de Grutte Pier die houdt Hegon, die zult toch nog ten opzichte van Skip die naast hem de binnenkant verdedigen die wollen. Ja, die zit hier al bij de Grutte, oh, de Strietberg zit helemaal aan de boterkant, dus die is hier ook net gelokt. Nee, die zit hier helemaal links in beeld. Maar wat nou belangrijk is dat de Grutte Pier, die zult toch rond de Jan met de onhulpen. Dus hij zal als het toch wat vallen moeten om Ulbe vrij te varen. Dit wordt een nieuwe situatie direct. Dus de Strietberg moet aan de kant, Wietse moet aan de kant. Maar hij zit er bij Ulbe net tussen, of wel? Nee, bij Ulbe maar niet net tussen. Nee. Maar de Grutte Pier die zal als een vrij heekse bocht om een boeimootje. Ja, die maakt het een hele rare draai. Dus als het een beetje treft, dan kan zowel de Grutte Geert als de Strietberg ervan profiteren. Omdat zij gewoon aan wat beroeren om een boeien. Ze komen ook bakbord op. Ja, dit zit Ulbe moet gewoon die ruimte krijgen, toch? Ja. Ah, dit wordt nog wel spannend, ja. Wat gaan ze doen? Ja, dat zo krijg ik zitten. Komt Ulbe er van waai. Ja, dat liekt het dan wel op. Krijgt wat gang.
Ja, dit wordt geen lekkere ronding hè, voor de man van de Grote Pier. Nee, maar voor de wiet zeker net en voor de strijd berekend. Nou, ieder keer om wat wiet zeker rond te gaan. Ja, een paar jaar er al bij. Ja, want de Grote Pier die mag ik net meer rond de broeken als Nee, dat er een want hij strikt noodzakelijk had hier nodig al is. rond de zat uiteindelijk. Nou. Hij kan Precies. gewoon bij die tonen langs. Hij zet er al in. Ik denk dat Wietse Heerskop het grootste slachtoffer wordt van deze situatie. De strijdbekende misschien krijgt nog de Wien Verdel pakken. Dan moet je net van die verratsen krijgen dat als ja, om er rond te wollen, waardoor hij dat weer. Hij had rond de zat, de GP. Ja, hij gaat hard heeks om, maar dat is dan wel alle snelheid in de ruit. En zeker met dit waar, dan duurt het gewoon verrekt te lang voordat die skippen weer op gang komen. Ja, ja, kent dat haast net zien. Nee, maar het lijkt het toch dat de strijdber nog haast in de... Nou ja, ik denk helemaal, maar... Ja. Er zullen een paar jaar vers bij in de buurt werden. Die vaart er al achter, maar wat... ja, Wietse Heerskop komt net belokken goed in deze situatie. Nee. Nou wat de strijdber een beetje geluk, het komt er... Ja. Wietse zijn argument zal wezen, ik heb net genoeg rond te krijgen van de strijdber. Nee, dat bedoel ik. Maar een paar jaar die bloed nog liggen. Nou, zie wat hier gebeurt. Ik heb nog geen reden vlagen, dus het lijkt wel een beetje vier nu zien elkaar no? Ja, zo dicht ziet me er net op. Nee, misschien hebben ze elkaar krijgt vrij. Tje, die reden Wietse slachtoffer op dit moment. Even. Ja, die leidt op een... En de red komt er nou weer gewoon. Ik zie gelukkig nog net reden vlagen. Ik hoop dat ik net niks hoor van wat er gebeurt. Maar hij is goed slachtoffer daar even. Ja, en hij lijkt het je voorlopig niet uit te komen. Want Nee, dat is joh. nou ook de Emanuel Hele minder positie leidt er. die onsluit. Ja. En ja, verdraaien is nou ook geen optie. Je hebt de Koopmans, maar de deviatie die sluit aan zijn in het rijtje skippen moet bakboord. Ja, dan wil je er absoluut net zitten in de smare wing. Krijg je die kant uit. Nou, hij kan nou als het verdraaien. Dat wil het. Zoek al waar ik hem weer. Dat Ja, doet dat ik doet er direct voor. Ja. Dan moet je maar eieren voor je geld en wegwezen. De voorste nummers in je 2 en 3, het lijkt het wel of rint de eeltje baas en wat fut. Was je op nou scherp kan nog even. Trekken trainen Ja. wat er bij de kop van de wedstrijd gebeurt. Dit weer een mooie beeld even voor de ken Heerskop nou voor de... Ja, dit ken ik nog wel eens even spannend worden. Zo helemaal, we zouden wij dat er dat net redt. Want daar komt Jim de Koopmans gewoon op bakboord. Ah, dit is spannend zat, je. Hij zet de draai alweer. Hij draait alweer. Wat Maar dat is verdikke onder dat. letterkant. Dat is Ja. onder letterkant. Ja, dit is... Ja. En wat doet Jim de Koopmans hier? Ja, de umpire leidt er bovenop. Ah, dit is led, je. Nee, je wint de mot al om. Hey, Ja, dit sturen. is te led. De vak flappert. Ik denk dat hier een vlagen komt. Wat gebeurt er dan nog wat nou? Nou. Dan moet het nou zien. Die lietse bootjes vader had ik altijd een umpire bij Sjoerd. En, wat gebeurt er? Sjoerd, ik wat? zie net wat voor vlagen had er omheen gehad. Maar we zien Arsenal om Wietse wel wat die doet. Maar nee, in de regel vaart er Ik weet zeker dat er rare wurden zijn weer. Ja, hij wordt de turen los. Dus, wat verdikkie net aan, hè? Zo net vlakken. Verdikkie. Oh. Nee, dat vlak ben je mee ophouden. Nee. Nee, dit is heel zoer voor Wietse Heerskop. Je giet er 2 keer de mangel in. Ja, die giet je gewoon naar het laatste plak daar niet een keer. Wat verdikkie, wat is dat zoer. En ja, die draait er ik achter. Nou ja, dit is eigenlijk zo'n situatie. Hè, op het moment dat hij de draai inzet, koede misschien wel vrij draaien. Maar ja,
Die skippen die uit dat Vaderwiense rak komen, die komen maar een bultgang wol om die tonnen hinnen. Ja, je hebt de koopman stinkt dan echt van... Je vecht gewoon ieder van zijn eigen plekje. Ja. Nou slecht dat we hebben het uit elkaar. Wat nou Wolsa is trouwens, de Grutte Geert, die het nou op het moment dat er de straf kreeg voerder op bakboord. Als je een straf krijgt, dan moet je een volledige 360 graden voltooien. Hij voer op stuurboord. En ja, maar op het moment dat hij de straf kreeg, voerder op bakboord. Ja. Dus dan moet hij een gijp en een oestagmaatje. Dus hij mag nou net op stuurboord zijn koers vervolgen, want dan heeft hij zijn straf net voltooid. Ik zie hem nou boven in de visioen op het track en trace dat het toch weer ronddraait naar bakboord. Nou, ik al hier misschien naar stuurboord tafel. Dan must eerst die 360 graden nou, maatje. Dus de eeltje baas die mooi op de lijn van de horenskip mij vaart. Als je een vrij het vrouwtje zult. Ja, prachtig. En dan win die skippen in hun element. Schön. Jester maar vierde plak nog. Vrouwtje die zult net 4 ouw zetten. Als je even op een horen trekken treedt, dan laat... Dit ken ik nog wel eens even een leuk duel. Het vrouwtje een ongeval doet op het vierde plak. Ja, dan moest je nog goed natuurlijk al uit, maar dan moest nou misschien nog heel het sterke jerken. Ja, de sterke jerken en de vrouw Jantje hier linksboven in beeld. Ben ik even verder trots zetten, maar moest je nog heel het tirend. Prachtige beelden. Maar deze traaien ben er wel een eind uit bij de oren hier. Wat verdik je nou daar? Wat verdik je nou daar? Nou, hier in de bovenboei. Dus je hier nog heel gaat tirend. Even zo. Nope. De makkermers die zullen een wolf verdel draaien kennen. Ja, dat zal. Nou, de finish er nog net in, dus we doen nog een rondje. Waar maak je nou in? Ik denk gewoon een hele volle ronde nog. Maar ik moet zeggen, ik denk dat sterke Jerk hier dichterbij komt daar. Moest je zien? Ja. Maar ja, maak hem wat nou gewoon terug zetten. Ik slag al een maatje en 1 keer naar de boei, maar... Ze krijgen het net cadeau. Nee, absoluut niet. Moest je zien, ja, een hechte verschil. En dat kunnen we hier mooi zien helpen beelden. Dat, hoe heer had de sterke Jerke en de vrouwen Jantje lezen die lezen op een leelijn. Zat het jet. Ja, en de makkermers die met de aas nog stuurboord een 60, 70 meter naar de Tonneta. Absoluut moet ze dat. Hij is net uitroen. Ik moet naar zien direct hoe dit komt. Vrouwtje in een rare roek, dat kan haast ik nog wel eens even mooi worden. Rade roek, ik moet net rade roek. Die ben helemaal vanuit achteraan komen. We beginnen eens even zien naar de confrontatie tussen de makkermers en de sterke Jerke. Ja, het komt er gewoon. Die zal net heel fier met een trossielen hoe bakboord. Ja, ze gaan draaien. Dus die gaan nou stuurboord naar de Tonneta. Ben ik benieuwd dat ze daar nou aardig rom van lijn gaan, wat een sterke Jerk in groen is. Ik denk dat hij er wel voordeel ging. Nou ja, dat zo. Hij laat ze aan nou voor, maar ja, ik heb nou even net mooi zien. Ja, voor de beelden. Ik heb wel live bij de go on board, wat mooi relaxed dat die jongen er voorop liggen. Nou. Ja, de bedoeld auto's geconcentreerd. Ja, dat zou ik. Ja, ze heeft een mooi koeltje. Nou, even zien. De umpire die vaart achter die Jester maar. Zit die jonge Jasper al vlakbij hem? Nee, het valt mooi. Ja,
als je die hadden toen, want die toen komt je direct al op het net. Ja. Jo. Ik zie nog even naar een andere camera, maar dit wordt nog spannend. Ja. Sterke Jerk het er precies op een lijn, hè? Net een meter te volle We ziel. beginnen het hier als een Shannon in beeld hoe het... Waar de makers. Als wij een beeld zoeken, dan is Sterke Jerk eerst. Maar we zitten er niks. Een tackle maken we gewoon. Die mutje razen... Maak hem, die giet er krek van langs. Ja. Dit wordt al billen kniepen voor... Ja, ze redden dan. Ze gaan het redden, maar... Wat verdikkie, hè? Het hier net... Nee, tje, nou valt het wel mooi, maar wat een mooie strijd. En ze komen er alweer aan. En dan is het toch de sterke Jerk die optimaal profiteert het van die wien daar langs de zeediek. Ja, en Hego de win, hè? Scherp. Maar als je nou moet, zijn al weer draaien. Zij hebben de gang erin, dus nou... Ja, we gaan het hele winst raak in. Ja. Ze zijn nou weer fut. Dit scheelt, hij moet nou weer draaien, dus... Het lieke ver sterke Jerk, mooi dat weer. Ben je terrorines? Nou, ik kreeg de opmerking, we moeten het soms best wel eens even wat spannender maken zien. Oké. Nou ja, dat is eerst het. Zo, dan moet ze naar draaien. Ze zijn een beetje bij de vrouwen Jantje raken. Ja. Nu ben ik haast nog even benijd hoe het mevrouwtje en gele taden maar komt. Maar die jonge Jasper. Het waren eerst te maken. Ja. Hier de nummer 3. Juster wie ze. Ik treed of het waren, weet ik wel. Treed ik net? Juster wie ze treden, ja. Ja, nou, ze moet nog een trein varen. Nou, dat kan haast net meer met geen zoontje zitten. Prijs de dag niet voor het avond is, maar... Er zit heel wat zweet en traan, bloed, zweet en tranen in. Zit zo, dus je bent nou de voorste 2 bij wat vertrouwen. Of tenminste het gat is bij wat groter worden. Ja, en het is de vrouw Jantje die wat in het niemandsland... De Go die zit een... we hebben wat oors. Ja, we zitten bij de Go aan boord de protestvlagen inderdaad. Die weer in het land ging. Op een oorscherm met dat toch even mist, maar wie die in die situatie bedaan winnen. Waar is dat bad? Waar heeft de Go die rode vlagen erin knoopt? Dat krijgen we net terug van de regie. Die had dezelfde beelden als u, hè? Dus die... Dat denk ik niet zo, maar ik ken haast net missen dan het dat in een 200-300 meter nou die onderste boei gebeurt. Nou, we hebben de jonge Jasper, die ben daar helemaal nog. Is dat Tassano en Voort, jong, ben dat ze? Nee, die komen hier links in beeld. Oh, ja. Dat is die Jester Mark volgens mij. Even zien. Oh ja, zussen binnen. Daar komen ze on, links in beeldje. Ja. Het is volgens mij de 12 Jester Mark. Die loopt bovenst. Dat is de bovenst, maar als we dit zo schurren, dan heeft de vrouwtje Ozinga-Meijer de binnenbocht gepakt. Ja, maar ze laat wat liggen, dus zij komen... Die is nou ontkniepen, hè, denk ik. Ja, en dat ken dat denk ik wel. Die jonge Jasper, die ken scherp, maar... Ik denk dat Jester maar haar nog in de boek zit. Ze kan net vrij verder als je dat eens hoort. Nee, ze moet nog even haar best aan om een vrij draai te kennen. Maar... Wat zit er een gat tussen die nummers 1, 2 en 3 en dan tussen 3 en 4? Wat zit er een gat in, joh? Wat verdikkie. Als je de zielen eerst een praat. Ja, had je daar zielen wel? Ja, dat is gewoon prachtig. Heerlijk gevoel. Hier is juist, ja, wij zien even op de orenbeelden. Dit kan haast nou wel even leuk worden. Maar bakbord, stuurbord of de meesten, ja. Ik denk dat Jester maar vrouwtje krijgt nog op slot het. Ja, maar ja, het is toch zo, als ze toen in de buurt komt, dan worden mensen toch gretig. Ja. Ja, hier is het duidelijk. Hier is juist het weer even oors. Hier is het duidelijk dat de Jester maar dus nog wel de controle heeft. Jester maar wie juist er tweede. Als ik me net vergis. Ja. Sterke Jerke, Jester maar.
het vrouwen Jantje en daarna de Makkemers. Ja. Dus we hebben eigenlijk weer dezelfde fjouwer op kop. Ja. Juist, er is wien gelukkig, maar... Ja, nog juist, maar ik heb op een ander scherm, dit kan Jester maar die bloed op. Dit stuit nog verder. Maar dat kan nog een mooi cruiserakje jaasten worden. En het is ook weer de radarhoek die je meldt. Het zegelplak. Ja. Die zullen daar krijg wat de 4 achter liggen om zich bij deze boei Ja, al die in de bent er industrie te 4 voor, mengen. Maar ja. Ja, als je op het oorscherm, ik heb een duidelijk het verschil. In dit lekkere warme hakje hier. Het scheelt, je krijgt geregeld wat vocht erin, dat halen we die wel uit. ja, nee, dat moet ik wel. Het is nou juist dat Jester maar gewoon de umpire komt er al vlakbij, maar ik denk net dat je vloeit geen bloed. Nee, maar die man die roept het gevaar wel al die goed. Ja, zie je, daar komt de rare rook om. Misschien, maar hoe mooi team het. En die kan hun direct op bakbord net bedreigen. Nee, daar zitten er wat Zit te er- 4 ja. voor achter, dat Ja. is wat jammer. Maar Hier er nou vlak achter lijns gingen dan. hier het nog spannend wordt. Ja. Zodat je weer Ja. dat hij er echt wel wat de 4 achter zit om zich bij deze boei nog in de strijd te mengen. Er komt straks de redbad aan. Is toch ik wil wat naar voren taskarrel. En de grote pier en de streetburger. Het is net al hier. Het vaart op Jester Meijer aan de rechterkant, die zullen net de betier draaien. Nee. Frenchit. Dan komt, ja, direct je het wel het rader roek, dat die draaien gaat. Ja. Tje, die draait nou. Ja, Hier is onder in weer beeld. onder het beeld verschijnen. Tje, dat kan. Daar komt er te let voor. Hier is juist nog ik dat Jester maar gewoon vrouwtje er keurig achter had. Net echt spannend bakboord stuurbord, Sjoerd. Sjoerd, daar komt er aan. Dan komt er dan even zo goed naar vlak bij vrouwtje uit. Nou, de rare rook komt er aan. Ja, ja. Is je weer links in beeld. Nou, en dan komt direct het schaatsje. Nou, krijgt net, denk ik. Jester maar het net een meter te volle shield, die had hem perfect. En daar komt de rare rook aan, maar ik denk... Het vrouwtje krijgt het hier. Ja, en achter de jonge Jasper zit de Baaksdom nog. Die komt er in stuurboord echt gewoon. En dat kan misschien wel eens even wat spannender worden, maar de radar ook. Je iets zo mooi verdel. Ze het alles even toch toe komt, dat weet ik zeker. Dan komt de Waaksdom daar dan nog achterom. Komt er nog achterom. Je zult de radar ook wel tussen draaien. Als je die, zodat je weer gebeuren. Wat wel is, de radarhoek die mooi nou net, die mooi 10 zien draaien net heel bezwaren hinderen. Ik denk dat er wel krijgen rond genoeg het om dat voor elkaar te krijgen. Krijg op tijd. Ja, mooie draaien. Ik hou mooi de gang in het schip. De redbad komt daaronder in beeld dan, de grote pier. Ja, hier wordt het even wat interessanter, denk ik, bij het groepje wat er nou aankomt. En komt Hoe er dat, dan nog wat van stuurboord direct? Nou ja, nee. Nee, maar de redbad zal wel draaien, denk ik, om voor de striependel te gaan. Dat draait er net op. Dat is wie is dat? De meester rug, dat is Dat de is de redbad. redbad. En dan de grote pier zeker. Die grote pier die zit oh, dat is de redbad. eronder en de krijgt voor. Ja. De redbadje weer rugs in beeld. In het midden heb ik de striepen. En dan de Emmanuel, denk ik, die er weer bij komt. Die Ja. is er weer Ja. wat bij scout. Maar het is even benijd hoe het komt met de redbad en de grote pier. Die zit toch op een striepen wasje met hem. De striepen ken ik nog net draaien. Nee, die ken het van die Emmanuel dan. En komt er dan nog wat op bakboord? Nee.
Nee, de Nee, streber dus wacht. echt even de vraag, maar hoe komt dit uit maar die man die hier van de rechterkant ook komen? Nou, die sturen er al achter Del, maar het is correct, ja, Emmanuel. Kijk in het beleven hoe die hier wil komen. De Emmanuel die de draai zet. Is streber direct, maar. Wie komt hier nou voor stuur? De Grutte Pier en de Redbad. Die horen zitten er wat verder voor. Als je dit beeldje wat heel mooi hebt. Ja. Ik ken die Redbad, of zou die toen een heli? En ik riet zo, maar ken die dat tussenprut? De Grutte Pier is dat. Oh ja, die direct, nou ja, shit, Die skip hem heel gang zat om er omheen te komen. Nou is het wel zo dat voor de volgende boei wil je toch weer aan de rechterkant zitten. Dus in theorie, had die Grutte Pier zijn gang wat behad, dan moet hij hier nog helemaal net zo verkeerd uit te komen. Maar hij houdt correct zijn gang net. Nee, kijk wat het volgt van boeien. Kende de Redbad hem heen? Ja, nee. Ja, dat kiet er al dwan. Ah, die schilder wel correct verdeeld in. Ja, niks eruit. Nou is het, ja, nou moet ze aan de andere kant komen. Nou het Grutte Pier direct nou stuurbord uitgaat. Ja, die leegte even pakken. Ja, de Redbad gaat omheen. Dat is voor de street dan net onvoordelig. Nee. Ja, dan moet ze net bij gaan. Ze kunnen dat bijna doet voordeel al. vallen. Nee jongens, dat doet al. Hij hier er wel achter langs gaan. Ja, en dan gaan ze nou aan bij de Emmanuel. Het skip wat er vol uit ik reageren, denk ik. Wij zijn terrorist wie een deel. Ja. Ja, die Redbad verdedigt op de Grutte Pier. Zo, hier is het. De Emmanuel die toch wat lezen bloed. Maar... Ja, ze zit boetens, had ze er doorheen gaan. Heel aan boord bij de Grietje Obers. Ja, er is net iemand die dus vertellen kan waarom het hij de reden vlagen heeft. Oh, moet ze zien hoe nou het eerste draaien eruit binnen. Ja, en dat wordt nog wel een leuke vecht. We zien hier de sterke Jerke helemaal boven in beeld. Nou, misschien een skipslengte achter de eerste baas. Nee, maar voor mij jongen, die bloedt er direct net achter. En dan wordt het misschien een hele mooie kruisrakje. Draaien. Sietse Broersma. Hier, Gerrit Huisman. Die zit ik in het achterveld, dan komt de Wietse er nog aan en de K van Koopmans. Ik Wietse helaas een wasje met daar gaat de streper wordt hem heen jagen. Of daar gaan ze. Links in beeld. Ja, helemaal links, ja. Net leuk. Nou wil ik net te kritisch wezen, maar het lijkt erop dat ze het wat uit eigen beweging durven. Ja, nou misschien ik wel. Doe kerst die man, nog heeft er wel een boord zitten, no? Ik ga er ook best, ja. Voor hier het, nou mooi zo maar de heren zielt. Prachtig. Ja. Nou, dat is jou, ik heb echt deel, die horen nikkend, hè? Nee, ze houden alweer wat heen. Nou zit ze boetenst. De nummer lijst en hier lijst, die geloof ik nog tegen bij elkaar jekje. Als je toch maar eens even in Shen hoe hem dat ontwikkelt bij die onderboei, bij de Makkemers en de sterke Jerke, die zullen hard wezen. We kennen je Shen. En hoe vier zijn er van die boei jou? Hier hebben we weer iets een oorbeeld. Misschien kunnen wij even een slokje wetter krijgen voor het laatste spannende stukje. Dat zal vast lukken hier het al in deze. Dat komt vast goed. Op nou komt alles hier goed. Nou ja, ze haast een raakslengte voorsprong deze treien op. Ja, dit is onvoorstelbaar wat ben die treien nou in verder doen. En nou ben ik haast wel heel... nou, misschien kan... nou wordt het net lul, we worden op uw wenk bediend hier. Nou, ja. Nee, dit komt wel goed. En nou is het natuurlijk voor de Lonneke mooi.
Want die eerste 12 wat mij elkaar beginnen te knokken. Nou, dat gaan ze er aan. 2 honden vechten om 1 been. En de derde ging er mee heen. Ja. We worden op je wenken bediend hier. We dromen nog wetter en dat weet ik al. We zijn niks. Ja. Koopmas, helaas van Jimte. Dat nou naar de hekkensluiter. Wietse die is hem bij voorbij, maar de grote geert. En die lezen ik een eind achter. Ja, de shirt, de toen in beeld, Ja. misschien. Het zou mooi zijn dat de heren beginnen te vechten. Ik door er vergeef op in te nemen haast dat Pieter Jelles er net uit achterbloedt. En je dicht dat er hier op hem zit. Bij mij draag ik net op wedgie denk hè? Nee, dat jij maakt net zo van, hoor, dat mij net. En we binnen net van hier of door. Maar dit wordt nou een mooie strijd. Nee, dat pak ik net helemaal van de kansspelautoriteit, denk Nee. ik. Ja, hier pakt je direct tegen. Dan Ah, moet je hier eens begint opletten. het futnalisch begint het duel hier. Heel mooi. En hij pakt er wat hechten. Dit is wel even leuk te vertellen. De man, de sterke Jerk, had dat denk ik helemaal opgebouwd. Maar goed, er zit een... hoe zouden we dat eens even niet hebben? Daar ontbreekt het hem ik nergens aan. Zeer enthousiaste mensen. Zeer enthousiaste mensen. Eigenlijk voor u als neutrale kijker is het minste scenario wat nou gebeuren kan, is dat de vrouw Jantje Fut dadelijk de onval begint in te zetten, die draait Fut. Ja. Dan denkt de sterke Jerke, wij gaan toch maar hem te verdedigen. En dan draait de makker maar zich mooi. Dus Ja. het mooiste zou eigenlijk wezen dat de sterke Jerke als eerste Fut draait. Ja, de vrouw Jantje bedoelt. Nee, want als die Fut draait, dan Ja. denk ik dat de sterke Jerke mooi gaat. denk En het. dan Ja. heeft de makker maar zich geen orenkeuzes mooi te Ja. gaan. We krijgen nou, ik stiekem terug. De finish ja, leidt erin. de finish leidt erin bij de bovenboei. De vrouw Jantje zou ik best wel onvallen kennen, want die had niks te verliezen. Die had zijn god achter hem. Dus als ze wat willen, proberen. Ja, voorlopig is het een mooi 1, 2, 3. Nog even. Misschien dat ze direct inzoomen op een boei, hoe dat daar komt. Ja, dan zien we het daar. En de herde, die is nog... Voor eerst lieken er bij de eerste trein, dat gebeurt nog net zo heel volle. Hier ben we weer even rond bij de guideboei. Hè, die Ja. zijn, Hero Giemstra, wie volgt daarop? Nou, dat is heel wat oors. even net wie we erachter hebben. Maar dat zal misschien de redbad wezen. Nou, ik weet het nog. Nee, dat ben die, Street. dat Club Q Drills inderdaad. Nou dan. Oké, dankjewel. Ik krijg een berichtje, de track en trace zit er even uit. Is even net beschikbaar. We kunnen nu nou focussen op mooie beelden van de go. Maar dan hebben de streetberg heeft dat toch goed Ja. gesteld. Ja. Ja, die binnen volgens mij op hetzelfde plak met daar, hè? Nee, dat hebben we nog net. 8 of zo. Oké. Denk ik, of net? Ja, dan moeten we eens even voorzichtig En beginnen. de voorste treien die bluwen in het rijtje varen. Maar. Ja, dat is voor u wat jammer. Ja, ik Maar zou hier nog zeggen... wat meer spektakel. Man uit Starem, draai erachter waai, val aan. En of had ze die jaren, Sibo. Ze zetten de draai in. Is dat zo? Ja, zeker. We kunnen krijgen nog even zien op het vorige beeld. Je, PJ giet vet mooi. Nou, en dan giet maken ik uiteraard. Ja, dit is toch een beetje wat we voorspeld hier, hè? Ja. Ja, wel mooi. En ja.
En nou ben ik bang voor dat witte ding. Want die is gewoon, die kan heeg. En hebben we dat haast nou wel een paar keer gedraaid. Krijgen we nou een mooie ontknopingshot, want we gaan op naar de finish. Ja, nou is het even de vraag, hè, wat giet de wind dan in dit laatste stukje? Ja. Het achterveld slacht het ik een beetje uitelkoor. Ja, ik denk dat daar nog weer in de drawing zit. Het is ja. Ze hebben het eigenlijk achteren net volle te verliezen. Nou, de jongens verstaan we net. Dus. Voor de leukzoen zou ik nog een keer verder draaien. Ja. En dan kunnen ze dus wel iets creëren. Want PJ giet dan denk ik net samen mooi. Zo voor de meesten thuis en voor de kijkers op televisie mooi weten dat ze even bij elkaar willen draaien. En voor de commentatoren is het ook wel leuk. Voor de commentatoren kunnen wij er ook wel even door zwetsen. Dus we waren nog hoe de flora en fauna in het is om af te praten. Nou, het wetter ziet er mooi, het is hartstikke skin. Er is nooit zo skin geweest. Juist de vis zwemmen. Zeker. Het is een bergvis. Nou, kom op jongens. Maak wat krek even net in beeld. Wist je toch dat de Grutte Pier weer in een little loefdueltje... Hier is juist van dit shot zien we toch wel dat de makker met nog steeds de controle, hè? Absoluut, je ziet lekker het weer heel los. Maar de afstand tussen Makkem en PJ is net groot. Strijd berend in op Heren Hooghiemster. Zien wij op Moordskerm even. We zijn net bij de finish. Prachtige beelden. Hoe ligt het bij de sluisjood? Je hebt wat rond, dan kunnen we zeker zien, maar dus hebben we dat gedaan raden we. Ik heb geen idee, ik ben maar de auto, dus... Oh, is net mooi varen naar Staver? Nee. Tja, lukt het de strijd nog op het boven te komen? Ja, ik denk dat dat wat er fanatiek is. Als je heel hoog in, maar de Emmanuel hier... Nou, zullen we toch een beetje, hè? Maar ja, misschien vertekent het echt dat de Wien een beetje naar rust gaat. Het zou mooi zijn als we misschien uw drone even boven deze treien positioneren kennen. Dan kunnen we goed zien hoe dit gevecht hem ontwikkelt. Tja, een sterke Jerk en die komen wat harder in als de Makkemes. Ja, het is soms min te zien. Ja, het lijkt toch wel dat de Wien wat naar rust gaat. En dan zullen we het sterke Jerken wel in de kaart spelen. Onder in beeld de blauwe vlaren, het finishskip. Ja. En we finishen dus tussen de blauwe vlaren en de bovenboord. Hier kennen we het mooie zien. Op zich is er nog net zo volle voor de makker met de hand, denk ik. Maar het moet net volle malen. Ik zou correct zitten. Als het sterke Jerk haast eruit op bakboord dan... dat zou wat weten. Nou, zo op de achtergrond de Hero Hiemster en Steven Schiesling. Ik denk hij rent er krijgt tussen, maar het lukt nog net. Ja, dat komt van de Monek in de C-klasse. Dat ja. de winnaar van Juster in de laatste 50 meter voor de finish nog even de winning pakte. Wel even een mooie tussenkomst van de umpire, maar... Nou, toch wel. Dat verwas je ik van PJ nou net zo gauw. Ja, ben geslepen meesken die door geen domme dingen en rarigheden, maar vlagen en huwer. Ga je sportieve zielers. Zeker. Ah, we kennen op uw droombeelden nou heel mooi zien dat de makkers toch nog, ja, toch echt wel de boel onder controle. Hier lijkt het weer heel los. En nou is het feitelijk voor hun, nou ja, gewoon trossielen, draai die over het wagen, geen dat maar mooi. Maar, hier hebben we weer een heel oorbeeld. We dachten, krijg het lijkt het volle mooier voor de sterke Jerken, maar maak hem het ze in de boes eigenlijk op dit moment. En dan ziet het doffelijk, hè, aan boord. Absoluut. Maar ik weet zeker dat ze dat denken goed.
Maar ze hebben het hier, het verteken ik wel een beetje hier. Juist het ik prachtig en daar en ik. Maak hem, pakt dat het goed is. Het is dan net zo vier, maar ik wil even een dagprijs hier. Nou, dat is zeker naar de dag van Just. Dan werd ze eigenlijk... Schild ze een beetje achteruit. Ja, in het einde van de wedstrijd joegen ze hun podiumplakje even uit hand bij onderman van de vrouwenjantje. Ja. Hoe liep ik het met Jester maar en vrouwtje, maar de jonge Jasper, hoe liep het dat? Ja, als je dat nog is wel eens even interessant hoe die... Nou, maak hem zuiver bij wat soortjes dat. Ja, ja. Zwart juist gewoon, nou ja, maak hem de boei goed op een lijn het dan draai je gewoon, dan is er niks aan de hand. Nee, die positioneren hun perfect tussen de chinstanders en de boei. Ja. Dat is het pultje nou, altijd tussen de boei en je chinstander in blauw. Dat was heel ervaren wedstrijdschilder. Zoals Harmen Brouwer van hem ons zei, dan kan er alleen nog maar wat gebeuren als er een ko op het voordek valt. Een ko op het voordek. Ik weet net in wat voor boekje had er die tekst gelezen hebt, maar ik vond het op zich wel een mooie. Zie je dat ik al hoor op een gegeven moment, ja, scootsie porno, weet ik het wedstrijd doorheen, dat vond ik op, ik denk niet bij mooier. Oké. Inmiddels hebben we gelukkig weer dus track en trace beelden beschikbaar. Die kunnen we even op Sjen hoe het liep met het duel om het vierde plakje. Tussen de jonge Jasper en het warp Jester Mark. Want die hebben we inmiddels ook al een tietje uit het eeg verloren. Ja, dat is weer mooi. Hè? De jonge Jasper die heeft naar de onderboei een klapje makken omheen. Ja. En ze hopen daarmee dat ze misschien als het toch ook bakboord voor het warp Jester Mardel kennen. Ja, dat is dan net uit eten. De eerste traaien dat ik het dan wel vrij wist, hè, want die Hiltje Baas die zit al haast op een leelijn aan de finish daar. Dus die horen het waar die onder hem zitten, die zullen gewoon op hem wachten tot hij draait en dan mooi in en dan zien ze nou ja, haast in floatskou naar de finish daar. Ja, en maatje straks een hele mooie ereronde even van straal langs, maar dit kent eigenlijk. Nou, als je hier onder een beeld hebt de boei al, hè, en ja. Dat ze daar mijn hoeken van 90 graden op omvaren, dan kennen ze hem haast voor bezield. Hoe zielt er maar een heel licht beetje, dan kan je de gang nog uitbreiden. Nou, dat is nou ook, hè, die horen die zilt toch wat op een wasje. Ja, daarom. Ja, dat is juist als je op een oorbeeld, ik heel mooi, dat maakt hem helemaal niks te tevreden. Nee, hier zullen we dat hebben. Ja, juist het prachtig. En het is inderdaad wat Klaas Couperus je heel goed doet. Het is gewoon dan maar een paar meter te volle door die leelijn hinnen. Dan wist in ieder geval zeker dat die concurrenten er nooit toe herinneren kennen. Ja, had er weer wat krimp bij hem door het bij de oren ik. Maar ja, zijn achterganger, zijn achterbloeien die kan scherp, maar dit is gewoon kat in het bakje. Hele mooie beelden. De nummers 1 en 2 en 3, dus ik ben haast volledig benieuwd hoe het met het warp Jester Mart en de jonge Jasper komt. Ja, dat dueltje gaan we haast nog even van genieten. Maak hem zetten draaien. Ja, Zwitter op 10. En Zwitter dadelijk volgende de nummers 2 en 3. Tje. Ja, prachtig. Als je de boei nou net, maar het ligt mij net dat er daar, had ik hem dan weer, dan hier ik hem sowieso liet beetje hoe zilt, alles. Als je wat meer schermen, dan ligt het weer heel hoog. Mooie strijd, maar ja, maak hem die moet dan nog goed door de wien. Oh, deze strijd, hè, nou, het van Juster wie me al die heeft toch wel een beetje dat ik dacht van nou,
er wel wat meer van verwacht eigenlijk, die strijd om de eerste plak. Ja. Maar dat had de man meer als goed maken. Spannend tot aan de finish. Ja, nog steken ze weer mooi op. En een aanboordje die vaart er mooi voor met de camera. Ja, mooi de professionele ripchauffeur Stienstra. Zit daar een mooie blonde dame, ben je ook wel. Oh, dat is juist het pracht. Ja, we zitten even op een oorscherm nog. Nou, we zullen even op het track and trace dat het dwarp gisteren maar. En die jonge Jasper die ging maar kort inkomen, hè Aas? Ja, zet wij het op track and trace, Ja, dan. links onder in beeld zat het nou, liep het zo gisteren maar de krijgt van Delg in. Ja. Ah, die hadden elkaar nog lekker bezig, voorlopig. Is er van langs? Ik denk het wel. Nummer 23, dat is vrij duidelijk. Ja, misschien nou, is dat maar die kinderen wel verdel. Het is ook de Emanuel die is verdraaid. Die verdraaid is uit dat. Wie zit er boven de street, maar wie is dat? De Redbad. Oké. Je laat weer aardig hier. Dus je draait al je voet nou daar. Is je de Redbad. Ja, de wagens die door de stuurbord slagen is ik helemaal. Die wil haast een bakbord op het tonen komen. Er kan wel wat gebeuren in dat achterveld. Ja. In de nummers 6 en 8 jongen. Is er maar liek het nou vrouwtje weer even uitscoren te hebben. Ja, die draaien weer om. Dus die Ze vertrouwen het dan net net helemaal. Hier zien we de strieven die toch wat valken luidt. Ja, we draaien nou even naar deze strier daar, want het is Jestema die ze pas verdraait naar stuurbord daar. Maar die ben vet en dadelijk weer onderuit naar het bakboord. Ze pas je er goed op. De Roek die is daar onderuit, die moet achter vrouwtje Deelsje, die moet al vallen. Dan zit dat toch vlak bij elkaar. Dat kan wel een mooi strijd worden om plak 4, 4 en 6. Ja. Dan zal de rare ook nog helemaal trots zielen, denk ik. Om als bakboord op het toernooi te komen. Ja, die jonge Jasper die zullen we nou ook al draaien. Ja. Nou, en dan hier de treden in linie, de 12 Jestema die aan het draaien. Ja, we gaan denk ik even weer rond naar de finish, hè? Want dit is natuurlijk voor de man van Markham een prachtige dik verdiende winning. Ze ben van meedoen nummer 1, net. Ze winnen voor de eerste staver, het even tweede lijn. Ja. En gisteren we sterke Jerke nummer 3, maar die heeft stuivertje wisseldingen. De Grietje Obers die heeft nog een vlagje erin, zien we hier in beeld. Zo vast net in de Markham bezwijzen. Die kennen aan de streep komen echt wel van hun winning genieten. Juist wat dat er net is nog helemaal, dat er net is heel onhouden. Nee, hij. Nou, hij. Ze rijden het net meer op de man, maar hij heeft dan nog even de klap al op dek de man. Ja, prachtige winning. Mooie wedstrijd Shield. Ja. Geen foutjes maken. Huppakee. Schieten maar dat ding. Schieten weer. Prachtig mooie winning voor de man uit Markham. Tje. Ja, en ik heb hartstikke blij. Voorzichtig al een beetje naar een klassementje beginnen te zien. Want dat zijn toch weer de eerste treien die hier de zaken durven. Tje, je schiet dan mooi goed. Nou, en dat ze er eigenlijk nog wel uitlezen. Sterk Jerk, ik mooi een prima wedstrijd. Wat een plakje. Absoluut. Ze zeer tevreden mee wezen. Ja, en ik weet die man die staven sowieso, dat wordt jongen en in een thuisdwarp. Ja, stad hè? Oh, ik dan stad, wil ik stinder, ja. Ja. Misschien nog even leuk om de reactie van de Staremers te zien. Krijgen we die direct te jaren? Ja, die zullen vast omkomen. Ja, kom maar de man van Starem. Ja, daar is hè.
Ik ben nog vrij kalm, maar zo azen op het schot zullen er wel wat handjes de lucht in. Ja, die slaan, zo wel net volle klink maar iets hebben, die slaan een klinkje direct. Dit hoor. Prachtig. Ja. Goed shield. Heel best. Thuiswetter, 2 keer draaien, dat is heel mooi begin. Nou naar de volgende leuke streep. Maar die zit er toch daar goed voor. En dan moet ik even net met. De radarhoek die zit er volgens mij nog krijgt een beetje onder. Ja, dat kunnen we zo nog net zien op die aas. Dus, de jonge Jasper die weer verder uit. En wat gaat Jesterman was? Gaat ze verder reageren of door zijn vrouwtje nou los te laten? Lijkt het erop dat ze het eros zielen. Ja, ze lit haar. Ja, zo'n vrouwtje draaien op. Ja, waarom gaat die daar wel? Ja. De waagsdom kan ze net meer bereiken, hè? Nee, die is echt de 4 voet al. Zie, daar komt de strijdbaron en wie komt daar op stuurboord aan? De grote pier. Hoe bakboord? Ja, dat bedoel ik, ja. Ja, wat... Zien we net even in beeld, maar hij moet ze achterlangs. Een vrouwtje die is dus verdraaid ten opzichte van deze 2. Ja. Die heeft toch gekozen voor de linkerkant naar de finish daar. Ja. Net of dat helemaal uit luxe wie, om daar wel te draaien, of dat ze de volle lijst kreeg van het dwarfjes te maken. Ja, raar roek. Ja, de strijdbaron moet achter de grote pier langs. Ja, als je hier achter in beeld ja. Waar is dan Hooghiemster? Oh, die is derde. Ja. Die kiezen daarvoor al hier een bak met aast naar de tonen. Misschien een duel om plak voor jou, hoor. Denk ik dat de Jestermaners dat wel opredden. Die linkerkant die liep het me nog net zo voordelig voorlopig, waar vrouwtje Ozinga heen is. Nee, ze ziet het uiteindelijk helemaal alleen nog op haar terre. Nou? Ja. Misschien shirts iets wat wij net shirren, hè? Dat ken ze maar. Ja, het is moeilijk te zien. Je waai vanuit de sauna. Oh. Ah, ik weet zeker dat Romke voor een airco zwargt. Het is... Zelf al heel die kaas hebben gekregen. En een airco zit direct wel houden, hè? Ah, sure, we kennen ook jonge Jasper net zien, maar die zal haast de hele, ja, die is nou weer draait. En die zal gewoon de hele kant pakken. Ik ben benieuwd. Het is haast wat de 4 voet denken we, maar hij zit even mooi te zien op het track and trace. Ja, en ik de droombeelden weer misschien Tesselsa Aas en ik wil in Verschini. Ja, sure, ik weet dat je moet vrouwtje ergens uit komen haasten. Oh, maar die komt direct nog gewoon. Sure, de wagens dan. De wagens dan komt er nou ik op bakbord aan. Zullen die nog in de buurt komen kennen van vrouwtje Ozinga? Vrouwtje Ozinga Meijer, hè? Zeker. Ja, je krijgt net in beeld zien, die Esterma die het in principe de rade roep wel. Ja, die kennen we alvast op schroef voor de vierde plak. Dat denk ik wel. Dit is ik weer goede zaken hè, voor het klassement. Juist de tweede plak, die op de vierde plak. De Esterma dus. Ja. Ja. Oh, ja, Esterma die vaart gewoon trots dat ze hem goed hebben. Hier ziet ze Broersma en de Emmanuel. Ja, die heeft toch echt onder voor het Ascaro. Esterma is eruit en die zielt nou gewoon uit vierde plak daar. Dan zaten wij op een overbeeldje de jonge Jasper toch nog van de Waagsdom langs. Zullen dus ontsluit op ja, dan de zesde plak. Zesde plak. Nou, die neffen die hier minder start ik.
strijd loopt helemaal achter de deviatie, Grutte. Geert uit de strijd, ik neem het even van achteren op. Het schot van de man van Jester Maar. Krijg was zoiets, wat die zien alle mooie. Nou, die beginnen goed dan een week, laten we het erop houden. Er is nog steeds dat iemand niet verteld waarom wat de go een rare vlagen heeft. Nou, rare roek is ik best opzetten. Ja. En als ik me net vergis, komen die... Ik weer uit de B-klasse hoor. Ja. Nee, zit er voor hier ik al in. Oké. Ja, ik geloof dat ja. Daar gaat de jonge Jasper. Die wordt zegde. Nou, ondanks de minder start het vrouwtje best ophellen. Ja, goed hersteld. Ja. En dan zien we het eerst nog even hoe het met de strijd bij een Emanuel in de redbad komt. Want dat is ik nog net uit eten. Nee, daar is nog wel wat te winnen en te verliezen. Ja. Ja, wij zien op trek en trace dat Emanuel heel lang, dat hij de wind net geuit, maar goed, dat kunnen we niet vergissen. Nou ja, zo zien we het weer oors. Ja, je deed er net uit dit. Dus tussen zo'n en 8 en jaren. Ulber die wordt gewoon zanden. Ja. Nou, ik mooi schild had ik meer achteruit lijn. Emanuel op 8 denk ik. Ik heb even voorzichtig al wel opgeschreven. Ja. Jouwt hier maar nog een deel nevens dat wij op trek en trace zeggen. Ja, dan zult het toch een minder baanhand hebben. De Waaksdom zit op nummer 7. Oh, dat zien we al hier in beeld. Hele scootje, ja, daar krijg ik al even over. Grote zwieren bak. De Grietzio, we zijn de grote pier binnen. En in de Grietzio bestaat ik wel wat naar voren, dus laten wij het zo zeggen. Het is nog even al als je de streamer die draait volgens mij nou naar bakbord daar. Hoe komt die uit man die man? Ja, gaat die van de redbad langs, dat zal toch haast toch? Dat kunnen we hier wel net zien. Ja, ik denk dat de redbad er even de binnenbocht pakt. Dan Die gaat draait het meer om de Grietzobers en de Grutte Pier. Hoe komen die uit met de streamer en de redbad? Ja, zal eens in de bakboord. Dit is nog net uit eten, maar wij trekken 3 jaren dan. Vinden dat de redbad de tunnel al Ik denk dat ze al ontvallen binnen. Om achter de redbad rond te draaien. Zie je nou rechts in beeld ik de Emanuel die als door de finish komt. Maar het is voor de streamer nog even spannend hoe het komt met de Grietzobers en de Grutte Pier. De streamer die zit, zit nog achter de redbad. Ja, en die draait erachter voor. Dan go ik. Ja, dit is een prachtig beeld even van de droom. Want wat gaat hier gebeuren? Gaat de go... Ja, die gaat ertussen, die gaat van de street langs. Ja. Ja, maar die mag je eigenlijk echt net draaien om de Grutte Pier. Tenminste, dat is spannend. Zie je de Grutte Pier ken net? Ja, dit is nog net... Als je maar de Grietzobers nou draaien. Had hij de Grutte Pier er maar hindert dan net? Nee, maar ik zit ook even. Maar de street, het is bakboord. Grutte Pier zet ik erop. Ja, die zult dan nog via de droom hebben. Oei, die draait hem van de kop. Ja, ze hinderen de Grutte Pier beter varen. Ja, als je dit is bakboord stuurboord zo'n je zin. Ja. Maar laat hem maar varen. Laat hem er maar voorbij varen. Ja, maar hij draait. Ja. Ja, het spant er wat om op deze beeld. Nou. Bayer er wel weer bij, dus het is even afwachten wat er gebeurt. Ik denk dat het krek hoeft. Ja, niks te redden. Die man die komen er beide voor zo. En ze lezen nou bins, dus
En dan is het toch de Go die... Ja, zeker. Die pakt hier even een paar mooie plakjes. Strieber die klapt waar eruit. Dan werden die maar nu. Oh, die er al. Ja. Die kan de redbad draaien, ja. Die kan wel van die jongens langs. Oh nee, die zielt zat er op de finish. De Go toch. Krijg je er, denk ik. Ja. Ik zou voordenken dat de pier eindigt hier op het tiende plak. Nou ja, dat op zich net raar is, just werd ze wel komen. Sure, de Go zet de draai in. Of de grote pier bedoel ik. Het eerste scot voor de Grietje dus deze. Die is de reden vlagen er nog in houden. Want dan is er nog wat. Nou, jammer voor de streetbrug, die klapt even te waag eruit. Zie je? Hetzelfde als juster. Komt ziet zijn broers maar dan uit. Ja, tol op de. Daar weer de streetbrug. Wil ik net beschieten? Ja, ik denk dat de microfoon die daarbij stond even uit is. Nou ja, maar nou de streamer binnen is komen er nog fjouwer. Maar wij moeten helaas even naar de reclame daar en dan ben we haast en we hebben om bij hem voor de nabeschouwing. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Jouw bedrijf. Af van alle papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en freestechniek uit het noorden.
At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerrijp. www.idema.nl. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op Varrieën, zowel nij als jongbroekt. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, IDEMA Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Scootje Eeltje Baas. Ik wil het Makkemer scootje wint de Grutte A-klasse hier bij Staren. Mooie skipper Klaas Cuperus. En het verslag, het commentaar wie Joert van Sjoerd Hofland en Sibo Siesling. Goedemiddag, wat mooi dat je me nou alweer binnen. Ja, zeker. Ben je een beetje bijkomen uit de container, boy? Ja, we moesten alle een beetje warm komen. Het was een beetje warm, maar dat giet nou wel een beetje. Ja. Prachtige mooie mee die hand in dat varkelhakje. Ja, varkelhakje. Voor elkaar. Mooi. Hartstikke fijn. Je hebt de hele wedstrijd volg je kind. Ja, Sjoerd, wat voor wedstrijd wie dit?
Ja, ik denk bijna in alle opzichten een topwedstrijd. We hebben net wisselingen zien onder leiding, maar wel volle strijd om de leiding. En dat wie toch een beetje waar we juist op uitkwamen, dat we daar wat op hoopten. En dat hebben we gekregen. Ja, want waar zitten die ongeval in Big Leagues? Nou, het wie eigenlijk net eens onval van de sterke Jerken. Ja, die gingen op een gegeven moment wel de vrouwen Jantje voorbij. Maar het wie vooral gewoon op snelheid. Dat ze steeds dichter bij de makkers in de buurt kwamen. Maar die hebben fantastisch verdedigd. En terecht het eerste plak behouden. Ja. En Sibo, wat vond je het mooiste moment uit de wedstrijd? Ja, mooie momenten wie er sowieso. Ja, de eerste try, ja, sterke Jerken die pakt het tweede plakje van de man uit Staveren. Verder wie dat eigenlijk wel beslikken. Maar in het middenveld zit er zo het wisseling. Ik zeg maar wat de Redbad en de Goman Nick, die heb ik dat wie later in de wedstrijd, die ben heel best waar we omkomen. Er zit wel spanning in het van nummers Jester maar het vierde plak ik wel aardig veilig. En vrouwtje hier ik net zijn beste start nevens mij en die is ik vijfde worden volgens mij. En daar zit nou een mooie strijd. Ja. En daar in de middenmoot is een hoop gebeurd. Heel stuivertje wisselerij. Ja, hè? Dat is wel mooi altijd, hè? Ja, absoluut. Dan krijg ik hoe je eruit komen, maar daar weer wel spanning. Maar bakboord en stuurbord en de voorlangs en de achterlangs. En verder, wie uit algemeen een mooie wedstrijd. Want in die spanningen kwam er nog protesten uit voort of ging het al je wel heel soepel? Ja, we hebben hier een bootje met een skipje met rode vlaggen, de Grietjobers, en daar zit de kamer op. En dan zijn we op een gegeven moment, hey, er zit een rode vlag op. Wij hebben net zien wat er aan de hand was en ik weet net dat er met een rode vlag hoe de finish hier is. Nee. Hebben we net zien. Nee. Verder hebben we natuurlijk nog de situatie bij de onderboeihand bij Wietse Heerskop, die daar een beetje een sandwich hier tussen de Grutte Pier en de Strietber. En daar koeder vanuit onze eegpunt gewoon net zo vol ontwand dat zie je. Dat was gewoon heel vervelend. Ja, dat pakte op dat moment heel vervelend uit. En toen draaide de Futto stuurboord om de vrije winterziekje. Ja, en daar kwam Jim de Koopman zo'n bakboord. Dus ja, toen had er van de umpire een straf gekregen. Dat we verschrikkelijk ongelukkig. Maar ja, dat zag je het soms. Ja, maar het was dus een mooie spannende wedstrijd. Er gebeurde van alles, een soort wisselingen van plak. Leuke wedstrijd om te volgen. De Diek ziet hier aardig vol. Dat is wel hartstikke mooi voor zelfs. Ja, zeker. Ik denk dat het in alle opzichten een topdag weer. Ja, dus ik juster het zielen verslaan. Ziet er nog een groot verschil in Majoet? Nou, we hebben van de Moon ook een beetje op uitkwamen. Dat doordat die wien gewoon een stuk constanter wie in krijgt. Vooral van de Moon. Water makkelijker omvalt door alle skippen. Ja. En dat het er wel verzwaren. Zeker om te becommentaliseren, maar ik denk om te zien alle wedstrijden een stukje leuker weer. Ja. En Sibo, hij stik altijd wel in de IFKS zielt. Nou zit hier even bij u dan. Ja. Was net weer waarom achter het helmhout? Ik zou er achter het helmhout willen, maar verder de oren romslompen omheen, dat mis ik net. Het zielen wel en maar en vooral maar de ploegen, om nou zo bij zo'n ding te stappen met het hele circus, we hebben het altijd maar die en dat zoek zou wel doen willen. Maar dan ik maar weer aan, dan moet een oren het onderhoud met doen. Ja, dat is het. Je er al hierbij, no? Nee, maar ik had nou zo prachtig mooi en spanning en allemaal gehoord, dat is gewoon... Kijk nou, een mooie ploeg en goede ploeg, het skip door het, maar ja, iedereen heeft zijn ups en downs, maar ik zou het zo worden willen, maar daar wil gewoon verder mis ik de romslomper omheen mis ik echt net. Nee, dat mag je nog echt meer, maar goed, het ziel zelf is natuurlijk een prachtig speeltje. Ja, want wat voor romslomp wat wij al hier net joggen achter de schermen eigenlijk, komt er bij Shin? Ja, er is altijd wel wat. Of er is wat stikken, of er moet wat maken, of hij moet verven worden, of hij moet van A naar B gevaard worden. Nou ja, nou ben wij wel een beetje in het voordeel. Wij hebben hier en daar een skip geleefd. Het moet wel altijd even. Ja. Of hij moet jongens ergens in, of je hebt daar wat. Nou dienen wij al geen ploegjesielerij meer. Dat maakt het, hebben we heel vroeger wel dingen, maar daar hebben we wel vrij gauw mee ophouden. Want altijd wij ploegjesieler moesten naar weer het windkracht 6. Nou ja, dan zit je maar meestal aan boord en denkt, wat doen we hier eigenlijk? Dus daar hebben we wel mee ophouden. Dat is wel een stukje rustiger, maar ja, je bent altijd wel bezig met zo'n ding. Ja, en maar het is toch het hield ergens wel heel. Ja, het zal toch wat gebeuren moeten. Ja. En het kost, als het goed dan wel, het kost het klaar veel geld. Ja. Hoe doen scootjes dat? Ja, ik heb een hele rieke vriend, die betalen ze wat alles. Wij dat ding met die fjouweren nog steeds. En dat ding wel die maal gehoord. Wij hebben eigenlijk nooit sponsors hand. En we proberen dat zelfs wat te bekostigen. En nou ja, dat lukte wel redelijk. En goed, ja, mooi, dan willen wij zijn altijd met het materiaal net leden. Dan moeten we ook maar weer wat nice kepen. Ja, dan moesten we wat aan de beurs. Ja, was net achterin mooi zien. Nee, het moet net het materiaal leden. Ja. Er moet net al de rommel op, daar vief ik niks aan. Nee, dan weet ik wie ik bevoordeeld, wie een werfbaas erbij, wie ik
Ja, ik ben een goede groep. Ik ben een goede groep. Dus ik heb altijd te lang, dus ik vrek te makkelijk. We moeten er even uit. Nou Piet, dan komen we weer aan. Zo, weet je, dat is vrek te makkelijk. Maar een beetje kennis in hebben, Ja, netwerk in de sportswereld. Ja, het gaat net om hoeveel mensen je kent, het gaat om wie je kent. Hè, zo, dat. Ja. Nou, dan krijg je toch een goede meester. Maar wat Nou, vindt u dan van dat saffele jonge lui eigenlijk het scootjesiel oppakken? En hele scootjes verbouwen. Dat het toch wel echt behoorlijk leuke, nije onwas is. Ja, nou dat is geweldig. Dat is juist nou een hoop... wij winnen maar een paar hier ophouden en op een gegeven moment het verhoor het gauw. Een hele hoop jeugd erbij. Ik denk, nou, wie je dat dan weer? Een kerst aan. Dat verhoor het. Dat zie ik bij dat ploeg van u nooit wel van die jongens. En dan ben ik al bij vreemd, of net vreemd, maar we hebben wat oude jongens op komen. Ja, die jongens dat nou een hier 5, 6, 4 jaar, denk weet ik het. Het moet ik even settelen. Wij hier echt een matenploeg. Wij winnen in principe al hier vrienden en vriendinnen. In die 20 jaar dat wij zitten, 24 jaar ben ik al die bijen erbij komen om het samen te zetten. Nou ja, dat is juist nog Steven die vrij jong bij ons op boord komen. Wij 3 jongens, daar ziet nou nog 1, 12 van. Nou ja, je bent er maar opgegroeid of net, maar je zegt ik wil jongens, leuk even schuitjes zeilen, even een weekje. Maar de rest eromheen. En dat jij nou ik wel thuis, dan zitten we maar elkaar om de tafel en nou ja, dit maar even, dat maar even. Ik denk, ja jongens, succes. Ja. Maar dat jij er al hierbij. Dat wil ik net meer, maar het is hartstikke mooi. Maar het is wel duidelijk om in tatoeage te zien hoe welk soort. Oh ja, kijk dan dat ook krijgen. Ja. Hoe dient het, Sjoerd, de strijdber? Ja, Sjoerd zal uit het even. Ja, misschien is dat verstandig. Ja, want het is net zo objectief, hè? Ja, op zich wie het net heel beroerd, een paar situaties. Ja, de kamer is wat onhandig uit, dus ik ben wel wat achteruit skarreld. Maar ja, op zich niks los. Maar ja, het hier wat beter kennen. Nu staat weer net geweldig. Nee. Daar moesten ze Stuart achter alles deel. En nou, dat liep hem op zich wel op een gegeven moment wat knap te herstellen. Maar ja, de sheet doet gewoon even net meer in. Nee. Krek die start net. Krek net. Nee. Juster? Juster industrie in de start. Ja. En Jood krek ik net. Wel iets beter, maar ja, dat hebben we het vorige week steeds al doorhand. En nou, ik was juist het. Serge Jerke wie vrij voor maak hem hier de mooiste start en dat ding ik blik hem. Serge Jerke kwam ik vrij voor, nou ja, dat dan wel blikken als die vrek de start en het team, het veel te sterk. Ik ben al hier aanskippen. Ja. De kerst net een stukje vallen laten. Nee. Dat is juist direct wel. Ja. Het is nog heel tijd een sterke klasse. Ik al ben er een soort stoppen, vliegen hier. Ben er een soort van de B-klasse inkwam, die ken ik goed mooi dan? Ja, redelijk. Ja, dat is juist wordt de ene keer vooraan en nou ja, Jimte die wie ik ongelukkig. En die ziet ik even maar een bakbord stuurbord zitten waar ik dan krijg hoe die hier al een minder start. Nou ja, dan kom je er net weer bij. Nee. Dat is zo gewoon. Dat is eerst duidelijk toch de snellere skip, een vrouw die ik minder start en die komt er wel bij. Maar ja, dat is ik net de eerste de beste. Die doet ik al wat hier een mooi snel skip. Ja, dat is wel mooi. Ja, zeker. Morgen dan zullen we naar het binnenwetter. Is dat heel Sjoerd? Nou, op zich, maar de omstandigheden zat ze nou wie toen de wedstrijd eindigde, binnen ze net heel oors. De goal van die wien op een gegeven moment wel wat fut. Voor de rest is het eigenlijk net heel oors. Ja, de rond is wat beperkt, je hebt wat te krijgen, maar vaker onweer op lettermutten. En dus het echte rommenwetter is net meer, maar ik kan het ook niet lietswetter noemen. Nee. Het is de Hege maar gaan we heen. Daar is er zelf ook een soort zieltje bij, dat zelfs. Maar mooie baan erin en we kunnen weer een mooie wedstrijd verwachten. Of moet het nog wat ja, het enige wat een voorspellingen wat dit alweer is de wien voor morgen. Maar ja, het kan samen dat er toch een lied koeltje stiert en dan kunnen we samen een prachtdag hebben. Joet wie in elk geval een mooie dag, ook voor Jim, denk ik. Algemeen sprutsen, Sjoerd, toen wist je de hele dag al aan boord. Binnen nog dingen die echt opvallen binnen? Of ja, de kwaliteit van de co-commentatoren, dat moet ik toch benieuwen. Ja, dat is weer fantastisch, hè? Ja, daar ken ik net omheen. Dat is echt ontzettend leuk. En we worden dit hier al in tip-top van elkaar. Nou, hartstikke mooi. Het best van elkaar allemaal. Ja, nou, dat is altijd goed op de jaren. De commentatoren, ik vanzelfs uit alle lagen van de scootjewereld. Alle lagen is dan. Alle lagen is dan. Dat zie ik wel een beetje IFK's, toch? Ja, alle lagen is dan. Ja, het is je van de studentenploegen tot Rieke Boeren of tot grote co-sponsors van grote voetbalclub, maar alles hangt hier op. Ja, en jongste en allemaal met Corinne Feestint. Het goed is wel, ja, absoluut. We gaan gewoon naar het feestteam, maar hier die Staven is er. Ja, die man van Staven zou wel feest hebben, want ja, die hebben weer een topprestatie deel zetten natuurlijk. Nou, treden. Ja. Een nice koetsie en dan voor 2 keer treden, nou dat is gewoon geweldig. Ja, de vrouw Jantje hebben we het dan horen, hè? Ja, die hebben het hele skip ombouwd. Daar hebben we hege verwachtingen. Ik wil een beetje schetst wie de eerste mooie lang Warley ook. Daar verwacht je nog wel wat van deze week? Ja,
Ja, op zich, zaad ze nou zielen, dat kennen we de rest van de week ook wel verwassen. Ze zitten, het zil. Het lijkt toch wat dat, of ze echt voor de top maken, want dat moeten we nog maar uitwassen. Dat is voor hun wat nij om in de A-klasse voor rond te zielen. Dus ja, hoe dat, als de drukkeraars echt opgiet, hoe het hem dan ontwikkelt, dat kunnen we beleven. Maar op nou lijkt het al heel positief. Ja, mooi. Ja, we hebben zelfs nog maar 2 dagen hoorn. We hebben nog een aantal dagen te gaan. We wachten je rustig aan. Doe bist de man weg, Sjoerd. Ja. Sibo, vlees je nog een keer in misschien? Nee, ik heb ontslag gekregen nou, joh. Doe hast ontslag gekregen? Die meiden waren in het hak. Du hast zelf ontslag, jongen. Ja. Nee, hartstikke mooi. Maar Sjoerd kent het heel goed en er staan een hele lijst vol, dus dat komt wel goed. Hartstikke mooi. Dankjewel allebei. En Sjoerd, op morgen, dan wist je er in elk geval weer bij de C-klasse. En Jim thuis, ik bedankt dat Jim Joet weer nooit de livestream zien hebben van de wedstrijd hier bij Starum. Ik wens je nog een hele mooie joen en hopelijk zag je dan ik nog even nooit die compilatie van de wedstrijden Joet, want die komt echt weer op YouTube te staan en dan heb je een hele mooie keervetting van de hele dag. Dit was Starum, op morgen. IFKS TV waard mooi mogelijk maken terug hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en terug Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.